zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zingen waar. In een nieuwe dag. Kam uit de rie, het paard dat ik hier, het bijzonderheid. De tijd in er weer, het hert dat ik hier, het wie verzijn. Come on, you, zelfs in daarvoor, begin op de nacht. Want de liefde gaat doen, het van meisken boet, maar voel vrij. Dus zul je daar beginnen, dat ik net bij u ben. Je hoeft van u zijn, zonder zin. Jou in die hand, jou in die hart, als du het door mijn hart. Dit is mijn hand, dit is mijn hart, ik ga mijn bestaan ontdaan. Lang wie het komt, en zuster, als komt de dag, vriend de lucht, zing waar. Als komt de dag, vindt het lucht, zing waar. In een nieuwe dag. Ja mensen, een nieuwe dag. Mooi om weer te horen. Een nieuwe dag is aangebroken. Het is bijna zover. Hekste Keuringcommissie gaat richting hun positie. Onze inspecteurs bij de KFPS Sabine Zwaga, Jan Hennings en Popke van der Meulen. Nou, wacht eens even op de klok zo dadelijk van 9. Het zou mooi zijn, want dan kunnen we beginnen. Oh, ik hoor de klok al slaan. Hoe is het mogelijk? U ziet het, klokslag 3 voor 9 komen ze binnen mensen. Ga dan even een beetje gezelligheid aangeven. Even een beetje meedijnen. Kijk, ik zie de mensen al heen en weer gaan op de tribune. De loge. Even die handjes de lucht in. Kom eens op. Kom aan. Super. En dan komt hij. En zwaaien. En zwaaien. Jury. Zwaaien. Die horen we niet. Gezellig. Allemaal. Zo. Sabine. Popke. Ja. Moet ik alles zeggen? Moet ik alles zeggen? Ah. Stemming zit er nu al in. En daar gaat hij. Dat zijn jullie mooi in beeld, hè? Top. Rechtstreeks in de uitzending van Omroep Friesland. Even zwaaien, mensen. Ja, jullie daar.
Henk en Gerrit. Live in beeld. En nog een keer met z'n allen. Leeuwarden, kom eens op die handjes. Wil ik zien. En klappen maar. En iets harder. Toppie. Mooiste publiek. Van het hele jaar. Dit is toch bijzonder, dames en heren. Dit is toch uniek. Wat een sfeer nu alweer. En dan moet de keuring nog beginnen. Are we ready, ladies and gentlemen? Zijn we er klaar voor allemaal? Ah, ik ben een beetje doof aan het worden, zeggen jullie. Ja, maar ik ben dit jaar nog dover. Ik hoor jullie helemaal niet. Zijn we er klaar voor allemaal? Haha, super. Let's go. We gaan beginnen. Het is klokslag 2 voor 9. Ja, onze jongste hengsthouder, en u hebt dat op Omroep Friesland kunnen zien in de podcast, die gaat zo dadelijk eerst zijn hengst presenteren. Jongste hengsthouder binnen het KFBS presenteert Wardy 509 in Guidon. Rubriek aangeboden door FAB Riool en Wegenbeheer. Wardy 509 Sport Triple A, 10 jaar. Gefokt bij JT Bauma Nijland. Eigenaren JT Bauma, J. van der Weijden en T. Bauma. Het 481, dan een step referentenprestatiemerrie van Goffer 369. En een modelsportmerrie van Feitse 293. Hengst komt uit stam 8 en werd in het najaar van 2018 goedgekeurd. Z1 dressuur, ZZ Benne, limietklasse tuigen. Eind vorig jaar is Wardy overgegaan naar een nieuw hengstenstation. En daarmee doet de verandering hem wellicht goed, want een hengst met zo'n mooie afstamming en opvallend presterend verdient kansen. In Wardy komen 2 van de meest prominente tuigpaardmerrielijnen samen. Zijn vader Hette komt uit de lijn van Fabiola en Jurkje, waar grootverdiener Ulke 338 uit voortkwam. De moederlijn van Wardy, de bekende stam 8, staat ook bekend als leverancier van uitstekende tuigpaarden. Denk aan Ietjen, de Ulke 338, zus van Wardy. In het centraal onderzoek liet deze hengst zien hoe die gefokt werd. In het tuig behaalde hij maar liefst 87,5 punt. Wardy 509 heeft zelf ook het sportpredicaat verdiend. Beschikbaar bij het dekstation Stal de Wijdhoeve. Onze jongste hengsthouder binnen het KFBS in Tjerkwet. Wardy 509 Sport Triple A. Ja, nu al applaus, dat klinkt al mooi. Dames en heren, kijk en geniet. Hier is Wardy 509.
Prestatie van Wieboud 511, sportelite triple A, ook 10 jaar. Gefokt door mevrouw Hartema uit Wons in eigendom van de familie Age-Okkema in Siegerswoude. Vader is Torben 466, de moeder een sterpreferente Mary van Doeke 287, dan sterpreferente Mary van Jimme 275. Komt uit stam 34, goedgekeurd eind 2019. In de sport Z2 dressuur, ZZ Mennen, limietklasse tuigen. We genieten nog van Wieboud 511, dames en heren, heeft een nieuwe eigenaar gekregen met de Mexicaanse hengsthouderij Finca Sandro. De enige zoon van de in de Verenigde Staten gestationeerde Torben 466, die het afgelopen jaar zijn 3-jarige voor de keuring had. Met 1 kroonmerrie, 10 sterhengsten en 2 dubbel A-paarden heeft hij een keurige prestatie neergezet. Wieboud 511 is met 16,82% laag verwant. Hij zorgt dan ook voor bloedspreiding. Bovendien viel in het verrichtingonderzoek op een prima score van 81,5 punt onder het zadel, waarbij vooral de 8 voor de draf positief opviel. Wieboud heeft het sportelite-predicaat binnen dankzij talent voor dressuur, mennen als tuigen. Een echte allrounder dus. Wieboud 511 beschikbaar voor de fokkerij, Hengstenstation, Stal de Mersken, Siegerswoude en Finca Sandro, Mexico. De parels van het KFBS eens per jaar kunnen ze zien hier op de KFBS Hengstenkeuring. Dames en heren, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, meine Damen und Herren, Wieboud 511. Rubriek aangeboden door FAB Riool en Wegenbeheer, de specialist op het gebied van riolering, wegenonderhoud en terreinbeheer. We zijn een dynamisch en ervaren bedrijf en zijn al meer dan 20 jaar actief in deze branche. FAB. Prestatie van de Wolter 513 dubbel A, 10 jaar. Fokkers Ed Constant en de familie Visser. Nederland Stoetrij Friese Visser, vrouw Schwan. Zoon van Fabe 348, de sterpreferente Mary van Karst 362. Dan sterpreferente Mary van Naam 264. Betreft hier stam 47.
najaar van 2019 ingeschreven M2 dressuur, tuigen limietklasse. Deze hengst Walter 513 voert zowel via zijn vader Fabe 348 en zijn laagverwante moederlijn onverwant bloed. Daarmee komt hij op een verwantschap van 16%. Daarmee trekt de hengst de aandacht van fokkers die op zoek zijn naar hengsten met een lager verwantschap. Walter komt uit dezelfde kast 362-moeder als de eveneens onverwante Omer 493. Omer vertrok in het najaar van 2022 naar de Verenigde Staten van Amerika. Deze Walter viel in het verrichtingonderzoek op door zijn goede bewerkbaarheid. Aangespannen kwam hij het meest tot zijn recht, waarbij vooral zijn mooie vormingtechniek opviel. Bij het kampioenschap voor de concourswagen en in de lange lijnen haalde Walter 513 2 jaar geleden nog het brons. Beschikbaar bij stoeterij Friese Wisserdrachten, Walter 513. Walter 513. Uiteraard alle informatie over de hengsten in de catalogus. U kijkt naar de hengsten ingedeeld in rubriek 4. Prachtige collectie hengsten in deze eerste rubriek. Volgende is in aantocht. We gaan naar Arend 515, want ik zie Tom al staan. Arend 515 komt binnen. Kijk naar het behang, dames en heren. Kijk hoe die hengsten ervoor staan. Sport Triple A. Het was de kampioen jong hengsten 2023. De algeheel reservekampioen van 2023. 9 jaar nu. Fokkers D.A. Dijkstra, M. Dijkstra in Berlicum, samen met de familie Volmer, eigenaren. Arend is een zoon van Jouwe 485, dan sterpreferente Merrie van Hartse 425 en een stermerrie van Dortsen 420. Komt uit stam 161. Goedgekeurd in het najaar van 2019. ZZ ligt in de dressuur. Binnenkort alweer een stap verder. Het is dus de algeheel reservekampioen van 2 jaar geleden. Met Marijke Boele was Arend een van de smaakmakers bij de Kuur op Muziek afgelopen donderdag. Nieuw was het natuurlijk niet, want Arend 515 is een zeer getalenteerd dressuurpaard en al ZZ ligt geclasseerd waarbij hij rond de 70% scoort en al vele kampioenschappen wist te winnen. Arend hoort tot het eerste duo zonen van de vader Jouwe 485 die goedgekeurd zijn.
ziet het, een fraai typische hengst die in de verrichtingen een opvallende progressie toonde. Bleek een hengst met een superfijn karakter, echte allrounder. Alle 3 disciplines scoren van boven de 80 punten. Leverde inmiddels al 2 kroonmerries, 9 sterhengsten en 3 paarden met het triple A predicaat. Vorig jaar konden de eerste zonen van Arend zich al melden voor de hengstenselectie. En ook dit jaar werd de hengstencommissie aangenaam verrast door zijn zonen. Het lijkt al een kwestie van tijd en dan komt er een opvolging. Beschikbaar bij de Nieuwe van Lunteren, Arend 515. Mensen, het is amper 9:15 geweest en nu al is het genieten. En want geeft u mooi de reacties weer tijdens de presentatie van de hengsten. Nog een keer kijken naar Arend 515. Laatste uit deze groep, Boetse 516, de manen bijna aan de grond. Kijk eens hoe mooi, Sport Triple A, 9 jaar. Fokproduct van AP van de Ven uit Vinkel. Bezit van de familie Volmar, TC Visser in Lunteren. Is dus die tweede zoon van Jouwe 485 en een stermerrie van Uldrik 457. Dan een sterpreferendemerrie van Sietse 385, komt uit stam 54. Ook goedgekeurd in het najaar van 2019. Z2 Dressuur. Boetboord met stalgenoot Arend tot het eerste duo, dus goedgekeurde zonen van jou. Ik zei het daar zo even al. We zien dit een opvallend fraai, typische hengst met een sierlijke beleiding. Was de verrichtingstopper van het Centraal Onderzoek in 2019. Kreeg onder meer een 9 voor de stap. Alle 3 disciplines triple A-scorer behaald. En naast de as kan Boet ook de beentechniek in drafgalop, de souplesse en de bewerkbaarheid verbeteren. Heeft inmiddels 11 stermerries voortgebracht, 7 sterhengsten, 9 dubbel A-paarden en 1 met triple A. De dressuring presenteert Boet zich met Sabine van de Loenhorst opvallend. Wist ook het sportpredicaat al binnen te halen. Afgelopen donderdag deden ze mee in de primeur, de rubriek voor KFPS stamboekhengst in een kuur op muziek. En ze kregen de handen op elkaar. Boet 516 levert net als vorig jaar ook dit jaar weer zonen voor de tweede bezichtiging. De nieuwe generatie staat in de startblokken, dus wie weet een opvolger dit jaar. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren, Boet 516.
rubriek aangeboden door FAB, Riool en Wegenbeheer. Wat een prestatie. Hier is hij nog een keer. Boetse 5-1-6. En dat waren ze, dames en heren, de Hengstaart, de eerste rubriek. Wat stonden er weer geweldig voor. Ze gaan binnenkomen en ik ga ze zo dadelijk op kwaliteitsvolgorde opstellen. Jury gaat dat uiteraard bepalen en dat noemen ze zo mooi op tal zetten hier. Daar komen ze. Hey mensen, goedemorgen. Jullie waren er allemaal, zie ik. Mooi. Prachtige rubriek, stap even rond. Jury kijkt nog even. Zo dadelijk de plaatsing. En er kan nog altijd wat mee geschoven worden. Nou, mensen, als een beetje op tal zetten. Wardy mag even mijn kant op komen. Jelle. Wardy even deze kant op. Wardy even voor 5:13. Arend, even 2 plaatsen op. Dus 2 plaatsen naar voren. Nou, kom al aardig in de richting. Altijd een beetje gehussel, mensen. Ik probeer natuurlijk ook verkeerd spoor te zetten. Met de volgorde van de paarden. Maar dat lukt wel weer. Nou, loopt al aardig zo. Altijd spannend, hè?
hoe is die plaatsing? Want meestal mogen de eerste en de tweede plaatsen mogen door naar de kampioenskeuring. Even kijken, die loopt gewoon op. Ja, Harm ziet er al aardig goed uit, hè? Harm die kijkt mee of het allemaal wel goed is. Misschien dat die laatste hengst even stil wil gaan staan daar. Zet daar maar even neer, Edwin. Dan kunnen mensen op de lounge, die hebben hem nog niet zo goed gezien, die kunnen even stappen. Zet hem even stil daar. Nee, we kunnen hier binnen slecht horen, jongens. Binnen kunnen we het nauwelijks horen. Maar dat wordt nu al beter. Ach, met zo'n opstellen van die hengsten is het wel even mooi om er één uit te halen, even naar te kijken alvast. Kan ik wel een beetje voorbereiden op straks, weet je wel. Duurt nog wel even, Edwin, voordat ze er zijn. Mensen, als je hierbij staat, dan is zo'n hengst dan prachtig mooi. De oortjes naar voren. Hier zijn we toch. Dit brengt verbinding, het Friese paard. En verbinding hebben we hier wel een beetje nodig. En dat is mooi dat we dat nu al hebben. Genieten van de Friese hengst in de eerste rubriek. Aangelopt er even achteraan. Edwin in stap, want we gaan stappen. Want dit is de volgorde, dames en heren. U snapt het. En de laatste twee, die gaan we nog even wisselen. De laatste twee, die moeten nog even gewisseld worden. Daar nog even een plaats op, Jelle, 509. Nog even een plaatsje op en dan voorbond, had ik al gezegd. En dan gaan we zo dadelijk opstellen, dames en heren. Dan gaat Sabine de eerste uitslag toelichten. Deze prachtige rubriek aangeboden door FAB Riool en Wegenbeheer. Op kop geplaatst, Poet 516. Dan Wieboud, dan Arend, dan Waardi, dan Walter. Sabine, ga je gang. Een hele goede morgen, mede namens mijn collega's Popke van der Meulen en Jan Hellings. Het Friese paard heeft een geweldig en uniek karakter. Ze is vriendelijk, mensgericht, betrouwbaar. Ze is trots en wil graag dienen. Ze is er voor je als je het moeilijk hebt. En ze verbindt daardoor mensen over de hele wereld. Laten we een voorbeeld nemen aan het Friese paard. Haar toekomst ligt in onze handen. Hoe we met elkaar dat prachtige cultureel erfgoed bewaren. Bij alles wat we doen hoort het Friese paard op één te staan. Vandaag gaan we weer volop genieten van onze prachtige Friese stamboekhengsten. Voor velen in Nederland en daarbuiten het hoogtepunt van het jaar. En ik herhaal nog maar even een keer. Wat de uitslag vandaag ook mogen zijn, elke hengst heeft zijn eigen unieke waarde voor de fokkerij. Want niet de plaatsing vandaag, maar de eigenschappen van uw merrie en uw eigen fokdoel bepalen welke hengst het beste bij uw merrie past. Vandaag werken we weer naar verschillende kampioenschappen toe, met als climax het algemeen kampioenschap. En het gaat daarbij om dit moment, hoe de hengsten zich vandaag presenteren. En daarbij vergelijken we de hengsten steeds in hoeverre ze aan ons fokdoel voldoen, waarin het ideale Friese paard wordt beschreven, qua rasuitstraling, bouw, beenwerk, stap en draf. We wensen iedereen veel succes en plezier en mogen de beste winnen. Op kop geplaatst in deze rubriek, Poet 516, een droom van een paard als we het hebben over het fokdoel, het ideaal wat betreft rasuitstraling. Dan staat hier het voorbeeld, een hengst met een heel sprekend hoofd, met veel behang, hele fraaie halsvorm, sierlijke beleiding. Een hengst die in uitstekende conditie wordt gepresenteerd, die goed stapt met veel lichaamsgebruik. Deze hengst is op kop en geplaatst en wordt uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dan een hele mooie tweede positie voor Wieboud 511. Wieboud wordt elk jaar beter. Wieboud heeft veel statuur,
Wieboud die draaft eigenlijk het beste van deze groep met een heel sterk achterbeengebruik. Een heel mooi voorbeengebruik, mooi in balans. Dus ook Wieboud zien we graag terug in de kampioenskeuring. Dan op de derde plek Arend, 515. Een hengst die nog veel jeugd uitstraalt, ook veel rasuitstraling heeft, mooie halsvorm. De stap is voldoende ruim en takmatig. In de draf heeft hij weinig tempo nodig, blijft hij mooi in balans. Arend, 515. En een compliment voor de voorbrengers van Wardy, want we hebben Wardy nog nooit zo rustig gezien. Heel fijn, netjes opgesteld, goed stappen. Hij zit heel sterk gebouwd, hij is goed bewaard, uitstekende conditie. Wardy 509. En dan Wolter 513. Wolter die heel evenredig gebouwd is, die heel veel rasuitstraling heeft, een hele sterke lendenpartij heeft, goede kruisligging, die in de beweging misschien nog iets meer balans mag hebben, maar heel mooi. Wolter 513. Bedankt Sabine. Dames en heren, Gert Baert had de prijsuitreiking namens FAB Riool en WGB. We gaan de eerronde lopen. En naar de kampioenskeuring gaan Boet 516 en Wieboud 511. Meneer Van der Meulen, de eerronde. Dames en heren, op kop geplaatst. Een hengst met veel fans op de tribune. Boet 516. Daar komt hij. En daar is Wieboud 511. Arend 515. Wardy 509. En Wolter 513. Prachtig van de KFPS keuring 2025. We gaan de hengsten ingedeeld in rubriek 3. Dames en heren, hengsten ingedeeld in rubriek 3, aangeboden door V2 Facility. Tjebbe 500 maakt zijn opwachting. Sport Triple A, 11 jaar nu. Gefokt en in bezit van stalhouderij de Zadelhof in Breukelen. Tjebbe is een zoon van Bartele 472. Komt bij een stermerrie van Dries 421. Daarachter een kroonpreferente dubbel A-merrie van Tjerk 328. Vindt zijn oorsprong in stam 2. Was alweer in het najaar van 2017 dat de hengst werd goedgekeurd. Z1 dressuur. Hij werd goedgekeurd als eerste zoon van Bartele 472 uit een sterk fokkende tak van stam 2. In de verrichtingen viel de hengst op vanwege zijn prima bewegingstechniek. Hij leverde mooie cijfers op voor alle 3 de disciplines. Tjebbe 500 leverde inmiddels 7 kroonmerries en 5 paarden met een triple A-predicaat. Nakomelingonderzoek leverde voor Tjebbe in 2023 zijn definitieve goedkeuring op.
En de goedkeuring van zijn zoon Kees 531, die met hele fraaie cijfers uit het Centraal Onderzoek kwam. Tjebbe 500, beschikbaar via het team van de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Ja, steeds meer en meer mensen zijn er al bijgekomen. Dames en heren, presentatie van Hengst Tjebbe. Tjebbe 500. Komt die nog hier? Binnenkomst, dames en heren, van Tide 501. Sport Triple A, 11 jaar, gefokt door Johan Onderdijk uit Zwolle. Bezit van stoeterij Bommestein Jouwe. Tide is een zoon van Alwin 469 uit een sterpreferente merrie van Hengst Lodewijk 431. Dan een sterpreferente merrie van Teunus 332, komt uit stam 8. Goedgekeurd eind 2017, ZZ ligt in de dressuur. Had in 2023 een heel mooi jaar met goedkeuring van Niek 538 en Martinez 539. Twee hengsten die veel indruk hebben gemaakt. En ook druk zijn geweest om aan de vraag van de fokkers te voldoen. En met Rolien van de Mietwijn leverde hij een kampioen op de centrale keuring en een merrie die genomineerd is voor de titel Paard van het Jaar. Tide was de eerst goedgekeurde zoon van de exterieurvererver en inmiddels naar Amerika geëmigreerde Alwin 469. Zelf is Tide door zijn fraaie exterieur een opvallende verschijning. U ziet dat ook in de verrichtingen positief zich laten zien. Heel goed gebruik van het achterbeen. En een sterpercentage van 70% is Tide een topvererver in ras. Heeft inmiddels 14 kroonmerries, 58 sterzonen, 9 triple-A paarden. Dus met glans geslaagd voor zijn nakomelingen. Onderzoek, 9 kroonmerries, 6 nakomelingen. Haal ook het triple-A predicaat. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren. Tide 501.
Tide 501. In Amerika, dames en heren, werd zeer recent zijn eerste zoon goedgekeurd. Sepke 549. Hier is hij nog een keer. Tide 501. Ja, zo'n Sepke 549, dus goedgekeurd in de Verenigde Staten van Amerika. En had inderdaad 14 kommerries, 58 sterzonen en 9 triple A paarden. Tide 501. Entree, dames en heren, van Tiemen 503, Sport Elite Triple A, was de reserve kampioen oude hengsten in het jaar 2023, 11 jaar. Het van Dijk Haar Oosterzee is de fokker, eigenaar en gebroeders van Manen, Hendrik Eppinga. Tiemen is een zoon van de hengst Tjalle 454 uit een kroon Sport A-merrie van Harmen 424. Dan sterpreferente prestatiemerrie van de hengst Sape 381, komt uit stam 70. In het najaar van 2017 ingeschreven, lichte toer in de dressuur. Product van familie Lijnenteelt. Zowel vader Tjalle als moeder Isoka komen uit dezelfde Vildzicht merrielijn. Die samenkomen bij de preferente Elisabeth, moeder van de preferente Feitse 293. Een hele mooie typische hengst, dames en heren, fraai gebouwd. Niet op het centraal onderzoek in alle 3 de disciplines. Weer prima verrichtingen zien. 86 punten voor de tuigproef. Daarmee treedt hij nadrukkelijk in de voetsporen van vader Tjalle 454. 2020 was Tiemen de hengst met de meeste eerste premieveulens. Tiemen bracht al 7 kommerries, 6 nakomelingen met triple A-score. Beschikbaar bij de broeders van Maan in Ede en de Exxon Gaasterland Oude Middum. Tiemen 503. Tiemen 503. Daar komt hij. Presentatie van hengsten Auwert 514, Sport Triple A, 8 jaar. Gefokt bij A. Kranendonk Lochem, bezit van Strijd Bommestein Jouwe. Auwert is een zoon van Johannes 484 uit het model AA-merrie van Andries 415.
Dan een sterpreferente prestatie Triple A-merrie van Volker 353, komt uit stam 25. Ingeschreven in het najaar van 2019, Z2 dressuur. En Howard 514 is 2025 goed begonnen. Hij is goedgekeurd op nakomelingen namelijk. En van Howard zijn de 7 nakomelingen doorverwezen naar de voorrijdagen. Ook alweer een geweldig succes. 7 zonen richting de voorrijdagen en daarmee was hij recordaanvoerder. Eerste goedgekeurde zoon destijds van Johannes 484 in combinatie met een uiterst exterieur sterke moederlijn. Ziet het, een fraaie, moderne rastypische hengst. De verrichtingen vielen de draf en de galop op. Sterk gebruik van het achterbeen. Ook weer scores boven de 80 punten in alle disciplines. Vooral in het tuig wist hij te imponeren, 86 punten. Kijken we naar de eerste jaargang Vernons destijds. Die leverde maar liefst 16 eerste premies op. Zeven zonen dus naar de voorrijdagen. Inmiddels een zoon goedgekeurd, namelijk Rutger 546. Hier is Howard 514. Rubriek aangeboden door V2 Facility. Prestatie, dames en heren, van de hengst Howard 514. V2 Facility, een jong dynamisch bedrijf, specialist in facilitaire dienstverlening, sportmanagement. We verzorgen zowel het facilitair als het sport-eventmanagement van A tot Z. Oftewel van AutoCAD-tekening tot VIP-box en van weiland tot evenemententerrein. De komst van Wander 512. Triple A, 10 jaar, gefokt bij M. de Jong in Tjallebert. Bezit van Stoeterij Visser en Veuring. Lodewijk 431 is de vader. De moeder een stermerrie van Beert 411. En dan een stermerrie van Oepke 266. Hengst komt voort uit stam 38. Ingeschreven in het najaar van 2019. L2 dressuur, limietklasse tuigen. Afgelopen december, dames en heren, goedgekeurd op nakomelingen. 1 kroonmerrie, 12 hengsten, 6 paarden met een triple A-score. En daarmee was zijn navok zeer opvallend. En wel verschillende kampioenen als verder had van Wander 512. Hij is de enige zoon van Lodewijk 431 die goedgekeurd is. Ondanks dat hij uit een Beert 411 moeder komt, kan zijn afstamming als relatief onverwant worden omschreven. Ten meer omdat zijn grootmoeder een sterpreferente dochter is van Daan 264.
Komt uit de bekende Merrylijn, de wijkje Merrylijn. Ook de prevente Cherrick 328 en Jurre 284 uit voortkomen. Fraaie rastypisch hengst in de richtingen, prima manier van draven, alle drie de disciplinesferen. Viel op zijn voorbeeldige instelling. Wander 512 beschikbaar voor de fokkerij via het team van Stoeterij Friese Visser in Drachten. KFPS hengstenkeuring, presentatie van hengst Wander. Wander 512. Ja, dat waren de hengsten ingedeeld in de groep 3, rubriek 3. Komen we weer binnen, u kent de procedure. Zodanig de voorlopige kwaliteitsvolgorde. Altijd weer spannend. Want het waren zo mooi, ook de hengsten uit deze derde rubriek. Aangeboden door V2 Facility.
503 mag even 2 plaatsen naar voren. 503, 2 plaatsen naar voren. ...514 achter 503. Dames en heren, hengsten zijn op tal gezet en dit is de uitslag op kop geplaatst. Timen 503. Dan Auwert 514, Tjebbe 500, Tiede 501 en Waander 512. Team van de V2 Facility biedt deze rubriek aan. Kira van Wel stond hier, ja, daar is Kira al, gaat de prijs uitwerken. En natuurlijk ook ons team van de Jong KFPS druk in de weer. We zagen al Merle Slagers, we zien als het goed is nu Sophie Leemans. De toelichting van Sabine. Ja, dankjewel Bert. De tweede groep alweer vandaag. Wederom een hele mooie groep. Op kop geplaatst in deze rubriek Timen 503. Een hele jeugdige hengst met een fraaie voorhand die vandaag weer opviel met zijn handelsmerk. De lichtvoetige draf met een heel sterk achterbeengebruik. En daarom ook deze koppositie vandaag. Een hele mooie tweede plaats voor Auwert 514. Auwert, als die voor je staat, een hele moderne opdruk. Heel veel rasuitstraling. Hele mooie beleiding, mooi silhouet. Hengst die ook in draf een heel mooi voorbeengebruik liet zien. Tweede plek voor Auwert 514. Een derde positie voor Tjebbe 500. Tjebbe die heeft een heel veel expressie in zijn hoofd. Veel behang. Die sierlijk en luxe. Die stapt vlot, ijverig. In draf ook een heel mooi voorbeengebruik. Tjebbe 500. Tiede is een hengst met heel veel statuur, veel rasuitstraling. Hele mooie royale schouderpartij. Die mocht in beweging zijn meerdere erkennen in de hengsten die erboven staan. Maar hele fraaie presentatie van Tiede 501. En tot slot Waander 512. Ook een hengst met heel veel uitstraling, heel veel expressie in het hoofd. Hele royale voorhand. De stap was vandaag wat beperkend, maar een hele nette presentatie van Waander 512. Ja, Kira van Wel namens V2 en Sophie Leemans namens Jong KFPS hangen de lint aan. Feliciteren. Mooie rubriek. En de eerste twee hengsten gaan we terugzien in de kampioenskeuring. Maken we altijd een feestje van Leeuwarden bij de eerronde. Het top van het KFPS, aangevoerd in dit geval door Timen 503. En dan klappen we even mee. Auwert 514. Tjebbe 500. Tiede 501. En Waander 512.
Ja, een mooi moment op deze zaterdag is altijd het uitreiken van de Silver Ball. Voorzitter van de vereniging Het Fries Dagpaard, Mechtelt van der Kooi in ons midden. En ik ga het woord geven aan Mechtelt. Dames en heren, we gaan naar de uitreiking van de Silver Ball. Het woord aan Mechtelt van der Kooi, voorzitter van de vereniging Het Fries Dagpaard. Dankjewel, Bet. Daar is hij dan, de prachtige, glimmende Silver Ball. Beschikbaar gesteld door de familie Witteveen uit Canada. En hij wordt gewonnen door de beste nationale stamboekhengst voor de Friese Sjees. Die gaat hem winnen. En er staat al een hele rij op, allemaal plaatjes. Vorig jaar stonden we hier voor Jurre 495. Het jaar daarvoor voor Nane 492. Rommet 498, won hem ook al. En IJzer 489 won hem 4 keer. Torbe 466 en Tjada 483 staan er ook al op. En dit jaar is die gewonnen door Gosse 526. En dan is Gosse 526 in aantocht, dames en heren. We willen ook graag de fokkers-eigenaren daarbij betrekken. En natuurlijk Radboud en Natasja. Winnaar van de Silver Ball, Gosse 526. En wat laat hij zich weer zien. En wat is dat applaus dan mager. Dames en heren, Gosse 526. Zo, wat een binnenkomst. Gosse had een fantastisch tuigseizoen. En dat tuigseizoen dat begon al vorig jaar, toen stonden we hier. En toen werd hij kampioen van de Horses to Fly KFPS tuigcompetitie. Hij werd dus nationaal kampioen Friese dekhengsten voor de Sjees. En hij werd ook nog eens reservekampioen nieuwelingen, ook voor de Sjees. Mooi. Zoon van Nane 492, uit de merrie van Beert 411, gefokt bij A. Leijendekker in Witmarsum, J. Kleinstra, Groningen, eigenaar. En fokkers, kom er even bij, dus ook jullie moment natuurlijk. En dan gaan we de Silver Ball uitreiken, Mechtelt. Ja. Natasja en Radboud, gefeliciteerd. Silver Ball, aangeboden door de familie Witteveen uit Canada. Uitgereikt aan de nationaal kampioen Friese stamboekhengsten voor de Sjees. Zij heeft gefokt bij A. Leijendekker Witmarsum, Kleinstra Groningen, eigenaar. En Mechtelt zei het al, gefeliciteerd Radboud en Natasja. Dat was ook een geweldige happening, dames en heren, toen we een paar maanden geleden hier waren. Tijdens Indo-Friesland werd dat kampioenschap ook weer verreden. Silver Ball uitgereikt hier. Mechtelt gaat mee de ereronde rijden. En een mooi plaatje voor de fotografen. Misschien nog even opstellen wat de pers mooie plaatjes kan maken. Altijd weer een van die highlights op de zaterdagmorgen, het uitreiken van die prestigieuze Silver Ball. Nou, fotograaf even de kans geven. Dit is een dag die je als fokker-eigenaar natuurlijk niet snel vergeet. Prachtige huldiging. En dan gaan we zo dadelijk de ereronde inzetten. Ja.
dan komt de rest nog aan. Zij het gefokt bij Leijendekker Witmarsen voor die Kleinstra Groningen eigenaren. Zo die eigenaren en fokkers nog eens even een extra applaus geven, dames en heren. Dit is hun moment. Dit zijn de plaatjes die je te doen. Hier droom je van en sommige dromen komen ooit een keer uit. Ja, en dan gaan ze terzijde, gaan we een eerronde maken met de winnaar van de Silver Bowl. KNP Zengst, Gossen 526. Dit is zo'n momentje, dames en heren. Een speciaal moment. Nog even weer een beroep op jullie. Gaan we toch allemaal even staan. Kom op, komt-ie! Ja, dat is Moorman, Gossen, 5, 2, 6, met z'n allen. Super. En nog één keer, met z'n allen. Hij blijft zweven, hij blijft stralen. Wat een stoere hengst. Mechtelt wordt weer netjes teruggereden. Ja, er is nog een hele klim op zonder chase, maar dat is ze gewend. Nou, Radboud. Mensen zijn weer gaan zitten. Nog één keer het moment, dames en heren. Van de winner of the Silver Bowl. Ladies and gentlemen, de champion. De champion Gossen 526. Ja, dat was mooi, man. Ja, jury komt er alweer aan, we gaan een positie innemen, want we gaan naar een hele mooie rubriek. En die hebben we in wat gedeeltes vandaag weten op te splitsen. Ook het eerste gedeelte van rubriek 2 wordt aangeboden door V2 Facility. Bas Verhoeven, Lone Vonk en een geweldige team. We hebben ook hier weer keihard gewerkt. Ze zijn al vele dagen bezig hier. Alles op en top in orde te brengen. V2 Facility. Twee hengsten in het eerste gedeelte van rubriek 2. Dat gaat dan over de touch. Ja, dat ook. Ja, dat kopwering, dat schakelen vermogen, dat schakelen het vuurstoel. Donderdag. Ik kwam die eerste keer los, had die warm met de los. En dan kwam die net. Hallo. Prachtige binnenkomst en kijk ook hier naar het behang. Betreft de hengsten Martsen 521 Sport Elite AA 13 jaar. Gefokt bij Starking BV in Spannem. In bezit van de familie Aange Okkema Siggerswoude. Zoon van Dries 421.
Aan de stermerrie van Abe 346 en dan een stermerrie van Nieke 309. Komt uit stam 94. Ingeschreven via een verkort onderzoek in het najaar van 2021. Lichte Tour Dressuur, ZZ Menne, limietklasse tuigen. Martse, een van de 6 hengsten die in 2021 zijn dekbrevet in ontvangst mocht nemen, heeft zijn status als KFBS stamhoeghengst verdiend, dankzij het verkort onderzoek dus. Als succesvolle sporthengst kon hij deze route bewandelen. Martsen 521 had met Harmina Halverda lichte Tour Dressuur gehaald. ZZ Menne tuig dus in de limietklasse. En voordat hij stamhoeghengst werd, haalde hij al 80 punten in zijn IBOP met een vlijtige stap, afdruk en tact in de draf en een krachtige, makkelijk schakelende galop. Komt uit de relatief kleine stam 94. Met achtereenvolgens de hengsten Dries 421, Abe 346 en Nieke 309 en Teke 273. Heeft hij een benedengemiddelde verwantschap van 17,1%. Dat in combinatie met zijn fraaie rastype, uitstekende karakter, beschikt Martsen over het complete pakket aangewenste eigenschappen. Beschikbaar bij stal de Mersken Siegerswoude, Martsen 521. Prachtige rubriek nummer 2, dames en heren. Opgedeeld in een paar gedeeltes. Presentatie van Martsen 521. Deze beide hengsten zijn via verkort onderzoek goedgekeurd. Hengsten die opmerkelijk presteren of hebben gepresteerd in de sport en zo een deklicentie hebben verdiend. Beide hengsten zijn nog niet goedgekeurd op nakomelingen. Vandaar dus een aparte rubriek. En we gaan naar die tweede hengst. Jeroen 535. Ja mensen, even een stukje muziek, want de voorbrengers van Jeroen die dachten dat hij wat later moest optreden. Maar we hebben deze rubriek dus verdeeld. Even een stukje muziek. Zijn achter de schermen bezig. Martsen hebben al gezien. Wacht even op Jeroen. Muziek van het team van Koopmans Geluid. Het
duurde te lang, maar we zitten hier alsnog. Ja, als ik terugkom in de tijd. Ah, en even die handjes, mensen. Agen, die doet het even voor. Even swingen. Mooi. Kom op, Agen, met live in beeld. Ja, op dat dikke bakje. Zombie. Dancing with the Stars. Ladies and gentlemen, we present you all the way from Siegerswoude, Mr. Age Okkema. Kom op, Age. Stel ons niet teleur, jongen. Mensen, en die handen. Die handen. Kom op. The one and only. The one and only. Age. Super. En daar is Jeroen 535. Sportelite 14 jaar, gefokt door mevrouw Ake Pol Grijpskerk. Mark Peterspaan, Ike Baron Liebert, eigenaren. Jeroen is een zoon van Anders 451 uit een stermerrie van Volke 353. Dan sterpreferent van Lammert 260. Internationale Grand Prix. Ron werd via het verkort onderzoek goedgekeurd op basis van de uitzonderlijke sportresultaten. Won in 2022 Europees Zware Tour kampioenschap. Werd vierde in de wereldbeker kwalificatie in Brno. Vijfde in de Grand Prix Special in Samorin. En in 2023 won hij meerdere malen de Grand Prix Nationaal. En werd eind december nog derde op de Grand Prix van het Internationaal Indoor Concours Piek Groningen. Jeroen heeft met vader Anders het eerste Friese paard in de geschiedenis die zich kwalificeerde voor de wereldkampioenschappen van Kaan. Grootvader Adel was de eerste Friese stamhoekhengst ooit die het niveau Grand Prix haalde en zelfs internationaal de Grand Prix won. En daarmee is Jeroen de derde generatie Grand Prix hengst en een waarachtige sporthengst met een verwantschap van 16,94. Beschikbaar bij stal Baron Spaan in Liebert. Sportelite Jeroen 535.
Dames en heren, aan de lange lijnen komt hij nog een keer voorbij. Jeroen 5-3-5. En we klappen even mee. En bij de hengsten keren terug. Ja, we hebben er even een aparte rubriek van gemaakt, dames en heren. Beide hengsten zijn nog niet goedgekeurd op basis van nakomelingen. Vandaar deze aparte rubriek, ook aangeboden door V2 Facility. Lisa van Gils zal zo dadelijk namens Jong KFPS de prijzen uitreiken. Beide hengsten in de baan. En meneer de ringmeester, we gaan ze opstellen. Martsen 5-2-1 en dan Jeroen 5-3-5. Sabine heeft het woord, zal de hengsten toelichten. Ja, de derde groep van vandaag. Het is een ingelaste rubriek 9. Deze hengsten stonden ingedeeld in rubriek 2, maar ze zijn nog niet op afstammelingen goedgekeurd. Vandaar dat deze twee sporthengsten samen gekeurd worden in deze rubriek. En ze behoren nog bij de jongere hengsten. Hoewel hun leeftijd misschien iets anders doet vermoeden. Op kop geplaatst in deze rubriek Martsen 521. Een hengst met veel rasuitstraling, veel front, goed bewaarde hengst, nog veel jeugd. Die actief stapt en een heel mooi voorbeengebruik in draf laat zien. Een kopplaats voor Martsen 521. En dan niets minder Jeroen 535. Jeroen die onder zijn meester Peter Spaan schittert in de dressuring. Een paard waar we allemaal kippenvel van krijgen. Een hele mooie tweede plek voor Jeroen 535. En we nodigen Martsen uit om mee te gaan naar de kampioenskeuring. Dankjewel Sabine. Dames en heren, de eerronde uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Martsen 5-2-1. En die klimt er alweer in. En die laat zich nog mooier zien als jullie die handen op elkaar brengen. Aan de lange lijnen, Jeroen 5-3-5. Ja, eens per jaar, dames en heren, gaan door heel het land de staldeuren open. Van de crème de la crème van ons stamboek. Dit wordt weer een bijzondere rubriek. Rubriek nummer 2, aangeboden door Werf Talent. Weerzien met de oude hengsten binnen ons stamboek. Hoor alle mooie tune. We gaan er eens goed voor zitten. We gaan er eens goed voor staan. En genieten.
Aan de lange lijnen Mathies 504, Sportelite Triple A, was kampioen jonge hengsten 2020, algemeen kampioen hengstenkeuring 2020. 13 jaar, Fokker Standerkse Oosterhout, Merlon van de Gebroeders van Maan in Ede, zoon van Norbert 444 uit de sterpreferende merrie van Beert 411 en de stermerrie van Christ 358, komt uit stam 15. Goedgekeurd in het najaar van 2018. Zware Tour dressuur, limietklasse tuigen. Mathies werd al 6 jaar goedgekeurd, kreeg in december 2023 definitieve goedkeuring na het met goed gevolg afleggen van het nakomelingenonderzoek. Had excellente scores in het centraal onderzoek, onder het zadel maar liefst 86 punten. Veel aanleg voor de zwaardere onderdelen van de dressuur. Galop beoordeeld met een 8,5. Maakte destijds een comeback in de dressuursport met Corina van der Bunt. En behaalde een startbewijs in de Grand Prix. In 2 keuringsjaren haalde Mathies al 30 stermerries, 4 kroonmerries, 22 sterhengsten en 3 paarden haalden het Triple A predicaat. Heeft ook zijn eerste goedgekeurde zoon in Pelle 545. Mathies 504 voor de fokkerij beschikbaar bij de Gebroeders van Manen in Ede. Dames en heren, wat een presentatie. Hier is die nog een keer, gedragen door het publiek. Let's hail Mathies 504. Wat een dag, wat een hengsten. Ladies and gentlemen, dames en heren, mesdames et heren, mesdames et messieurs, et maintenant, le champion du monde, Jurre 495. Sport Elite Triple A. 3 keer kampioen jonge hengsten, reservekampioen jonge hengsten, reservekampioen oude hengsten. Kampioen oude hengsten, maar algemeen 5 keer kampioen Jurre 495. Won ook de Silver Bowl. Gefokt bij de heer Dijnum in Schaart, in eigendom van Stal Chardon en H.J. Niemeyer. Maurits 437 is de vader. Uit de sterpreferende prestatiemerrie van Jasper 366. Dan een stermerrie van Turnus 332, komt uit stam 25. Lichte Tour dressuur, limietklasse tuigen. Moeten we hem nog voorstellen, dames en heren, 5voudig hengstenkeuring, kampioen Jurre 495. Opvallende resultaten in de tuigsport. Zo kwam hij ook in beeld bij de jury. 2016 op de nationale concours voor de GSL winnaar van de KFPS Nieuwelinge competitie. U ziet het, rastypisch, modern.
Verrichtingen super gedaan. Alle 3 keer boven de 80 punten. Als startpaard zelfs 85. In 2023 vormde hij een sensationaal tuigduo samen met toen nog stalgenoot IJsse 489. Onder het zadel zien we de hengsten in de lichte Tour. Jurre, 4 jaar geleden definitief goedgekeurd. Leverde in dat jaar ook de Centraal Keuringskampioenen. Ideaal van Jensje Splits. Leverde 4 kroonmerries, 6 nakomelingen met triple A-predicaat. Inmiddels 2 zonen goedgekeurd. Hielke 530 en Siebren 547. Beschikbaar bij Stal Chardon in Jarwet. De 5-voudig kampioen Jurre 495. En daar is die nog een keer. Jurre 495. Wat een hengsten achter elkaar, dames en heren. Kijk daar nu eens binnenkomen. Nane 492. Sport Triple A. Meerdere malen reservekampioen, reserve algemeen kampioen. Kampioen KFPS hengsten voor de CS 2022. Won ook de Silver Bowl. Was paard van het jaar. 13 jaar. Gefokt bij T. Jongsma Bornbergum. Germaarse Bauma. Eigenaar. Nane de zoon van Wiemer 461, de stermerrie van Brandes 345 en de stermerrie van Tamme 276. Vindt zijn oorsprong in stam 8. Z2 dressuur, winnaar Pavo, Friso bokaaltuigen, KFPS Nieuwelingen competitieronde, overal winnaar daarin. En winnaar van de provincie Friesland prijs. Goedgekeurd in 2015, kreeg vooral ook door zijn voorbeeldige instelling zeer hoge punten. We hadden 88,5 als menpaard, 88 als tuigpaard, was de verrichtingsstopper. Definitief goedgekeurd in 2020. Nakomelingen doen prima ABFP testen. Leverde 7 kroonmerries, 10 sportpaarden. En met de gouverneur van het Hechterveer nu ook een sport-elitepaard. 16 triple A nakomelingen. Inmiddels heeft Naan al 3 sterk presterende zonen in Herre 524. U zag al Gosse 526 en Elger 536. Dekstation Henswoude Oldenborn. En nu Nane 492. Wat een hengsten op deze mooie zaterdagmorgen van de 11e januari. In het jaar 2025 zijn we vanmorgen begonnen met een nije dij.
What a day, ladies and gentlemen. What a stallion it is. Look at this. Nane 492. En als u het mooi vindt, mag u het laten horen hoor. Ja, wat een prestatie. We gaan naar de volgende hengst. Rubriek aangeboden door Werf Talent. Presentatie van de volgende hengst. Hier is Marcus 491 Triple A. Kampioen Jong Hengsten, reserve algemeen, kampioen op de hengstenkeuring van 2016. Reservekampioen Jong Hengsten en reserve algemeen kampioen op de hengstenkeuring van 2019. 13 jaar inmiddels gefokt bij de familie Van der Werven in Sondel. Hendrik Ebbinga, Oude Mirdum, eigenaar. Marcus is een zoon van Maurits 437. Uit een sterpreferente prestatie Merrie van Onne 376. En dan een sterpreferente Merrie van Christ 358. Komt uit stam 122. Z1 dressuur Elmenne Tuigenlimiet. Rastypisch goedgekeurd in 2015. In het centraal onderzoek ook weer in alle 3 de disciplines boven de 80 punten. En werd in 2020 op basis van nakomelingen ingeschreven. Sterke exterieurverver. Fraai rastype, correcte bouw geeft hij door aan zijn nakomelingen. Waarmee hij een sterpercentage van 57 haalt. Nakomelingen van de hengst worden gekenmerkt door een plezierige, uiterst betrouwbaar karakter. Heeft inmiddels 10 kroonmerries, 5 paarden die een triple A-predicaat haalden. Gestationeerd bij het dekstation Gaasterland, Oude Mirdum. Presentatie van Marcus 491. Beste mensen, Marcus 491. Knap hoor, ook van Hendrik Ebbinga, dat hij dat volhoudt, zo 2 rondjes, super. Mooi. Ja, dan nu even een speciaal moment weer. Want we gaan zo dadelijk, maar daar wachten we even mee, naar de presentatie van Mijnte 490. En dat is een zoon natuurlijk van Beert 411. En vandaag hadden we Beert, misschien even iets stilte graag,
graag in het zonnetje willen zetten voor zijn 25e levensjaar. Maar de sportpreferente Beert, een icoon in de fokkerij, stierf echter ruim een maand geleden. Wat beelden op het scherm. We wilden toch even stilstaan bij dit verlies. Maar vooral ook bij alles wat hij voor de fokkerij heeft betekend. En dat kan ik u vertellen, is enorm. Beert 411 was de eerste Vries, en u ziet daar de beelden, bij de gebroeders van Manen op stal. Mede-eigendom met Rudy Rienstra. Beert 411 zette het hengstenstation uit Ede en de Friese paardenwereld op de kaart. Hij was de professor van de stal. Slim. En vanzelfsprekend stalfavoriet. Kampioen op de hengstenkeuring 2006. Reservekampioen hengstenkeuring 2008-2012. Kampioen oude hengsten 2013. En paard van het jaar 2014. Een koninklijke uitstraling. Geboren bij fokker Weile Nanne Ozinga. Uit een van de best fokkende merries die ons stamboek heeft gehad. Kroonjuweel Setska F. Ster preferent prestatie. De nalatenschap van icoon Beert 411 is indrukwekkend. Hij had 2238 nakomelingen. Sterpercentage 60%, 29 modeldochters, 41 preferente dochters, 20 prestatiedochters, 49 kroonmerries, 135 sterhengsten, 82 sportpaarden, 12 sportelite nakomelingen en 29 AAA nakomelingen. 7 goedgekeurde zonen, 6 kleinzonen. Zijn enige zoon hier op de keuring komt zo dadelijk binnen. Mijnte 490. Dames en heren, nog één keer uit herinnering aan deze hengst. Een geweldig applaus voor Beert 411. You'll be in my heart. Beert 411. And look at the screen. En nog één keer met z'n allen voor Beert 411. Zijn zoon nu, Mijnte 490. Mijnte 490, sportelite dubbel A, 13 jaar. Fokt bij de heer Sent Nettelen. Eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Zoon van Beert 411 dus. Uit een preferente merrie van Anton 343. Dan een preferente hengst van Jelmer 297. Stam 15 uit voortgekomen. In Amerika in de Prix St. George gelopen. Lichte Tour. Werd in 2015 goedgekeurd. Opvallend correct gebouwde hengst. Toonde zich in de verrichting een echte allrounder. Oversteeg met dit resultaat zijn 2 volle broers die eerder in het centraal onderzoek te zien waren. Gaf aan dat moeder Boukje C. een sterk fokkende merrie is. De hengstkeuring 2022 werd de stamboek preferente prestatiemerrie uitgeroepen tot paard van het jaar. En de fokker van Mijnte werd daarbij ook nog eens fokker van het jaar. Een unieke combinatie. Mijnte 490 helemaal op zijn gemak in de piste. En Gemma Sas reed al 2 avonden mee in de Royal Frisian Life.
Goedgekeurd op basis van afstammeling, heeft 3 kroonmerries, 3 sportpaarden, 8 nakomelingen met een triple A score. Mijnte 490, zoon van Beert 41, beschikbaar bij de roeders van Manen in Ede. Werftalent, dames en heren, brengt talent en passie samen. En dat zie je ook terug bij deze prachtige paarden. Aan de lange lijnen sportelite Mijnte 490. Wat een rubriek aangeboden door Werftalent. We hebben in dit eerste gedeelte van de tweede groep rubriek 2 nog 1 hengst te presenteren. Jouwe 485 Sport Elite Triple A. Hier is Jouwe 485. 13 jaar, gefokt bij RH Veenstra Surhuizen, eigendom van de familie Salari en de familie Van Doren. Jouw is een zoon van Pier 448, de kroonsportmerrie van Volker 353, dan sterpreferente merrie van Leffert 306. Vindt zijn oorsprong in stam 223. Het is alweer 10 jaar geleden, in het najaar van 2014, dus iets meer dan 10 jaar geleden dat hij werd ingeschreven. Lichte toerdressuur. Sinds 2023 sportelite met Sabine van der Loenhorst zeer succesvol. Deze eerst goedgekeurde zoon van de in 2022 gestorven Bier 448. Verdiende zijn goedkeuring dankzij uitstekende resultaten in het centraal onderzoek. Imponeerde in het tuig. Score van 87,5. En werd op basis van zijn eerste jaargang 3 jaar definitief goedgekeurd. Een van de hoogste exterieurverervers binnen het KFPS, zowel qua rastype als bouw. Onder zijn nakomelingen zijn inmiddels 9 kroondochters, 6 sportpaarden, 5 nakomelingen met triple A score. Uit zijn eerste jaargang werden bovendien al goedgekeurd Arend 515 en Boet 516, we hebben ze gezien. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvelenteren de hengst de Jouwe 485.
aan de lange lijnen Jouwe 485. Ja, en dat waren de oude hengsten uit deel 2 van deze rubriek. Geadopteerd door Werf Talent. Ze komen weer binnen, worden niet op tal gezet. Gewoon in de presentatievolgorde komen ze binnen. En Sabine gaat ze straks ook even toelichten. Pas na de volgende groep oude hengsten gaat Sabine met namens de collega's bekendmaken wie er voor het kampioenschap in aanmerking komen. Dus dat blijft nog even spannend. Kijk ze nou eens binnenkomen, dames en heren. This is the best of the world. Mathies 504. Jurre 495. Nane 492. Marcus 491. En Mijnte 490. En daar is Jouwe 485. Ja mensen, kijk nou eens naar deze groep KFPS-hengsten. Wat is dit mooi. Sommigen dansen hier door de baan. De crème de la crème. Wat hebben ze zich weer geweldig laten zien. Ik zei het, we gaan ze niet op tal zetten. Sabine gaat ze wel even toelichten. Maar voor de kampioenskeuring houdt ze de spanning er nog even in. Dat doet ze straks na de tweede groep. Ja, als de oudere hengsten de piste betreden, dan zijn we altijd eventjes stil en onder de indruk. Dit zijn hengsten die zich stuk voor stuk hebben al bewezen, die al heel veel waarde hebben toegevoegd aan de fokkerij. De hengsten zijn bijna ook allen sportelite of hebben een triple A-score achter hun naam. Dus heel veel respect voor deze heren. Ik zal ze even heel kort bij langslopen. Zoals Bert heeft gezegd, we zetten ze niet op tal. Na de tweede helft van rubriek 2 kiezen we een aantal hengsten uit die mee mogen naar het kampioenschap voor de oudere hengsten. Moedig ook vooral uw favoriet aan. Ik begin eerst met Mathies 504. Mathies kwam al piafferend de baan in. Heel veel statuur. En hij had in draf heel veel trit en een heel sterk optreden. Mathies 504. En dan gaan we naar een icoon. Vijfvoudig kampioen hengstenkeuring, Jurre 495.
Een hengst die zich goed heeft bewaard. Een hengst die altijd weer optreedt. Het eerste rondje moest hij even warm lopen, maar in het tweede rondje liet hij alweer zien wat hij in huis heeft. Jurre 495. En dan nog zo'n publiekslieveling. Wat fijn dat hij er is. Nane 492. Hengst met veel rasuitstraling, droog beenwerk, mooi evenredig gebouwd. En die liet ook zijn weergaloze voorbeen weer zien met Siebren in aan de leidsels. Nane 492. Ja, dan nog zo'n topper. Marcus 491. Marcus is mooi opwaarts gebouwd, heeft ook een heel sprekend hoofd, veel behang. En ging met heel veel souplesse door de baan en liet daarbij ook veel oprichting zien. Marcus 491. En we blijven maar doorgaan met de beertzoon Meijten 490. Net een heel mooi eerbetoon gehad van zijn vader. En fijn dat hij doorleeft in zijn zonen. Hele vriendelijke uitstraling. En Meijten presenteerde zich heel goed in draf met veel balans. Meijten 490. En dan nog zo'n topper, Jouwe 485. Jouwe staat in een uitstekende conditie voor ons gepresenteerd. Een hengst met heel veel statuur, veel rasuitstraling, met correct beenwerk. En die ook een goede presentatie liet zien in de lange lijnen. Sport Elite hengst Jouwe 485. Willy van der Werf, dames en heren, aanwezig bij deze rubriek, aangeboden door Werf Talent. Uiteraard ook weer het team van Jong KFPS. Dit was mooi. Dit was weer zo'n kippenvelmoment. Ik denk dat we er nog even een feestje van maken bij de eerronde. Dames en heren, laat uw hart spreken, liefhebbers van het Friese paard. It's up to you. Let's hear you. Come on. Maurice Van Novi. Jurre 495. En jongens, Nane 492. Marcus 491. En daar is zo'n van Weert. Mooi dat we nog een zo'n hadden van Weert. En Jouwe 485. Een bijzonder moment. Mag ik Willy Bosma uitnodigen deze kant op te komen. Met de bestuursleden
Frank Fokkens, de voorzitter, zo dadelijk binnen. Liefhebbers van het Friese paard. Op de hengstenkeuring hebben we het gebruik om hengsten in het zonnetje te zetten die 25 jaar worden. Hengsten die nog vitaal en fit zijn. We hadden vandaag heel graag willen presenteren de hengst aan 416. Gisteren in de voorbereiding, weet nog, de hengst moet er tip-top bij staan. Ging het even mis, heeft hij zich even iets verstapt. En lukt het niet om aan 416 nog 1 keer in de baan neer te zetten. Maar we willen het niet zomaar voorbij laten gaan. We willen Willy Bosma uitnodigen om naar voren te komen. Want aan 416, dames en heren. En hier zijn de mensen achter aan 416. Willy Bosma uit Kommerswaag. Aan houdt een familietraditie in ere. Zijn vader Abe 346 werd maar liefst 29 jaar. Grootvader Jilles 301 werd 25 jaar. Duurzaamheid. En dat verdient een podium. Mag u ook een extra applaus voor geven? Aan leveren 2 modelmerries, een preferente prestatiemerrie, 13 paarden bij de sport, 2 verdiende triple A-predicaat. Zo'n Reinder zien we vandaag nog. Een hengst die met zo'n Ulbrand 502 ervoor zorgt dat de lijn wordt doorgezet. Want Ulbrand 502 heeft met Kanne 534 en Jimte 533 en Menzo 542 inmiddels ook weer opvolgers. En zo krijgt een hengstenlijn een mooi vervolg. En daarmee verdient Duurzame aan zijn mooie moment hier op de hengstenkeuring. Jammer dat hij er net zelf even niet bij kan zijn. Had aan hier nog 1 keer gestaan met Jibbe daarbij en zijn familie. Dames en heren, dat mocht niet doorgaan. Maar de mensen achteraan die zijn er. En wat doen we dan? Dan geven we bloemen. Dat doet de voorzitter Frank Fokkens. En dames en heren, u een ovatie voor de duurzaamheid van Stal Bosma. This is the moment. Hoort het René Vroger zingen. Dit is het moment van aan 416. Oh, één momentje. Ik had me zo bedacht, ik krijg altijd hulp van jullie. Als we nou eens even gaan staan, als u dat mobieltje er nou eens even bij pakt, gaan we het licht wat doven, gaan we de familie Bosma zo dadelijk uitzwaaien. En dan zet het mobieltje het lampje op aan. Allemaal het lampje aan. En dan gaat René Vroger weer zingen. En dan zwaaien we nog 1 keer voor de familie Bosma. Voor aan 416. This is the moment. Mooi. En zwaaien. En met z'n allen. Aan. Aan 416. Familie Bosma, nogmaals, proficiat. En we hopen, dames en heren, dat hij nog vele jaren blijft staan in de stallen van de familie Bosma. Dank u wel. Ja, en dan gaan we naar deel 3 van rubriek
2 aangeboden door Werf Talent. Ja. Wat een binnenkomst. Dames en heren aan de lange lijnen. Johannes 484. Sportelite AAA, kampioen Jong Hengst Algemeen, kampioen 2015, kampioen 2020. Kampioenschap Ouder Hengst Algemeen, de reservekampioen in 21 en in 22, 14 jaar. Gefokt bij J. Pakker, Detrum, eigenaren J en JPW Boot en de familie Age Okkema. Zoon van Challe 454 aan de sterpreferente prestatie Mary van Oepke 266 en de sterpreferente Mary van Fokke 217. Komt uit stam 15, goedgekeurd in het najaar van 2014. ZZ in dressuur, ZZ met een limietklasse, tuigen. Johannes, dames en heren, als eerste zoon van Challe 454 goedgekeurd op basis van zijn fraaie rastypisch exterieur. Alle 3 de disciplines boven de 80 punten. 8 modelmerries, 23 kroonmerries, 18 sportpaarden, 1 sportelite nakomeling, 23 nazaten AAA. Vele kampioensdochters op de centrale keuring. Oh ja, Johannes 484, zelfs sportelite in 3 disciplines. Met Auwert 514 en de vorige maand in Zuid-Afrika aangekomen Fouke 520 heeft Johannes 2 zonen. Met de afgelopen najaar goedgekeurde Rutger 546 ook een kleinzoon die KFPS-Hengst zijn. Gestationeerd bij Stal de Mersken, familie Age Okkema, Siegerswoude, Johannes 484. Aan de lange lijnen gepresenteerd Johannes 484. Iedere keer weer prachtige muziek van het team van de firma Koopmans. Deze tune opgezet voor Vonger 478.
Sport Triple A was de reservekampioen Oude Hengsten. De hengstekeuring in 2020, 16 jaar jong. Gefokt bij de Willy van Ende in Wezep, eigenaren J. Schaap en Hendrik Eppinga. Vonger is de zoon van Olgert 445, uit een stermerrie van Doeke 287. En dan een modelmerrie van de Rijtse 272, komt uit stam 44. 2013 ingeschreven, Z1 dressuur limietklasse tuigen. Enige goedgekeurde zoon van Olgert 445. Gefokt ook weer uit familie Lijnenteelt. Zowel overgrootmoeder aan zowel vader als moederszijde vinden we de dubbel modelpreferente prestatiemerrie Elbricht. Hoge scores voor de stap en de verrichtingen. Relatief laag verwantschappercentage maakt hem interessant, 17,34. Ronde al in 2019 het nakomelingenonderzoek af. Verraste met uitstekende cijfers van de nakomelingen voor beweging. Bovendien hebben die een plezierig, werklustig karakter. 5 kroondochters, 3 sportnakomelingen en 4 nakomelingen behaalden Triple A predicaat. En met zijn 2023 goedgekeurde zoon Manno 541 zal Vonger ook in de mannelijke lijn het stokje doorgeven. Gestationeerd bij Dexterson Gaasterland Oude Middum. Vonger 478. ...16 jaren jong, dames en heren. Vonger 478. Aan de lange lijnen Bartele 472, Sport Triple A, 17 lentes jong. Gefokt bij de heer Drost in Heeswijk-Dinter. In bezit van M.J. Heuker uit 1. Bartele de zoon van Odde 376. Dan een ster dubbel A-merrie van Tjerk 328. Dan een ster preferente prestatiemerrie van Anton 343. Komt uit de bekende stam 50. ZZ ligt Menne klasse Z. En tuigenlimietklasse, dus dressuur ZZ ligt, Menne klasse Z en tuigenlimiet. Verrichting al opgevallen, fraai, rastypisch, vermogen tot schakelen. 84,5 punt als tuigpaard. Bartele goedgekeurd op basis van nakomelingen. Uitstekende exterieurverhever. Nakomelingen rastypisch. 9 nakomelingen, kroon, 8 merries model. Leverde 18 sport en 6 triple A paarden. En ook werden 2 zonen goedgekeurd.
Tjebbe 500, Teun 505. Ook nog eens 4 kleinzonen, Kees 531, Murk 540, Niek 538 en Mans 543. Beschikbaar bij Handels- en Exportstal Hukker BV in Zevenhuizen, de Engst Partelen 472. ...17 jaar jong, Partelen 472. Spannende muziek, 19 jaar, Taken 455, Sport dubbel A. Geboren bij de familie Van der Meer in Tijnje, eigenaar E. van Onselen uit Ansen. Taken, de zoon van Jacob 302, een sterpreferente prestatiemerrie van Oltman 317. Daarachter een sterpreferente merrie van Challing 235, komt uit stam 2. ZZ ligt in de dressuur, 15 winstpunten. Zeer welkome zoon van Jacob 302, mede dankzij zijn onverwante bloedvoering en daarmee lage verwantschap van 16,8%. U ziet een rastypische hengst, gesteund door een moederlijn met veel preferent bloed. Prima instelling, goede cijfers als rij en menpaard in het onderzoek. Nakomelingonderzoek ook afgelegd in 2016. Nakomelingen lieten een uitstekende indruk achter in de testen. 3, het sportpredicaat, 4 paarden verdienen een triple A-predicaat. Taak heeft een aantal jaren de fokkerij in Hongarije gediend, maar is weer terug op geboortegrond. Beschikbaar bij Hengsthouderij Bosma, Kolmerswaag en de Nieuwe Heuvel Lunteren, Taken 455.
Ja, mensen, 19 jaar. Sport dubbel A. Nog even een beetje bij op het scherm. Hier is hij nog een keer. Waar zijn de fans? 19 jaar. Taken 455. Zijn naam is vandaag al gevallen. 20 jaar. Reinder 452. Sport dubbel A. Gefokt bij A. de Boer Visvliet. Willy Bosma, Kollerswagen eigenaren. Zoon van Aan 416. Uit de stermerrie van Sier 326. Dan stermerrie van Lutse 305. Komt uit stam 128 Z1 dressuur. Op het hengststation van de familie Bosma werden hengsten zeer goed verzorgd. Meerdere oude hengsten die het prima deden. 4e generatie dekhengsten met Reinder 452. Uitstekende verrichtingen destijds. Beide disciplines. Rij als paard, meer dan 80 punten. Stap, draf, veel ruimte, veel tact. Goedgekeurd op nakomelingen. Die nakomelingen bezorgen hem een goede fokwaarde voor exterieur en sportaanleg. 5 dochters inmiddels kroon verklaard. 1 model, 1 preferent, 19 nakomelingen dragen het sportpredicaat. 2 werden sport elite en 6 paarden haalden een triple A score. Zo'n Ulbrand 502 goedgekeurd in 2017. En Ulbrand heeft op zijn beurt weer 3 goedgekeurde zonen in Jimte 533, Kanne 534 en Menso 542. Gestationeerd bij de familie Bosma, Kollemerzaag. 20 jaar jong, Reinder 452. ...20 jaar, dames en heren. Prachtige muziek erachter. Reinder 452. De zoon van Aan 416.
23 jaar. Maurits 441, sport dubbel A. Kampioen op de Hengstenkeuring 2009, 16 jaar geleden. Gefokt door mevrouw Meineke tweede in Wittingen, Gluzingen. Willy Visser in Lunteren, eigenaren van de zoon van Tjalke 397. En een sterk A-merrie van Christ 358. Dan een sterk preferente merrie van Jelmer 297. Ik heb het over stam 27. Ereklasse plus 57 winstpunten, fenomenaal. Kampioen ereklasse vele jaren. Zo fit, zo vitaal. Goed gekeurd op afstammelingen. Typisch kinderen van hun vader, rastypisch. Met veel bravoer dravend, met veel front. 5 dochters kroon, 3 dochters model, 18 aankomelingen sport. 3 behaalden sport elite predicaat. 5 haalden AAA scoren. Met in 2022 goedgekeurde Kees 531 heeft Maurits een goedgekeurde kleinzoon. Het aantal merries die Maurits kreeg aangeboden is de laatste 5 jaar weer enorm gestegen. Maurits combineert zijn leeftijd met duurzaamheid, met souplesse. Daarmee kreeg hij de afgelopen jaren de handen wel op elkaar op de Hengstenkeuring. En dat gaat toch vandaag ook gebeuren. Maurits 441, gestationeerd bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. En als ik Maurits 441 zeg, dan zeg ik ook de man die erachter loopt, Edwin Gorter. Want hij heeft een jaren uitgebracht naar al die hardarts, naar al die kampioenschappen. Ladies and gentlemen, 21 years of age. Look at this. Champion 16 years ago, Maurits 441. En 20 lentes jong, dames en heren. 16 jaar geleden de kampioen. Wat staat hij er nog geweldig voor? Maurits 441. Rubriek aangeboden door Werf Talent. Werf Talent brengt talent en passie samen. Dat zie je ook terug in deze prachtige rubriek. Ze komen weer binnen.
oude hengsten worden niet geplaatst. We gaan ze opstellen. In afwachting van de huldiging. Sabine Zwaga gaat ze nog even bespreken. Trouwens, Sabine gaat zo dadelijk ook vertellen wie er doorgaan naar de kampioenskeuring. Ja mensen, de tweede helft van rubriek 2, hengsten goedgekeurd op afstammelingen. En toen het eerste paard de baan in kwam, zei mijn collega, wat een verschijning. Johannes 484. Een hengst die nog veel jeugd uitstraalt. Een hengst die goed bewaard is, die keihard beenwerk heeft. En die in draf met een heel goed achterbeengebruik hier de baan doordraafde. Johannes 484. Johannes is met zijn 14 jaar de jongste van deze groep hengsten. Dan komen Vonger en Bartelen met 16 en 17. En verder zijn het allemaal senioren, 20 jaar en ouder. En het is hartstikke mooi om te zien dat deze hengsten op deze manier nog hier in de piste aanwezig zijn. En op deze manier zich presenteren. Vonger laat ons nooit in de steek. Vonger die viel vandaag op, ook een goed bewaarde hengst. Vonger viel vandaag weer op met veel lichaamsgebruik in zijn stap, met een heel goed achterbeengebruik in zijn draf. Een heel sterk optreden, met name in beweging. Vonger 478. Bartelen 472. Zijn manen reiken bijna tot op de grond. Hij heeft een prachtig hoofdje, veel expressie. Hij is hoogbenig, hij stapte goed en draafde goed. Bartelen, wat een mooie rasvertegenwoordiger. Bartelen 472. En dan gaan we naar de 19-jarige inmiddels Taken 455. Ook deze hengst is gezegend met veel behang. Heeft een hele royale voorhand. Zou misschien in het middenstukje iets sterker mogen, maar op deze leeftijd mag dat. Hij stapte heel vlot en correct. In draf ook een mooi voorbeengebruik. Taken 455. Reinder, 20 jaar. Grijs boven zijn ogen. Heel lange, je moet de manen vasthouden, anders liggen ze op de grond. Een hele mooie verschijning nog. Ook hij zou misschien wat sterker mogen in het middenstuk, maar eigenlijk mag ik dat niet zeggen. Hij stapte heel ruim en de draf was voldoende. Reinder 452. Ja, en tot slot de trots van Edwin. Zo fijn dat die hengst er is. Maurits 441. En van Maurits zeiden we, die hengst die wordt gewoon niet ouder. En het is echt ongelooflijk hoe die hengst nog een voorbeengebruik heeft in aangespannen. Daar mogen menige jongere collega's een voorbeeld aan nemen. Maurits 441. En dan wilt u van mij nog weten, of van ons nog weten, welke hengsten uit rubriek 2 mee gaan dingen in het kampioenschap oudere hengsten. Heeft u een idee die we mee moeten nemen? Spannend, mensen. Nou, Sabine, zeg het. Uit de eerste groep gaan we meenemen Marcus 491. Zullen we Jurre ook nog een keer meenemen? En dan nemen we Mathies 504 ook mee. Ja, Marcus, Jurre, Mathies en dan uit groep 2. Uit groep 2. Dan nemen we er 2 mee. We nemen mee Vonger 478. En dan moet er nog eentje bij. Ja, er was er 1 erbij, Sabine. We hebben Keurs. Mijn collega zei al, wat een verschijning.
Johannes 484. Top. Prijzen, dames en heren, aangeboden door Werf Talent. Deze rubriek uitgereikt door Marije van der Werf en Ade Brouwer. Nou, Harm, we kunnen de eerronde dan zo dadelijk weer een speciaal moment, dames en heren, blijft u bij ons. Hoor de muziek al van de Wimma Koopmans. Het is hem. Johannes 484. Fokker 478. Dames en heren, een van de hengsten zal nu terugkomen. Dat heeft te maken met een huldiging. Preferent. Een paar nakomelingen van de preferente hengst ook. We willen graag ook de mensen achter de preferente hengst zo dadelijk in de baan hebben. Zo dadelijk zal terugkeren Johannes 484 voor zijn preferentschap. Zij hebben een paar nakomelingen onder het zadel. Sportelite in 3 disciplines. Zoon van Johannes, Stal Brandsma, Diederik B. Hier onder het zadel met Monique van der Meij. Diederik Lopzet, 2 dressuur. Prachtige scores. We hadden het sportpredicaat in het men en in de dressuur en afgelopen jaar ook in het tuigen. Sportelite dus. Gronings kampioen L1, M1, M2. Nederlands kampioen bij de Friese paarden. Diederik geselecteerd voor de finale van de Horses to Fly competitie in mennen en dressuur. Jipte Okkema. Hier met een mooie aanspanning in de baan gekomen. Berno van de Herdershoeve, model Sport AAA. Merrie van de Widi Herder. Dus afgelopen jaar model werd, supermooi. Monsterscore behaalde van 95 punten in haar IBOP Mennen. Ook in de dressuur kreeg ze een AAA score. Nakomelingen van de preferente hengst. Dames en heren, daar is hij dan. Prachtig moment. This is again the moment. Preferent verklaard. Johannes 484. Hier hebben we de navolg. Hengst onder nummer 514 Oud. Goedgekeurd op nakomelingen. Met als vader van de goedgekeurde zoon Rutger 546. En Jan zegt nog een tweede goedgekeurde zoon Fouke 520. En daar is hij. En dan gaan we, dames en heren, een geweldig applaus geven. Allerhoogste bereikt. Nu al door Johannes 484. Zoon van Janne 454, uit de Merrie Femke van Detgem van Opke 266, gefokt bij de heer Bakker in Detgem. Eigenarenstal Okkema en de familie Poont. Die willen we natuurlijk bij deze huldiging graag binnen hebben.
Want dit is een speciaal moment. De kinderen hier erbij van Johannes 484. Stal Brandsma, Diederik B. Met Monique van der Meij. Jim Tokema. Met Berno van der Herdershoeve. En dan de hengst Auwert 514. Ja, voorzitter treedt naar voren, dames en heren. Vorig jaar was het al bijna zover. En nu is het dan overduidelijk met maar liefst 1010 preferente punten. Preferent Johannes 484. Preferent Sport Elite Triple A. Met eigenaren Agen-Marie Kochema, Jan en John Boot en fokker Johannes Bakker. Het stempelhengst, het paradepaardje van Stal de Mersken, de kampioenenmaker. Luister en Huiver, 8 modelmerries, 137 stermerries, een sterpercentage van 67%. 23 kroonmerries, 62 sterhengsten, 18 sportpaarden, 1 sportelite en 23 triple A paarden. En daar blijft het vast niet bij. Komt ongetwijfeld nog veel meer. Johannes is 14 jaar, zelfs sportelite in 3 disciplines en heeft er nog zin in, zoals u dat hebt kunnen zien. De hengstenkeuring werd hij in 2015 al algeheel kampioen, reservekampioen in 21, 22 en vorig jaar kampioen oude hengsten. En ja, afgelopen jaar paard van het jaar. Mooi moment, dames en heren. U ziet eens wat een karakter die hengst heeft. Wat is dit mooi. Het moment van de preferente hengst, Johannes 484 en de hele familie Okkema die staat daarbij. En natuurlijk ook de fokker. Dit is dan een bijzonder moment. Agen. Ja, Bert, dankjewel. Ik wil op deze plaats graag alle fokkers van Johannes bedanken. Door jullie inzet is de hengst preferent. Johannes is een van de hoogst verwante hengsten. En hengst met weinig trammeland. Dus ik zou zeggen, blijf gewoon met de beste hengsten dekken. Dan zie je wat het resultaat is. Dankjewel. Preferent Johannes 484. Met een aantal nakomelingen in de baan. Zijn voorzitter, dames en heren, Frank Fokkens, heeft hulde gebracht. En daar is het plaatje wat er toe doet. Prachtige deken, Johannes 484, preferent. Maar die mensen daarachter, fokker Johannes Bakker, met Jan en John Boot, met Agen-Marie Kochema en de familie erbij. Dit is mooi. Ja, de nakomelingen van de hengst zullen zich zo dadelijk nog 1 keer laten zien, want die hebben maar kort even in beweging gezien. Auwert 514. Zoon van Johannes Voeke 520. Verhuisdaars uit Afrika. Maar hier 3 prachtige nakomelingen van de Kersverse preferente Johannes 484. Ja, en dan gaan we natuurlijk een eerronde eraan vastlopen. Johannes 484, preferent. De nakomelingen mogen erachteraan. Dames en heren, ik denk dat we nog even gaan staan. Want dit is een geweldig moment. Het allerhoogste, het preferentschap voor Johannes. Johannes 484. Fenomenaal, Johannes 484, preferent,
hier met een aantal aankondigingen. Mensen, zullen jullie een beetje te ja, genieten? Vinden we nog mooi? Johannes, Fjouwer, 8 Fjouwer, hoe is dat? Ja, dat is geweldig. En zoals Flint hier net. Flint hier zat ook kampioen bij de andere Isen, dus dat is niet al heel mooi. Net algemeen. Maar, en Flint die paard van het jaar, maar nou dat preferentschap, dat is gewoon geweldig. En dat heeft natuurlijk misschien een naaikommelingen te maken. En het is hier, je hoort geweldig dat ze een rondje door en kampioen worden. Maar een preferentschap, ja, dat wil maar heel weinig in. En dat hij dat op zijn jonge leeftijd uiteindelijk doet, daar ben wij als al heel trots op. En tegen dank naar alle eigenaren die iemand de broek te hebben. Ja, want hoe is dat voor je? Je zei, we vinden de heel grutskool. Maar ja, wat doet dat verder met je? Ja, ik woon die grutskiet, hè. Het hienskeras, dat is al je emotie. En je wil het beste graag. En ja, had je dan zo'n hierst hebben. Zijn huid was bij ons preferent. En dat was onze eerste dek hierst. Nou, dit was de eerste zoon, de eerste vallen die ooit geboren werd van Tjalle. En dat dan deze hierst wij wijzen mij. Nou, Johannes, dat hij in de voetstappen van zijn huid stapt. Op dezelfde leeftijd, ja, dat vind ik gewoon geweldig. Daar ben ik heel blij mee. En hoe zag je hem dat weer om in de naaikommeling? Nou ja, iedereen die hem volgt, had elke keer de kampioenen. Hij had volgens mij achter hem een model, maar die is al, ja, eigenlijk elke keuring is raak. Centrale keuring en dat just weer om. En de just wel dat meestal dan ik broek blowen. En de trend is heel erg jonge hinkstenbroeken. Maar mensen die maar een merrie hebben, ja, die gaan natuurlijk van een beetje zekerheid. Ja, als je zeker wordt weten, dat is een goed hinderfax. Ja, dan fax gewoon maar Johannes, want die houdt gewoon een dikke 100% stermerries en een berg kroonmerries. Dus dat just gewoon bij waarom dat de fokker, de beginnende fokker, ja, toch gauw naar Johannes stapt. Ik om zijn karakter, dus dat is wel heel leuk. Hoe is dat om op zo'n dag dat hij dan even extra in het zinsje zit? Ja, dat is geweldig mooi. Daar doe je het machinant voor. Ja, dat is gewoon een kiepervelmoment. En dan komt er ook nog 2 naaikommelingen even mij. Ouwert is er ook. En dan 2 die dan huldigen worden. Dan is juist 2 van de band. De tijd wie net te lang, dus we konden net meer. Maar gewoon geweldig. Wat is verder nog drieën, mooi Johannes? Ja, misschien in de sport nog een stapje verder. Jelme, Kedelaar, Rietem en dat gaat heel goed. Alleen ja, dekken en rieden, dat is net een hele makkelijke combinatie. Maar daar worden we misschien nog wel een stapje verder mee. Maar dan ben ik een heel berg mensen die loeken eraan. Je weet het misschien wel bij Verkeepie wel geregeld wat hengsten naar Mexico. Ik heb het shirt van onze Mexicaanse sponsor. Ja, hij stiet ik bij hem op het verlanglijstje. Maar we zijn er dit we zijn elke juni aan het onderhandelen, maar we zijn er nog net uit. Dus zolang we er net uit zijn, dan bloot er een mooi bus. Misschien gaat hij dus naar Mexico. Ja, die beste man een beetje trots weer. Alleen, ja, hij is natuurlijk wel gewend om hengsten te kepen. Maar ja, zo'n preferent en hengst, daar hing het natuurlijk een occasie en emotie aan. Dus, maar de beste man hoeft net een sparring, dus als er wel kinderen het doen. Het programma wordt mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatietechniek, Applejack en Wieda Vermogensbeheer. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar.
is Samantha Steenwijk. En namens het Koninklijk Fries Paardenstamboek en Stichting Vaderpaard mag ik u vanavond welkom heten op Royal Frisian Live 2025. We hebben een thema. En dat is niet alleen maar Friesland. We hebben ook nog een thema Amerika. Want de FANA, de dochtervereniging van het Koninklijk Fries Paardenstamboek, die moeten daar zitten. De Frisian Horse Association of North America. Die bestaan 40 jaar en dat moet uiteraard gevierd worden. Of cows on a horse day. Special cows. Yeah. Beautiful. Beautiful, isn't it? Longhorns. You know longhorns? Yeah. Originally from Mexico and Texas. Maar ze binnen nou ook in Friesland. In Bayern. And the horses are my hobby. Oh yeah, hobby. More than a hobby. They are my way of life. Always on my mind, you know. Always on my mind, the Frieske hinders. And why? Nou, ik haal het Friesland naar Californië. That's why. Oh, het is al lang het rood niet meer. Het rood van rode rozen. De kleur van liefde van weleer lijkt door de haat gekozen. Dat mooie rood was ooit van mij. De kleur van passie en van wijn. Ik wil haar terug, die mooie tijd. Maar dat is eigenlijk lang vervlogen. En alle beelden op tv van bloed en oorlog om ons heen werken daar ook niet echt aan mee. Dus ik neem heel bewust het besluit. De krant leg ik weg en de tv gaat uit. Vandaag is rood, de kleur van jouw lippen. Vandaag is rood, wat rood hoort te zijn. Vandaag is rood van rood in blauw.
diamonds in the sky. We're beautiful like diamonds in the sky. My feet can touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon. There's a time you are not around. I'm slowly drifting away. Wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the stream.
set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that is ready to burn, so get those stakes up higher. There's 1,000 free women waiting out there. They're all living in a devil may care. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Now I wish that there were more than the 24 hours in a day. But even if there were 40 more, I wouldn't sleep a minute away. Oh, there's a blackjack, poker, and a roulette wheel, a fortune won or lost on every deal. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva, Viva Las Vegas! This is the moment, this is the day, this is the moment when I know I'm on my way. Every endeavor I have made ever is coming into play. It's here right now today. Oh, this is the moment, and this is the time when the momentum and the moments are in rhyme. Give me this moment, this moment, this moment. I'll gather up my past and make some sense at last. This is the moment when all I've done, all of the dreaming, scheming and screaming becomes one. This is the day I just see it shine. When all I've done, becomes mine. Oh, this is the moment. Oh, this is the hour when I can open up tomorrow like a flower and put my hand to everything I plan to. Fulfill my grand design. See all my stars I ride. Oh, this is the moment, my final test of destiny back and while I never read second best. I won't look down. I must not fall. This is the moment, the sweetest moment of them all. This is the moment, them all the earth. This day or never, I sit forever with the gods. When I look back, I will recall moment for moment, the
Dank u wel. Ja, gezellig muziekje en mooie beelden op het scherm, dames en heren. Omroep Friesland zet nog mooie beelden uit van de Ryan Frisian Live, de topshow die we de afgelopen 2 dagen hebben kunnen bewonderen. Nou, het gaat zo weer richting 12:30, nog een minuut of 13 en dan gaan we weer beginnen. Langzamerhand weer deze kant op komen, hoeft u niets te missen van het vervolg van de KFPS Hengstenkeuring 2025. Kom maar, zo dadelijk weer gezellig bij.
Ja, prachtige beelden op het scherm, dames en heren. Royal Frisian Live, wat een show. U ziet daar het optreden van de Friese paarden van Santi Serra. Superman. Doe nog even een muziekje en dan vragen we u weer richting deze kant op te komen. The harvest misty in the morning, look how I miss December. The friendship patty opens up to kiss the salty air. I know you're getting ready for the office. I suppose you're still there with you. Sharing our morning sun. Winter in America's cold, and I just keep growing older. I wish I could have known enough of love to live alone. Enough alone. Keer de kuiltjes een beetje uit de weg gaan. Ik ben ook blij dat ik mijn voortanden heb, weet je. I've learned something of love I wish I'd known before you left me. But it's funny how you don't know what you've got until it's gone. And I hope you're getting all the love you've ever wanted. Still, I wish I was there with you, sharing our morning sun. I'll wake into the sadness of the rain and making love to strangers. And wishing I had known enough of love to live love enough alone. Here we go. Winter in America is cold, and I just keep growing older. I wish I could have known enough of love to live love enough alone. Winter in America is cold, and I just keep growing older. I wish I could have known enough of love to live love enough alone. Ba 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 ba. René, er zit nog een sneeuwvlok op je voorhoofd. Wow. René Vrager! Winter in America is cold today. Dit programma waard mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatietechniek, Applejack en Vierda Vermogensbeheer.
Ja mensen, kom weer terug uit Slodorp zou ik zeggen. Neem uw plaats in op de tribune, op de lounges. Zodat ik deel 2 van deze bijzondere dag, de KFPS Hengstenkeuring in het nieuwe jaar 2025. En we kijken naar de jongens van Kopmans, of we nou een leuk muziekje hebben. We hebben een beetje de warm-up voor het middagprogramma. Zijn jullie klaar voor het middagprogramma? Ah, mijn vrienden die zijn er weer. Toppie. Kom eens even mee. Kom, met z'n allen. Ja, ja. Top. En neem die handjes de lucht in. En zwaaien maar. En zwaaien maar. Attention, overkant, zwaaien. Toppie. Frank Fokkens, je bent de nieuwe voorzitter van het KFPS. Ja, hoe is het om in jouw nieuwe rol hier op deze dag te wezen? Heb je misschien de podcast gezien van Omroep Friesland deze week? Janne Faber die zat erbij. Het is fantastisch hoe zo'n organisatie. Je zegt terecht de eerste keer, maar ik kan ontzettend comfortabel hier staan. Omdat ik een fantastisch team dit allemaal zie realiseren met heel veel ervaring. En dan is het genieten. En wat voor vastzitter ben je nou eens? Ja, dat is wel een beetje bijzonder om dat van mezelf te zeggen. Maar ik hoop een goede voorzitter te zijn. Maar in ieder geval open en transparant is belangrijk. Communicatie en verbinding. En het verenigingsleven wil ik toch heel graag ondersteunen en supporten. Ja, daar gaat het in het KFPS om. De verbinding. Hoe wil je dat doen? Nou ja, dat is natuurlijk ook heel veel met elkaar praten, communiceren, vragen. Voor vragen stellen aan mensen van, goh, hoe willen jullie het, hoe zien jullie dit? We hebben natuurlijk ook een ledenraad, die verenigt dan de leden. Daar hebben we ook heel veel contact mee. En dat is natuurlijk wel hoe het gaat. Ik kan wel zeggen, van, ik wil het veranderen. Maar eigenlijk is het, hoe willen we het veranderen? En dat is natuurlijk wel een wat langer traject. Maar het is wel het mooie traject, want alles wat we gaan veranderen, dat doen we met instemming van de leden. Hebben we daar de zin hier vooraan? En als je zeggen nou juist erin, nou de dag dat het onderzoek uitkwam van de Fenway Foundation, dat wel wat voor de boeljes waren. Hoe zeg je jou daarna? Nou, we nemen de gezondheid zeer serieus. En je ziet ook wel dat wij bij ons stamboek eigenlijk bovengemiddeld investeren in gezondheid. We hebben grote onderzoeken lopen. Wim Bak is prof, op de faculteit heeft hij gewerkt. Die kijkt hij naar en uiteindelijk moet het natuurlijk wel zijn, Fenway Foundation doet goed onderzoek, daar zijn we ook heel erg blij mee. Maar uiteindelijk moeten er wel feitelijkheden komen waarop we verder kunnen gaan. Dus ik vind het te voorbarig om te zeggen van wat er in de krant heeft gestaan, dat is zo. We gaan het niet ontkennen, maar we willen wel naar de feiten. Had het invloed op de dag van Joert? Nee. En dat heeft ook te maken omdat we ook een vinger aan de pols houden. We weten waar we staan. We weten dat we uitdagingen hebben in deze. Dus de timing is misschien een beetje, had anders gekund. Maar goed, het is zoals het is en daar moeten we mee handelen. Welkom. Het is een eer om u vandaag te verwelkomen op de Hengstenkeuring 2025. Deze dag markeert niet alleen de viering van ons prachtige Friese paard, maar ook van de samenhorigheid die ons verenigt. Samen zijn we de vereniging van KFPS. Laten we dan ook samen het verenigingsleven versterken, want dat is de ruggengraat van onze passie en toewijding. Ons prachtige ras verdient aandacht en onze zorg. Onze inzet om de gezondheid van het Friese paard te verbeteren en te behouden is essentieel, zodat het ook in de toekomst kan blijven schitteren. De enorme internationale groei die we de afgelopen jaren hebben doorgemaakt, getuigt van de aantrekkingskracht en de kwaliteit van ons ras.
Kennisdeling is kernwaarde binnen onze vereniging. Door elkaar te ondersteunen en ervaring uit te wisselen, kunnen we samen de standaard verhogen. Ongeacht onze verschillen werken we respectvol samen aan een bloeiende toekomst voor het Friese paard. Ik wil daarom ook alle fokkers, eigenaren en leden van harte bedanken voor hun onschatbare bijdrage. U bent allen de drijvende kracht achter ons succes. Daarnaast wil ik iedereen bedanken die dit evenement mogelijk heeft gemaakt. Van de vrijwilligers tot de organisatoren. Zonder jullie inzet zouden deze dagen niet mogelijk zijn geweest. Laten we samen blijven bouwen aan een sterke toekomst van het Friese paard. Dank u wel. Dankjewel Frank Fokkens, voorzitter van het KFBS. Dan gaan we nu even een paar mensen huldigen. We gaan binnenvragen Wil Thijssen, Wil Bron, Annie Nauwijk en Tiffany van de Kooi. En Sabine komt er ook even bij. Want zo dadelijk gaan we een van haar collega's huldigen. En dan gaan we eerst Sabine het woord geven. Dames en heren, kom maar binnen nu. Als het er is, zo dadelijk Wil Thijssen, Wil Bron, Annie Nauwijk en Tiffany van de Kooi. Ja, Tjibbe Bosma, Gaatse Bosma, Vetje, jou had de trend in de eigen, hè? Dit was een prachtig eerbetoon. Dat is geweldig. Dat doet je wat, hè? Ja, wat is dat voor gevoel? Dat is emotie. Je bent je heen gaan en dat is goedkeurd. En dan mocht er alleen een net. Hij kon je net. Hij had juist een blessure gekregen in de wasplaats. En dan kon er helaas net mee, want het werd er al klaar voor. En dan wordt het krijgt oors. En ja, dan breek je dat op. Hij had alle jaren in je west. Nou, en nou is het zo. Wat kon dat het op het laatste moment zo gaat? Ja. Daar kunnen we niks aan doen, dat moeten we accepteren. Want het beest gaat nog wel voor. En dat is dus alles. Hij had gewoon bij ons huishouding. En dat is alles. Ja, en Tjibbe, hoe is dat voor jou? Wat betekent het aan voor jou? Het zou voor mij een heel uniek, of voor u, mijn man, een hele unieke prestatie waren. En dat is het ook wel. Want het zou de tweede Parijs worden. Dit 24 jaar als huldige werden. En we gingen ook al drie in bezit. Ja, nou, jammer. Maar het mag meer gebeuren. Wie wordt van mij... Bijzonder. Hè? Een bijzondere dag. Die 50ste heenskeuring die we mij maken. Ja. 50ste? Zij zijn toch weer de eerste heenskeuring dat we hierheen geweest zijn. En dit zou dan de 50ste heenskeuring zijn. En zo we dit met elkaar beleven. Maar we beleven het met elkaar, hè? En dus heenst er nog. Zij is het van jou? Een paar keer beleven met in het ziekenhuis voor de... want ik ben een beetje ziek geweest voor de livestream. Voor een hele prille mensen moet ze het nooit afschaffen. Het zou zonde werden. Ja? Maar het is een bijzonder gebeuren. Je gaat altijd zo en ik al wie in jou zie, kon jou er zelfs nog bij wezen. Ja. 100%. Maar dan ben je direct naar West. Ja, ja. Hij zit wel West. Hou wel even heen bij West. Hey, want mijn man heel leukemie. Nou ja, dan ben je goed ziek. Maar wie ben je West? En wie gaat mij maken? Hey? Prachtig is dat. En Gata, als ik die nog wat vleetje maai, wat betekent aan van je stal, van je fokkerij? Ja, Aan die had eigenlijk ons maken. Wij zijn begonnen met Jilles. Met Jilles draaien nog in. Toen kregen we uit Jilles, wij gingen we A-bedrijven jouw 6. Daaruit kregen we de tweede generatie, dat we aan jouw 16. En toen kregen we later ons Reinder nog jouw 52. Nou ja, Aan is eigenlijk altijd het standbeeld van ons bedrijf West. Dat een hiens, daar stond een koning. Ja, dat is gewoon geweldig kinder. En wat mooi dat je hem dat mooi met koor als familie al zo mooi met mijn meidje mee. Dat is gewoon uniek. Als we hier mijn man nog zo staan bij. Ja. Dat doet een soort, hè? Dat doet een heel soort. We gaan een heel prettig mij maken. Mijn man een heel prettig trostien. En dat we het zo naar de kennen. Ja. Die ben er nou. Ja. Het hindert mij misschien je net in de baan waren, maar we hadden er dan mijn man ervan genoten. En het is een uniek moment dat we hier mijn man zo staan mochten. Dankjewel. Ik zou steeds een genietje ervan. Dankjewel. Dan moet je verder kun je achteroverleunen. Dan Wil die zoekt alles uit qua rijschema, maar ook of het onderweg nog iets moois te zien is. Nou, naast het
jureren heb je echt als een van de weinige juryleden heel veel cursussen gegeven, met name in Amerika. Je hebt talloze Amerikanen kennis bijgebracht en die hebben dat weer in de praktijk kunnen brengen, zodat daar ook het niveau omhoog is gegaan. Wil, voor al jouw verdiensten mag ik jou naast de KPS... Radboud Kulstom, gefeliciteerd met deze mooie prijs. Dankjewel, dankjewel. Heel tevreden. Ja, hoe is dat om de zilverbol te winnen met Gossen? Ja, dat is gigantisch gaaf. Dat is gigantisch gaaf. We waren natuurlijk gewonnen met de dekhengsten. Dus nou die bokaal erbij, dat kan niet meer stuk. Mogen we hem even van dichtbij zien? Jazeker. Hij is nogal zwaar, hè? Ja, hij is nog best. En ik wat onhandig. Ja, dit is heel bijzonder om dit te winnen. Jullie hebben sowieso echt een topdag volgens mij. Ja, hij moet zelf nog lopen vanmiddag. Dus we hopen dat dat net zo gaat als nu. Dus hij heeft een klein voorproefje gedaan. En had u dit een beetje verwacht of gehoopt, deze prijs? Nou, ik had er eigenlijk geen rekening mee gehouden. Maar omdat ik de dekhengst had gewonnen, toen belden ze vorige week van je hebt de bokaal gewonnen. Oh, en ik zei, dat is hartstikke mooi, dan gaan we hem in tenue ophalen. Ja, dat is super gaaf. En wat verwacht u nog verder van de dag? Nou, ik hoop natuurlijk dat hij in zijn groep bovenaan komt en dat hij naar de kampioensring mag. Dat zal helemaal ulti wezen. Ja. Hij heeft nu in ieder geval even een stukje laten zien. Dus, Ja, hij heeft al laten zien wat hij kan. Nou, en dan, als hij vanmiddag zo doorgaat, dan moeten we toch wel hoog eindigen, denk ik. Veel succes, bedankt. Dank u wel. Respectvol met elkaar omgaan. Wil heeft een heleboel mensen enthousiast mee te maken voor het Friese paard. En neemt de velen elk jaar mee hier naar de hengstenkeuring. Wil, dank voor jouw inzet en gefeliciteerd met de Royal Frisian Pin. Dames en heren, Wil Bron. En dan daarnaast Tiffany van der Kooi. Maar eerst opspelde van de Royal Frisian Pin bij Wil Bron. Tiffany van der Kooi. De Hollywoodliefde voor het Friese paard groeide bij Tiffany van der Kooi uit Illinois, Amerika uit tot het grootste hengstenstation in de Verenigde Staten van Amerika. Begon met haar troetelpaard Torben 466. Vervolgens is het ook Omer 593, Challe 454, Alwin 469 en Wiebren 464 bij Black Pearl Friesians te zorgen voor kwaliteit en variatie in genetica. En voor nog meer Friese parels. Daarnaast heeft Tiffany veel pionierswerk verricht voor het werken met diepvriessperma. In die kennisontwikkeling en uitwisseling speelt Tiffany een belangrijke rol al 20 jaar. En daarvoor is het KFPS ook haar zeer erkentelijk. Dames en heren, een applaus voor Tiffany van der Kooi. De Royal Frisian Pin. Ja, en wie Annie Melwerk zegt, weet dat het over de quadrille in Alberta en de Alberta Frisian Horse Association in Canada gaat. Annie zorgt voor gemeenschapszin. Het man Kees als belangrijke steunpilaar weet zijn enthousiasme over te brengen, organiseert ze vele activiteiten, uiteraard met de Friese paarden, waarmee ze een echte ambassadeursrol vervult in Canada. Het KFPS beloont haar altijd enthousiaste inzet, ook vandaag met een Royal Frisian Pin. En applaus voor Annie Melwijk. Dank u wel. Ja, uitgereikt door Frank Fokkens, onze voorzitter. Dan gaan we even kijken naar de ingang van de ring. Want we hebben een hele mooie landauer gereed staan
voor een ronde van eer voor deze 4 kanjes vandaag. Wil Thijssen, Wilbron, Annie Melwijk en Tiffany van der Kooi. Bloemen, zodat de dames weer in actie. Daar de prachtige aanspanning van Augustinus Hoekstra. Met die hele mooie Landauer. Zo dadelijk een eerronde voor de mensen die het verdiend hebben. Mooi plaatje, dames en heren. Vastgelegd hier in het midden van de piste. We gaan ze feliciteren. Nog even, de hengstenkeuringcommissie doet dat. En dan uitnodigen om plaats te nemen in de Landauer van Augustinus. Ja, uiteraard GPD Wart en GPD Aaron weer aangespannen. Weer zo'n mooi moment, dames en heren. Huldiging van de mensen die dat verdienen. Eerronde. En u mag ze het applaus geven. Wil Thijssen, Wilbron, Annie Melwijk en Tiffany van der Kooi. En dat doen we even mee. Allemaal. Wil Thijssen, Wilbron, Annie Melwijk, Tiffany van der Kooi. Where are the fans from the USA? Where are the fans from Canada? Ja, Landauer wordt weer opgesteld, dames en heren. Mooi moment voor deze 4 mensen. Dankjewel. Wil Thijssen, Wilbron. En de dames Tiffany van der Kooi en Annie Melwijk. Goed, Augustinus. De baan is voor jou. Augustinus Hoekstra, dames en heren, ook een ware ambassadeur van het Friese paard. Hij zet ze in op allerlei gebieden. GPD Aaron, GPD Wart. Hier is hij nog een keer. Augustinus Hoekstra. En dan klappen we nog 1 keer mee, maar dan met z'n allen. Prachtig om te zien. Zo. Ja.
Eind vorig jaar, dames en heren, zijn we weer begonnen aan een nieuwe lichting jonge hengsten. Ik geloof zo'n 300 hengsten voorgesteld in Harig. 120 doorverwezen naar de tweede bezichtiging. 59 daarvan aangewezen voor de voorrijdagen. Dan kijken we aan het eind van het jaar hoeveel er overblijven. Vorig jaar waren er dat slechts 4. En die 4 gaan nu hun opwachting maken. Dat is echt heel mooi om te zien. Jonge hengsten die ons stamboek gaan dienen de komende jaren. En wie weet groeien ze uit tot stempelhengst. Ik ben benieuwd. Ze hebben het verrichting-examen weer gedaan op het hippiecentrum Exlo. En de oogst was dat we 4 hengsten overhielden van de vorige lichting. Nou, kijk of ik nog een plekje heb. Vaststel. Rubriek aangeboden door Bouwbedrijf Zwart. En de eerste komt binnen. Presentatie van Nisse 544 Triple A. 5 jaar Fokkers R&J Tjeertsma in Drogeham. Eigenaar T. de Boer, Sint-Johannesga en L. Postma in Born-Zwaag. Nisse is de zoon van Omer 493 uit de Kroonsportpreferente prestatiemerrie van Fabe 348. Dan kunnen we nog even zeggen dus dat hij zeer recentelijk is goedgekeurd in het najaar 2024 in Exlo. Kreeg overtuigend het dekbrevet afgelopen jaar met een triple A-resultaat in Mennen en Tuigen. Komt uit een merrielijn om van te dromen en met een verrichting die je alleen maar kan wensen. Als zoon van de nog springlevende 23-jarige Els FT Kroonsport Preferent Prestatie AAA. Els was paard van het jaar. Komt dus uit een goed nest. En naast een goedgekeurde stamboekhengst heeft ze ook nog 4 sport- en 2 sport-elite nakomelingen. En is ze de overgrootmoeder van de Kanne 534. In de verrichtingen stond geschreven: een hengst met veel instelling, werkwillig, beschikt over goede basisgangen, scoorde goed, allround sportpaard in alle 3 disciplines, komt daarbij uit een fokzekere predikaatrijke moederlijn met ook veel sportnakomelingen. Nisse 544 Triple A, gestationeerd bij stal van de Kadiek in Sint-Johannesga. Presentatie van Nisse 544.
De jonkies die afgelopen november hun dekbrevet wisten te halen, dames en heren. Hoe hebben ze zich de laatste maanden ontwikkeld? Dat gaan we weer zien. Bijvoorbeeld nu bij Pelle 545. Bouwbedrijf Zwart, de veelzijdige aannemer, realiseert bouwprojecten van ontwerp tot oplevering, zowel voor de woningbouw, utiliteitsbouw als projectontwikkeling, nieuwbouw, renovatie, verbouw of restauratie. Wij staan garant voor hoge kwaliteit. Vakmanschap is het hart van ons bedrijf. Bouwbedrijf Zwart, sponsor van deze rubriek. Pelle 545 Triple A, 4 jaar, gefokt bij MH Lohman, Zwichtelte, eigenaar van Mane, Ede en MH Lohman, Zwichtelte. Zoon van Mathies 504, moeder een stersport, preferente prestatie, Triple A-merrie van Maiko 373. Jongste lichting stamboekhengst heeft eigenlijk allemaal een indrukwekkende afstamming. En dat geldt ook zeker voor Pelle 545, de eerste zoon van Mathies die gekeurd is. Moeder is kroonjuweel Lopke van Lansing, stersport, preferente prestatie. De halfzus van Pelle is modelmerrie Wiep van het Lansing. Ook modelsport, preferent prestatie, Triple A. Deze hengst scoorde voor de tuigproef maar liefst 93 punten. Werd omschreven als een allround hengst. Vinden allemaal nog even spannend hier in de baan. Allround hengst met 3 correcte basisgangen. Hengst die in draf en in galop veel balans, souplesse wist te tonen. Pelle doet het werk met gemak, zowel onder het zadel als aangespannen. Beschikbaar bij de broeders van Mane in Ede. Pelle 545. Bij deze jonge hengsten doen we de muziek er ietsje zachter achter. Trouwens, in de baan hoor je het nauwelijks. Ik kan mezelf daar ook zelfs nauwelijks horen, maar dat doen we expres. Zodat het geluid voor de paarden niet zo hard is in de baan. Super interessant, de nieuwe lichting hengsten van KNVS maken hun opwachting. Pelle 545. Entree van Rutger 546 Triple A, ook 4 jaar. Fokkereigenaar H. de Boer, Sint-Johannesga. Zoon van Auwert 514 uit de kroonsportpreferente merrie van Maurits 437. Eerste zoon van Auwert die zijn dekbrevet wist te halen. Komt uit een echt van de Kadiek moederlijntje. Daarna van de Kadiek Kroon Sportpreferent A. Haar eerste 5 nakomelingen werden als ster of hoger verklaard.
Hengst heeft het Centraal Onderzoek met goed gevolg weten af te leggen. Vooral aanleg voor de aangespannen disciplines. Sterke, ruime stap, toont veel lichaamsgebruik. Rutger heeft gedurende zijn tijd in Exlo veel progressie laten zien in zijn verrichtingen. Gestationeerd bij stal van de Kadiek Sint-Johannesga. Rutger 546 triple A. Nieuwe lichting, dames en heren, presentatie van Hengst Rutger 546. Hengsten zo jong nog, maar de fans die zijn er. Hoort het her en der. Prestatie van Sibren 547 triple A. 4 jaar oud. Fok bij J.H. Zwart in de Wester 1. Eigenaarstal Chardon, Jarwert en J.H. Zwart. Zoon van Jurre 495. Een sport dubbel A-merrie van Alke 468. En met Sibren 547 triple A is er een tweede zoon van vijfvoudig Hengstenkeuring kampioen Jurre 495 goedgekeurd. Haalde in alle 3 disciplines een triple A score. Allround Hengst, 3 correcte basisgangen. Zo citeren we zijn beoordelingsrapport. Hengst die in draf en galop veel balans en souplesse laat zien. Toont plezier in het werk, zowel onder het zadel als aangespannen. Moeder is de 9-jarige stermerrie Bente PW, ster uit stam 50. Bente PW komt uit een dartsen 420 dochter Annette van de Hamsterrijden, model sport AA. En naast het model predicaat ook haar sportpredicaat heeft behaald in de dressuur. De Z2 dressuur heeft daarna ook de sporen verdiend tot de limietklasse tuigen. Dat is over de moederlijn van deze Sibren 547 triple A, gestationeerd bij stal Chardon in Jarwert.
Jonge lichting Hengsten Sieberen 5-4-7. Puur genieten, dames en heren, jongste jaargang Hengsten. De rubriek aangeboden door bouwbedrijf Zwart. Zo dadelijk komen ze binnen. Hebben we straks trouwens ook de fokkers en eigenaren erbij nodig. Want dit is het moment om die in de spotlight te zetten. Ja, dit was de oogst van 2024, dames en heren. Deze 4 hengsten in het epicentrum Exlo hun dekbrevet gekregen. Prachtige groep. Zo dadelijk worden ze op tal gezet.
Fokkers-eigenaren, houdt u zich gereed, want zo dadelijk hebben we een officieel moment voor felicitatie voor de Fokkers-eigenaren van deze 4 jonghengsten. Dames en heren, de jury heeft beslist op kop geplaatst. Pelle 5, 4, 5. Dan Rutger 5, 4, 6. Nisse 5, 4, 4. En Siebren 5, 4, 7. Fokkers-eigenaren, kom erbij. Pak jullie moment in deze rubriek, mogelijk gemaakt door Barbara Zwart. Tekenoffering gaan namens Barbara Zwart in ons midden om hulde te brengen. Namens Jong KFPS Lisa van Gils. Fokkers-eigenaren, kom erbij. Dan gaat Sabine ze even toelichten. Ja, dankjewel Bert. De jongste stamboekhengsten, nee, dat zeg ik verkeerd. In Amerika zijn er ook recent 2 goedgekeurd. Maar hier in Nederland de laatste lichting, de jongste lichting goedgekeurde hengsten. En we kunnen hier een hele grote groep kwaliteitsvolle jonge hengsten zien. En u zult ook merken dat in deze groepen de kwaliteitsverschillen steeds kleiner worden. En dat is hier natuurlijk ook het geval. Op kop geplaatst hebben we catalogus nummer 545, Pelle. Een hele jeugdige, moderne hengst, hoogbenig, heel mooi lang voorbeen erin. Goede bovenlijn, goede kruisligging, beschikt over hard beenwerk. In de individuele presentatie moest hij zijn rust nog wat vinden in de stap, maar net bij het rondstappen kon hij dat wel. Voldoende lichaamsgebruik. In draf ook even een opstartrondje, maar daarna met veel veer liep hij zijn drafronde. Pelle 545. En dan gaan we verder met catalogus nummer 546 en dat is Rutger. Rutger heeft een hele mooie voorhand, voldoende bovenlijn, goede kruisligging. Heeft ook een goede romprichting, hard beenwerk, stapt goed. In draf veel knieactie en voldoende balans. Rutger 546. En deze beide hengsten, Pelle en Rutger, zien we graag terug in de kampioenskeuring. Ik zei al, de verschillen zijn klein, dus we moesten op details letten. We hebben hier 4 prachtige nieuwe dekhengsten. Dus ook al staat deze hengst nu op de 3e plek, ook een hele mooie toevoeging aan ons stamboek. Een royaal gelijnde hengst met veel behang. Een hengst die goed stapt. In draf zou die misschien voor nu even iets meer in verbinding mogen blijven lopen. Een Nisse 544. En dat geldt ook voor Siebren 547. Een hengst met statuur, een hengst met een hele goede bovenlijn, sterke lendenpartij, goede kruisligging, hoogbenig. Hengst die in de stap even iets meer mocht overtuigen. In draf laat hij voldoende houding zien met mooi weggezet voorbeen. Siebren 547. Fokkers, eigenaren erbij voor een officieel moment. Pelle, gefokt door Ines Sloman, Carla Nijdam, mede-eigenaren gebroeders van Manen. We zien Rutger met Fokkers-eigenaren Harry en Henny de Boer. We zien Nisse, Fokkers Roelof en Jankje Teersma, eigenaar Charlie de Boer, Lammert Postma. En we zien Siebren 547, gefokt door Jan Hendrik Zwart, mede-eigenaar Stal Chardon. Het moment, dames en heren, van de mensen achter deze 4 KFPS-hengsten, jongste lichting van ons stamboek. En wat lieten zich geweldig zien. Mag ik dan vragen om zo dadelijk gereed te houden Martin Dienissen en Kai en Lisa Zelstra. Graag even naar de ingang van de piste vast. Martin Dienissen en Kai en Lisa Zelstra. Nou, mooi moment, Fokkers, eigenaren Proficiat. Top. We gaan de baan weer vrijmaken voor de eerronde.
Dan wil ik nog 2 hengsten toelichten die in het buitenland zijn goedgekeurd. En dan hebben we weer een bijzonder item daar aan vast. Ja, mooi dames en heren. Prachtig om te zien. De bloemen in de handen van de fokkers-eigenaren achter deze 4 schitterende KFPS-hengsten. Na de kampioenskeuring dus Penne 545 en de Rutger 546. De ereronde nu. Dames en heren, ik nodig uit Kai en Lisa Zijlstra en Martin Diedersen om in de piste te verschijnen. Kai en Lisa Zijlstra, Martin Diedersen graag hier naartoe. Begin dit jaar zijn er nog 2 hengsten bijgekomen. Gurbe 548 en Sepke 549. Hengsten hebben in Amerika een centraal onderzoek voltooid, kunnen aan de slag als KFPS stamboekhengst. Het bijzonder voor Amerika dat ze na 10 jaar weer op hun eigen grondgebied goedgekeurde stamboekhengsten mogen verwelkomen. We hebben een paar mensen die daarbij horen hier in de pista. Kom er iets dichterbij. Begin ik even met de toelichting van de Gurben 548 AA. Werd geboren als Hilbrand van Noordster. Is van Wiebren 464 uit de merrie van Sipke 450. Bij Lana en Megan Markey geboren. En in eigendom van Roger en Dana Hartel uit Crossfield, Tennessee. Middels 7 jaar hengst, komt uit Merrielijn 2. En voert terug naar een fraaie reeks van 5 modelpreferente en vruchtbare merries met als stammoeder Eeldertje, model van Nammele 147. Zijn vader is Wiebren 464, die ook door de familie Markey werd gefokt in Amerika in 2011 zijn goedkeuring verdiende. Gurbe 548, dames en heren, is de eerste zoon van Wiebren 464 die goedgekeurd is. Applausje voor de fokkers-eigenaren van Gurbe 548. Onze vicevoorzitter is inmiddels binnengekomen, Hendrik Postma, want we hadden nog een hengst. De 4-jarige Sepke 549 AA. Werd in Nederland geboren onder de naam Sepke van der Meerbos. Is van Tiede 501 maal Pikkel 470. Gefokt bij Martin Driessen uit Erp, zo is het. Eigendom van Lisa en Kai Zijlstra uit Cooksville, Michigan. Moeder van Sepke is Anke van Merenstaten, is van Pikkel maal Tjalle, komt uit stam 50. En nog Jurder Sepke 549 haalde 75 punten voor zijn zadelexamen. 82 punten voor zowel de men- als startproef. Dames en heren, goedgekeurd Sepke 549. Dat zijn de mensen achter Sepke. Dankjewel. En we gaan de hengsten volgen vanuit Amerika, dames en heren. Fokkers-eigenaar Proficiat. Hendrik Postma, onze vicevoorzitter, heeft de hulde gebracht namens het bestuur van het KFPS. Wat hebben we dan? Altijd bijzonder fokker van het jaar. Dit onderdeel wordt aangeboden door Vet Supplies, een veterinaire groothandel
met als doel de gezondheid van dieren te ondersteunen door hoogwaardige veterinaire diagnostische producten te leveren. Dus zo dadelijk fokker van het jaar. We hebben een filmpje. Oh, heb ik nog even een mededeling voor een van de fokkers van de vorige hengst. Misschien dat die hier nog even naartoe kunnen komen, want er ligt nog wat voor hun. Rinus Lohman en Carla Nijdam zag ik net in de baan. Rinus en Carla, kunnen jullie deze kant nog even opkomen? Anders liggen die tafels helemaal vol. Zijn ze in de buurt, mensen? Rinus en Carla, nog graag even hier naartoe. Zagen ze net in de ring bij Pelle 545. Ligt hier nog wat? Ze zijn verdwenen. Onderdeel fokker van het jaar 2024, aangeboden door Vet Supplies. Ringmeesters, ik wil graag hier Rinus Lohman en Carla Nijdam. Staan natuurlijk bij een hengst daarachter. Nou, ze laten even op zich wachten. U begrijpt natuurlijk al lang waarom het gaat. Ze zijn zoek. Het wachten, dames en heren, in grote spanning op twee fokkers. Rinus Lohman, Carla Nijdam, zagen ze net in de piste bij Pelle 545. Zijn naar huis. Ja, dan doen we maar even een muziekje. En neem ik die handen. Kom op. Doe er nog even mee. Super. Ah, dan gaan we al wat sneller nu, hoor. Ja, dat gaat goed. Pakken we dan eens nog even. Hop. Super. Oké. Ja, dit is zelf. Tot nu. En ik zie de lampjes alweer verschijnen. Nu nog de fokkers. De fokkers van het jaar. En zwaaien. En zwaaien. En dan gaat het razendsnel. En dan gaat het nog sneller. Helemaal bijhouden.
zijn gevonden. Waar zaten jullie? We hebben een filmpje. Gaan we naar kijken. Fokker van het jaar. Ja. Ik weet het net op de live is of net, maar ik heb echt nooit eerst. Laten we dat vregen? Ik ga helemaal in... Ik heb het nou hier naartoe. Oh, nee. De zakjes gewoon. Oh, ik ken al... Kunnen hun eigen ogen niet geloven hier, want ze zeggen hiernaast dat ze echt super mooi. We hebben ook al wat familie erbij. Zingvangerij Uitswickelte. Een goed gekennecht Paco van het Lansing heet inmiddels Penne 545. Dit natuurlijk een belangrijke duit in het zakje voor deze fantastische titel. Ook een fraaie merries die zich overtuigend zien in de keuringsbaan. Daar zien we het staan. Rinus Norman, Carla Nijdam, Fokstal van Lansing, de Fokkers van het jaar. Kom maar even naar voren. Voorzitter komt eraan. Erwin de Jeur namens de sponsor. Ja, ook een fraaie merries die zich overtuigend zien in de keuringsbaan. Waarbij kroonjuweel Wiep van het Lansing en haar moeder ook kroonjuweel Lopke van het Lansing zorgen voor sterke foklijnen. Naast de stermerries in binnen- en buitenland en de goedgekeurde hengst hadden de Van Lansing fokkerij ook punten bij de aanlegtesten met AA en de AAA predicaat. Met dank aan de fijne samenwerking die Carla en Rinus hebben met Amazone SP Hogeveen, zien we dat de Van Lansing paarden ook vaker bij aanlegtesten en in de dressuurring. Zo ontmoeten fokkerij en sport elkaar bij deze fokker van het jaar 2024. En ik moet ze ophalen. Kom even naar voren, zou ik zeggen. De hele familie is mee. En anders komen we bij jullie in Zwickelte. Prestigieuze titel, dames en heren. Uitgereikt door Frank Fokkens, voorzitter KFPS. En Milieu namens de sponsor. Ja, daar hadden ze totaal niet op gerekend. Volgens mij waren ze al onderweg naar huis. Waar zaten jullie? Waar zaten jullie? In de stand van Van Manen. Ja, daar hebben ze gewonnen, mensen. Mooi. Toch promotie maken in de stand van Van Manen voor een hengst die zo even op kop geplaatst werd. Penne 545. Nog één keer met z'n allen, dames en heren. De fokkers van het jaar. Rinus Norman, Carla Nijdam. En de familie daarbij. Zo komt alles bij elkaar. Waar ook volledig verrast hun familie hier te zien. Dit zijn de plaatjes die er weer toe doen. Dit zijn de onvergetelijke momenten voor fokkers. Mooi. Ja, dank aan de Vet Supplies. En dan gaan we de fokkers van het jaar weer vragen de baan te verlaten. Wanneer de hulde is gebracht ook aan de rest van de familie, die voor een extra surprise zorgde. Dat hadden ze natuurlijk helemaal niet verwacht, Rinus en Carla. Dat was een extra verrassing. Mooi dat ze er allemaal zijn. Wordt er nog even geluk gewenst met dit mooie
Dit is een mooie mijlpaal in de carrière van de fokker. Dames en heren, het moment. Fokkers van het jaar. Nog 1 keer, maar dan een tikkeltje luider voor Rine Stolman, Carla Nijdam. Ja, traantjes hier over de wangen. De jeugd erbij. Mooier kan het niet. Carla mag weer terug naar de stand van Van Manen. Rinus ook. Proficiat. Geniet ervan. Mensen, dit is mooi. Ja. Rubriek 7, aangeboden door Al Raco. Voor een ieder die van A tot Z ontzorgd wil worden bij het leveren en monteren van aluminium of kunststof ramen, deuren, schuifpaaien en gevels voor zowel nieuwbouw als renovatie. Al Raco, sponsor van rubriek 7. En de jury staat er alweer. De ringmeesters die hebben het eerst alweer klaarstaan. Ik geloof dat hij binnenkomt. Elger. Al Raco, rubriek sponsor, rubriek 7. Elger 536 triple A, 8 jaar. De fokkerij van A. Bauma in Nes. Eigendom van de familie Aage-Okkema, Siegerswoude. Zoon van Nane 492. Uit de sterprevente prestatie Mary van Olof 315. En dan Dirk 298. Goedgekeurd in het najaar van 2023. Limietklasse tuigen M2 dressuur. Had al fraaie prestaties in het tuig geleverd voordat hij als 6-jarige zijn goedkeuring verdiende. Tuigtalent liet hij ook weer zien op Indo-Friesland waar we hier waren in oktober. Zette het publiek in vuur en vlam. Tijdens de verrichtingen viel de langgelijnde rastypisch imposante hengst op met veel bang en hij viel op met mooie scores. Onder het zadel waarbij een 8 voor stap en een 8,5 voor galop hele mooie wapenfeiten waren. Naast een goede, ruime stap en krachtige galopade is Elger een attente, vriendelijke hengst met een goede instelling, veel werklust. Raakt niet snel onder de indruk van zijn omgeving. Moeder is sterpreferent prestatie. Een duurzame en vruchtbare merrie die 19 jaar is en 11 furlons op de wereld zette. Daarvan werden er 7 ster. Ze heeft een modeldochter. En daarmee komt Elger uit stam 30. En is hij de derde goedgekeurde zoon van Nane 492. Gestationeerd bij de Mexican Siegerswoude, Elger 536.
Elger 536. En nou, en nu, een mensen aan. Und jetzt, kampioen hengstenkeuring 2024. Dames en heren, hier is Jeppe 537. Triple A, 6 jaar. Gefokt bij J. Lopers, Alteweer in eigendom aan Stoeterij Bommelstein, Haskehorne, zoon van Alwin 469. En een sterk dubbel A, merrie van Pier 448. Dan sterprestatie van Minse 384, M1 Dressuur. De kampioen was al verrichtingsstopper van de lichting 2023. Hij scoorde triple A voor alle 3 de onderdelen. Totaalscore varieerde van 89,5 onder het zadel tot en met 93,5 in het tuig. Kreeg voor de draf een 9 in de menproef. Achterbeengebruik, voorbeengebruik, beloond met een 9. En het deed het werk met veel gemak. Dat liet deze zoon van de naar Amerika geëmigreerde publiekslieveling van Alwin 469 in de sport zien het afgelopen jaar. Jeppe won met Amazone Marijke Boele het afgelopen jaar vele prijzen. Derde in de Frisian Talent Cup. Districtkampioen West-Veluwe. Alle selecties gewonnen van de Horses to Fly, KFPS dressuurcompetitie en derde op de Hippiade. Logisch dus dat hij dit jaar een nominatie verdiende ook voor de titel Paard van het Jaar. Eerste Verdens zijn inmiddels geboren. Vele zullen nog volgen dit jaar. Lichtvoeter in de draf, veel buiging in het achterbeen, waarbij de hengst veel front maakt, goed kan schakelen, qua karakter ondernemend, alert, eerlijk en meewerkend, scherp op zijn omgeving. Nou ja, kijkt u zelf maar. Jeppe 537, beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Wat een dag, dames en heren. De kampioen van het afgelopen jaar, Jeppe 537. Ai, ai, ai. Nou, stemming is goed, hè? Jullie doen goed mee, hè? Dames naast mij ook. Gezellig. Maken weer hele mooie verhaaltjes hier. Adriaan, wat ben jij aan het doen? Ook mooie verhaaltjes aan het maken? Ja, die hoort niks. Gaan we door met Niek 538, triple A, 5 jaar. Gefokt door de familie Tank in Vragender, ook de eigenaren. Niek is de zoon van Tide 501 uit de model Sport, dubbel A-merrie van Bartelen 472. Dan een stermerrie van Volker 353, goedgekeurd in het najaar van 2023. L2 dressuur. Een van de 2 eerste zonen van Tide die hun dekbrevet hebben ontvangen. Komt uit een fokzekere stam, stam 5. Heeft een model Sport, dubbel A-moeder.
van Bartelen 472 die zelf Z1 dressuur is. We zien het, rastypisch, veel front, opwaarts gebouwd, beleefd en intelligent. Geniet van aandacht, in het werk is hij plezierig, veel inzet, misschien nog een beetje jeugdig. Maar wist desalniettemin voor 2 onderdelen een triple A-score te halen. Tuigproef 83 punten met een 8 voor front en achterbeengebruik. Onder het zadel 82 punten met een 8 voor de stap. Niek 538 beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Prestatie van Niek 538 triple A. Prestatie van Martinez 539, 5 jaar, gefokt bij de Vini Noorderboom Scholte. Eigenaar samen met Hendrik Eppinga. Martinez ook een zoon van Tiede 501. Komt uit een stermerrie van Sipke 450 en een stermerrie van Heinze 354. Met de klasse L. Goedgekeurd in het najaar van 2023 en vorig jaar de algeheel reserve kampioen van de hengstenkeuring. Samen met Niek hoort ook Martinez bij de eerste zonen van Tiede die goedgekeurd zijn. Zijn moeders vader is Sipke. Deze zoon van Tijde heeft geen goedgekeurde zonen, maar dan nu wel een goedgekeurde kleinzoon. Toonbeeld deze hengst van een allround Fries paard. Haalde van 81 tot met 83 punten in zijn proeven. Waarbij hij voor verschillende onderdelen allemaal zevens of hoger scoorde. Beschikt over veel natuurlijke balans en een fijn lichaamsgebruik. Kan goed schakelen, heeft een actief achterbeengebruik. Veel go, veel inzet. Rastypisch sterk gebouwd met 3 correcte basisgangen. Aanleg voor alle 3 disciplines. Hengst heeft een sterke stap, toont veel balans en buiging in het achterbeen. Juist deze eigenschappen maken hem tot reservekampioen vorig jaar. Beschikbaar bij Dexterson Gaasterland Martinez 539.
de algeheel reservekampioen van de hengstenkeuring 2024. Algeheel reservekampioen van vorig jaar, Martinez 5-3-9. Entree van Murk 540 triple A. 5 jaar, gefokt door Fleur van Kempen, Rijkevoort, eigenaar Fleur van Kempen, T. de Boer. Zoon van Teun 505, de kroon dubbel A-merrie van Lodewijk 431. Dan een sterpreferente merrie van Jasper 366. Winnaar van de Kuur op Muziek afgelopen donderdag hier op de KFPS Hengstenkeuring. Murk zet het publiek in vuur en vlam afgelopen donderdag. Lichtvoetig, vrolijk en met zichtbaar gemak haalde hij het kampioenschap binnen in de rubriek Kuur op Muziek voor Stamboek Hengsten. Met 3 maal een triple A-score heeft Murk als een van de 2 eerste goedgekeurde zonen van Teun 505 zijn centraal onderzoek met glans weten af te ronden. 83,5 punt waren scores onder het zadel en in het tuig. Zijn moeder is een kroon dubbel A-merrie van Lodewijk 431 uit stam 115, die in haar IBOP een score van 80 punten haalde. Opvallend aan deze hengst is het edele hoofd. Hij is luxe, fijn gebouwd, heeft een jeugduitstraling, mensgericht, braaf op stal en ook weer sensibel. Hij doet graag zijn best, heeft veel inzet. Murk 540 in te zetten in uw fokkerij via hengstenstation van de Kadiek in Sint-Johannescha.
KFPS Hengstenkeuring 2025 bij de presentatie van Murk 540 Triple A. Komt hier nog een keer voorbij. Ai, ai, ai. Mensen, de voorbrengers, de aanjagers, zullen die ook eens een applausje geven? Wat doen ze het fantastisch! Ik zal nog geen 5 meter volhouden. Mooi dat de ringmeester de nummer 7 doorgeeft. Dan weten we weer precies wie er in de baan is. In dit geval Mano 541. Dat klopt, Rijn, hè? Mano, hè? Rijn? 5 jaar is Mano gefokt bij R.A. Faber, Sint-Nicolaasga. Eigenaar samen met familie De Vries uit Hilpen, Hinderlopen. Mano is een zoon van Vonger 478. En een sterpreferente merrie van Andries 415, dan een stermerrie van Brandes 345. Was de eerste goedgekeurde zoon van Vonger. Moeder een sterpreferente dochter van Andries. En Mano is gefokt door de afgelopen maand overleden welbekende en veelzijdige Friese paardenman Reitse Faber. Mano was de kroon op zijn fokkerswerk. Sterk gebouwde hengst met een sterke bovenlijn, brede sterke lendenen. Hard beenwerk, droog beenwerk. Liet in het CO zien dat hij een allround gebruikspaard is. Met een vriendelijk en braaf karakter, niet snel onder de indruk. Veel go, veel inzet in het werk. Onder het zadel aanlegt op zijn omgeving. 3 basisgangen zijn correct, taktmatig, met voldoende techniek. Stap is goed, de galop voldoende opwaarts. Waarbij in alle gangen wat meer gedragenheid laat zien en souplesse. Beschikbaar bij hengststation Van de Kadiek in Sint-Johannesga. Komt de dekking te staan bij de stal van Albert Lux. Mano 541. Deze rubriek aangeboden door Al Raco. Presentatie van Mano 541.
Ja, Mano komt dus ter dekking te staan bij stal Albert Lux. Al Ranco voor ieder die van A tot Z ontzorgd wil worden bij het leveren en monteren van aluminium of kunststof ramen, deuren, schuifbuien en gevels. Voor zowel nieuwbouw als renovatie. Presentatie van de hengst de Menzo 542 Triple A. 5 jaar, gefokt bij stal Jede Vledder. Eigendom van stal Jede en T. de Boer, Sint-Johannes Ga. Menzo is een zoon van Ulbrand 502. Dan een modelsportprestatiemerrie van de Challe 454 en daarachter Jasper 366. Voor Ulbrand 502 is Menzo de derde goedgekeurde zoon. Daarbij komt Menzo uit stam 50. Dus zijn moeder Juweel H. van de Companium, modelsportprestatie van Challe. Moederlijn vol sport. Juweel is Z2 dressuur, ZZ Ben en werd kampioen vakmerries voor de Chase. Talent heeft Menzo ook laten zien tijdens de showavonden gisteravond en donderdagavond. Hij wist te imponeren, komt uit een goed nest en afkomst verloochent zich niet. Haalde 3 maal Triple A. Met 88,5 punten als hoogste score onder het zadel. Draf en galop, super basisgangen. Veel natuurlijke balans, lichaamsgebruik en instelling. Kan ook goed schakelen. Op stal in Jurder hengst met een edelhoofd, fijn hard en droog beenwerk. Beleefd, vriendelijk. Fijn paard om mee te werken met instelling. Ook beschikbaar bij stal van de Kadik in Sint-Johannesga. Menzo 542 Triple A. Zagen ze optreden tijdens de showavonden. Dames en heren, hier is hij nog een keer. Menzo 542 Triple A.
Ja, het moet allemaal wel even lukken, dames en heren. En soms heb je maar een paar passen nodig om de kwaliteit te zien. We gaan naar Mans 543. Ik dacht de laatste alweer in deze rubriek. Mans 543 AA. Vijf jaar, gefokt door mevrouw Slagers, Karnebeekart, Goor, Finca Sandro, Mexico, eigenaren. Mans is een zoon van Teun 505, een sterpreferent de Merrie van Norbert 444, dan sterpreferent van Beert 411. Tweede zoon van Teun uit zijn eerste jaargang, deze Mans, die ook nog eens uit een sterk fokkende van de Gonda-lijn komt, oftewel Merrie stand 13. Zijn 14-jarige sterpreferente moeder heeft zich goed bewaard en ook zijn 19-jarige grootmoeder is opvallend fit en duurzaam. Hengst lang gelijnd, opwaarts gebouwd, sterke bovenlijn. Veel jeugduitstraling, vriendelijk, mensgericht, ook nog eens heel nieuwsgierig. Alle disciplines fijn om mee te werken. Zo vonden de stalmanager, de ruiters en de manners. Kracht van de hengst zit in zijn aangespannen gedeelte waarbij zijn tuigproef de meeste punten opleverde. In bezit dus van de Finca Sandro Mexico, Mans 543, beschikbaar bij stal de Mersken, Siegerswoude. De Alraco-rubriek. Nog een keer genieten van Mans 543 AA. Ja, dat waren ze alweer de hengsten ingedeeld in rubriek 7, aangeboden door Alraco. Hele collectie komt binnen. We gaan ze op tal zetten. Wie gaan er door naar het kampioenschap aan het eind van de dag? Van deze hengsten gaan dit jaar de eerste veulens geboren worden. Bij een aantal hebben de eerste nakomelingen al het levenslicht gezien.
Prachtige binnenkomst, dames en heren, van deze groep hengsten. Zodanig komen de lintendames weer binnen voor de huldiging. Jong KFPS, zodanig vertegenwoordigd door Marije Schreven en Nanning Demstra namens Aldraco. Met onze lintendames Vroni van Aspa van de Tol, Rita Rijenga en Wilma Rijenga. Ga een beetje husselen, mensen. Kijkt u maar mee. Het is nog niet definitief, hoor. Het is nog niet definitief.
Dit duurt nog even hoor. Spannend mensen, is er gedoe met al die lange manen. Je ziet de helft van de nummers niet. Gaan we in stap nu mee met Elger. Zo. En is nog niet definitief hè. Oh die wat is dit? 5, 3, wat was het? 7? Oh die moet even deze kant op komen jongens. Edwin. Ik was nog niet klaar mensen. Even de rest even aansluiten. Jury, kijk nog even. We gaan opstellen, op kop geplaatst, Jeppe 5, 3, 7. Bijgeschreven vertegenwoordigd bij de prijsuitreiking Jonka FPS en Nanninglem staan namens Al Raco binnen voor de huldiging. Op een tweede plaats opstellen Murk 540. En dan hebben we Elger 536, Mans 543, Manno 541, Niek 538, Menzo 542, Martinez 539. Nou, Nanninglem zie ik niet, maar we hebben een vertegenwoordiger van de firma Al Raco. En we gaan luisteren naar Sabine, die heeft de toelichting. Ja, dankjewel Bert. Een hele grote groep, een hele kwaliteitsvolle groep. En u zag dat ook Bert even moeite had om alle paarden op de juiste volgorde te krijgen. Over het koppaard waren we het snel eens. Jeppe 537. Is een hengst, hè, als we naar het fokdoel kijken, een hele hoogbenige, moderne, langgelijnde hengst met een koninklijke uitstraling. Een hengst die goed stapt en met heel veel gedragenheid draaft. Jeppe 537. En heeft u ook zo genoten afgelopen donderdag bij de Kuur op muziek voor stamboekhengsten, kippenvelbezorgde die ons met Franka Loos, Murk 540. Een hele moderne, jeugdige hengst die heel veel
techniek in de benen heeft. Een hele mooie tweede plaats voor Murk 540. Dan een hengst die opvalt, die heeft echt geen stap misgedaan. Een hele goede stapper met veel lichaamsgebruik. Een hengst met heel veel rasuitstraling die ook correct gebouwd is. Elger 536. En dan Mans 543. Mans vond het een beetje spannend nog. Mans is een hengst met heel veel ras, met een hele goede bovenlijn. Hengst met droog beenwerk. Ja, de stap kwam niet helemaal uit de verf. Hij had zijn gedachten er niet helemaal bij. En een draf met een mooie balans. Mans 543. Dan Manno 541. Manno is een hele evenredig gebouwde hengst die veel ras heeft, die voldoende stapte, in de draf misschien iets moeite had om de balans te vinden, maar er zaten hele rake passen bij. Manno 541. En het houdt niet op met mooie kwaliteitsvolle hengsten hier in deze rubriek. We komen bij Niek 538. Een hengst met een heel fraai hoofdje, een hele mooie evenredig gebouwde hengst met een hele mooie kruisligging. In stap was hij wat gehaast en draf had hij veel techniek in zijn benen. Niek 538. Menzo 542 is hier. Menzo is een hengst, ook weer gezegend met veel behang, ook voldoende jeugduitstraling. Voor het mooie zou die iets opwaarts gebouwd mogen zijn. Menzo die is karakteristiek vanwege zijn souplesse in beweging. Menzo 542. En last but not least, Martinez 539, een hele rastypische en zeer sterk gebouwde hengst. Die vandaag even iets meer mocht overtuigen in de stap. En in draf ook iets meer mocht overtuigen. Hele correcte hengst. Qua bouw en rasuitstraling. Martinez 539. En we nodigen de eerste twee hengsten, Jeppe en Murk, uit voor de kampioenskeuring. Dank aan Alranco, rubrieksponsor. We gaan de eerronde inzetten, dames en heren. En daarna gaan we naar de verkiezing paard van het jaar 2024. Waren er nog fans? Waren er nog fans van Jeppe? 5, 3, 7. Murk 540. Elger 536. Mans 543. Manno 541. Niek 538. Menzo 542. Martinez 539. Dan paard van het jaar. Dank u wel. We gaan Frank Fokkens, voorzitter, vragen deze kant op te komen. Frank, wil je meenemen de commissaris van de Koning in Friesland, Arno Brok. Want de verkiezing paard van het jaar staat op het programma. Er zit trouwens ook een waardebon aan vast van €1000 van de provincie Friesland. €500 voor de fokker, €500 voor de eigenaar van het paard van het jaar. Weer zo'n prachtig moment, weer zo'n highlight op deze dag, dames en heren. Vakjury,
samen met Mirella van Leeuwen, Ito Werkman en Sietske Oosterbaan hebben paard van het jaar uitgekozen. Sietske gaat het zo dadelijk bekendmaken. Ja, dames en heren, spannend moment. Wie wordt er paard van het jaar 2024? Mag ik de commissaris van de Koning, Arno Brok, uitnodigen om binnen te komen? En ook de voorzitter, kom erbij. Sietske gaat het ons vertellen, hè? Dames en heren, Sietske Oosterbaan. Ze is van de vakjury samen met Mirella van Leeuwen, Ito Werkman. Sietske, ga je gang. Goedemiddag, dames en heren. Welcome, ladies and gentlemen. Ja, het is de hoogste tijd om de paard van het jaar bekend te maken. Wie, oh wie, wordt de opvolger van Johannes 484? Mijn naam is Sietske Oosterbaan en ik heb dit jaar in de vakjury mogen jureren. Dat heb ik natuurlijk niet alleen gedaan. Ik heb dat samen gedaan met Ito Werkman en Mirella van Leeuwen. Ik weet niet precies waar jullie zijn, maar ik weet wel dat jullie er zijn. Goed, over naar het paard van het jaar. We hadden dit jaar 6 nominaties. En de genomineerden waren dit jaar allemaal eigenlijk een topper in hun eigen discipline. Als vakjury waren wij enorm te spreken over Kira van Bosticht. Ik zie fans. Enorme prestatie wat die Mary heeft neergezet. Maar het publiek heeft ook massaal gestemd op bijvoorbeeld Melle van der Lits. Daar hoor ik ook heel veel stemmen. En ik snap ook wel waarom. Maar dan Gies H. Die heeft ook enorm veel fans. Ja. Maar dan kan ik natuurlijk ook de kampioenen van vorig jaar niet vergeten. Jeppe 537. En Roelien V. van de Midway. De kampioenen van de Hengstenkeuring en de Merriekeuring van vorig jaar. Maar zoals jullie misschien wel opvalt, mist er nog één in het rijtje. En dat is Remy Martin TKJ. Ja, want dat is het paard van het jaar geworden van 2024. Een waanzinnige hengst, gepresenteerd door Henny van Roffel. En dressuurtopper op Grand Prix niveau, internationaal gereden, in eigendom van Ted Kop Jansen, gefokt door Bert en Henny Timmer. En Remy Martin TKJ ook wel Tigo BT genoemd. Nou Henny, laat maar zien wat je kan. Allemaal applaus voor paard van het jaar 2024. Remy Martin TKJ. De fokkers, dames en heren. Weer galoorsmooi, eigenaar ook graag erbij. Ted Kop Jansen, dames en heren, hier het paard van het jaar. Remy Martin TKJ. Eigendom van Ted Kop Jansen, gefokt door Bert en Henny Timmer, die bij zijn geboorte Tigo BT hebben genoemd. Ja, en kijk eens wat Henny Roffel met Remy Martin TKJ laat zien. Dit is paard van het jaar 2024. En we gaan opstellen.
Galopperen moet hij natuurlijk ook kunnen. En dat kan hij. Goed, Henny. Stel je maar even op bij de mensen achter Remy Martin Caillé. Wat een souplesse. Wat een prachtige verschijning. En wat een geweldige ambassadeur, dames en heren, van het KFPS. Gelukwensen voor eigenaar Ted Kop Jansen. En de fokkers zijn erbij. Bert en Henny Timmer. Niet de allerpiepe jongste meer, maar mooi dat ze dit meemaken. Met Remy Martin TKJ in de hoofdrol. En die willen we nog graag even vereeuwigen met de fokkers-eigenaren. Henny, kom er even bij. Als jullie even bij het paard van het jaar gaan staan, dan kan de fotograaf even een mooi fotomoment maken. Arno Bok, dames en heren, zal hulde brengen, commissaris van de Koning in de provincie Friesland, aan Henny Roffel en Remy Martin TKJ, paard van het jaar. Daar Ted Kop Jansen. Waardebon van €1000 van de provincie Friesland. 500 voor de fokker, 500 voor de eigenaar. Paard blijft temperamentvol. Kun je nog helemaal opstellen, Henny? Ja, hè. Met een mooi plaatje met en de eigenaar en de fokker streven bij als het kan. Mooi deken uitgereikt door Frank Fokkens, de voorzitter van het KFPS. Bloemen. Ah, dit is het moment. Wat er weer toe doet. Fokkers-eigenaren. Het stralende middelpunt. De immer temperamentvolle, altijd aanstaande, met veel go presterende Remy Martin TKJ. Ah, dit is het prachtige plaatje. Doe het heel even rustig aan. Dat we het mooi kunnen vereeuwigen. Dit is toch een prachtig beeld, dames en heren. Top. Proficiat nogmaals, eigenaar familie Ted Kop Jansen, fokkers Bert en Henny Timmer. Over en weer felicitaties. En dan gaan we de ereronde zo dadelijk nog een keer rijden, maar we hebben nog even een paar plaatjes. Ja, en dan gaan we zo dadelijk alweer door, zie ik, met rubriek nummer 6. Ik denk dat we kunnen. Henny Roffel, dames en heren, met Remy Martin TKJ. Paard van het jaar 2024. En daar gaan we even met z'n allen voor staan. Natuurlijk. Kijk. Afdruk. Souplesse, lichaamsgebruik, silhouet. Super. Even de rust. Excellent. Kijk hier mensen. Remy Martin TKJ. Henny Roffel.
Ja, wat een presentatie. En ik zei het, een Hengstpet Go. Kijkers op weg uit alle hoogst in de sport. Pas op de plaats, de Fiat, de Passage. Heeft van nature alles mee. This is beautiful. This is Horse of the Year. Rémi Martin, TKJ. Dankjewel, Henny Roffel. Ja, ja, ja. Komt-ie, komt-ie. Nog één keer. Mensen, een tikkeltje harder. Tikkeltje harder. Kom on, kom on, kom on. Look at this, ladies and gentlemen. Horse of the Year 2024. Super. Ga lekker weer zitten, mensen. We gaan naar rubriek 6. We hebben er nog een aantal. We zijn er nog niet. Jury komt er alweer aan. Rubriek aangeboden door de gemeente Leeuwarden. Gemeente Leeuwarden erg trots op het feit dat ze al zoveel jaren de hengstenkeuring en showavonden mogen verwelkomen in deze stad. Met trots ondersteunen ze dit prachtige evenement. Uiteraard hopen dat het in lengte van jaren mag voortduren. En de burgemeester Simon Buma gaat straks de prijzen uitreiken. De jury weer paraat en de eerste hengst mag wat mij betreft binnen. Hiltwin 528. Rubriek aangeboden door de gemeente Leeuwarden. Wat een dag. Dag met vele highlights, met vele hoogtepunten. Zo langzamerhand gaan we toch richting die kampioenskeuring later op de middag. Hiltwin 528, triple A, 7 jaar, gefokt bij de familie Kruis in Heeg. Eigendom van Merle Veuring Hengelo. Zoon van Ormer 493, uit de stermerrie van Fritsen 423, dan een stermerrie van Chadwick 328. Komt uit stam 15, eerste zoon van Ormer, die is goedgekeurd. En met de verhuizing van zijn vader naar Amerika ziet Hiltwin alle ogen op hem gericht. Fraaie hengst met veel front, rasuitstraling, kijk een edel hoofd. Komt uit een sterk fokkende moederlijn en heeft met Bouke K. van Fabe een halfbroer die de Friesen Talent Cup won met een 10 voor de draf. Hiltwin liet in het centraal onderzoek zien heel allround te zijn met triple A-scores in alle 3 de disciplines. Werklust, kan goed schakelen, heeft een actief achterbeengebruik. Beschikbaar bij Stoeterij Friese Wisserdrachten, Hiltwin 528.
Mooi begin van deze rubriek met Hiltwin 528. Next one. Presentatie van Hilbert 529 Triple A, 7 jaar, gefokt bij JP Veenstra in Zwiegum. Voerders van Mane en R.J. Rienstra, de eigenaren. Dit is een zoon van hengst Heike 482, en een stermerrie van Standard 447 en een stermerrie van Ilke 382. Komt uit stam 32, Z2 dressuur. En met een verwantschappercentage van 16,9 is Hilbert een laagverwante hengst en daarmee waardevol voor de fokkerij van het Friese paard. Mooi lang gelijnd, royaal ontwikkeld, veel rasuitstraling, horizontale romprichting. In het CO dat hij afrondde in 2022 bleek van de 3 basisgangen de sterkste te zijn. Hij stapt met ruimte, met tact en een goed lichaamsgebruik. En met name als rij- en menpaard heeft hij veel talent. Is ook plezierig in de omgang. Veel leervermogen, laat zich fijn bewerken. Hilbert 529 in te zetten in de fokkerij via het station van de gebroeders van Mane Ede en bij Rudy Rienstra. Rubriek aangeboden door de gemeente Leeuwarden. Presentatie van Hilbert 529. Binnenkomst van Hielke 530, Triple A sportpredicaat, 7 jaar uit de fokkerij van de familie Ludema Witmarsum. In bezit van stal Chardon en H.J. Niemeyer. Zoon van Jurre 495 uit de stermerrie van Jesse 433, dan sterpreferentenmerrie van Tjerk 328. Hengst komt uit stam 1.
Ja, en wie de showavonden van de Hengstenkeuring heeft bezocht, heeft hem al gezien. Hielke 530 met Jacob van der Heijden. Wat liet ze een prachtige kuur zien. Buitengewoon veel souplesse, fijn lichaamsgebruik, draf en galop en een heel fijn karakter. Hengst was verrichtingstopper in het Centraal Onderzoek 2022. Was bovendien toen de eerste zoon van Jurre die een nummer heeft gekregen. De Hengst komt uit stam 1, de oudste stam van het stamboek. Een stam die heel succesvol was. Zijn nichtje Janke LW werd algeheel kampioen van de centrale keuring in 2022. Hengst met luxe rasuitstraling, edelhoofd, veel expressie en naast talent als men en rijpaard verdiende ook een hoge score in de tuigproef. Waardoor ook Hielke allrounder bleek te zijn. Beschikbaar bij Stal Chardon in Jarwet, Hielke 530. Prestatie van Hielke 530. Binnenkomst van de Kees 531, triple A. 6 jaar, gefokt bij AGG Schrouwen in Strijen. Eigenaar W.E. Lokhorst en de familie Volmer. Kees is van de Tjebbe 500. De Kroon Sport triple A-merrie van Maurits 441. Dan een stermerrie van Andries 415. Komt uit stam 22. Was de eerste zoon van Tjebbe die zijn goedkeuring heeft gekregen. Hengst met veel rasuitstraling, opwaartse romprichting, droog hard beenwerk. Komt uit een sportieve moederlijn. Dat was in de scores voor het Centraal Onderzoek goed te zien. Kees won afgelopen jaar de naar zijn vader vernoemde trofee, de Tjebbe 500 bokaal. Op het Kokoepiek tuigpaardvliesras in Lunteren werd hij in de tuig dekhengsten kampioen. Veel loplust, werkwillig. 3 goede basisgangen, zeer goede galop die opwaarts is met veel sprong, met veel afdruk. Draf, lichtvoetig, met veel souplesse.
In alle 3 de disciplines behaalde Kees een triple A-score. Van zijn Veurdens uit de eerste jaargang scoorde 50% een eerste premie. Kees 531 beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Kees 531, ik zei het, gefokt bij de familie Schouwen in Strijen. En als u goed in de catalogus kijkt, dan staat daar eigenaar Stoeterij Bommelstein in Askerhorne. En zo is het. Gemeente Leeuwarden prijspresentatie van Kees 531. Gepresenteerd wordt Jorke 532, triple A, 6 jaar, geboren bij S.A. de Vries in Witmarsum. Eigenaar gebroeders van Manen, Kees en Anja van Asbikker. Jorke is een zoon van Menne 496, een ster dubbel A-merrie van Tjalle 454, dan een stermerrie van Velle 422. Komt uit stam 110 M1 dressuur. Is de eerste goedgekeurde zoon van Menne 496. Ronde zijn centraal onderzoek af met een triple A-predicaat. Mede dankzij een sterke menproef, opvallend veel balans en impuls. Ook werd zijn aanhankelijke karakter geroemd. In het werk doet Jorke altijd zijn best, wat erin resulteert dat hij gedurende het centraal onderzoek veel progressie wist te boeken. Van zijn 3 taktvaste baansgangen was vooral de opwaartse galopade met ruimte en afdruk opvallend. Heeft zich inmiddels dan ook in de dressuursport laten zien. En ook op keuringen doen ze Veurdens van zich spreken. Beschikbaar bij gebroeders van Manen, Ede, de hengst Jorke 532. Over karakter gesproken, dames en heren. Kijk hem daar mooi staan. Kijk nog even naar u.
Presentatie van de Jorke 532. Binnenkomst van de Jimte 533, dubbel A, 6 jaar, uit de fokkerij van R. Arends in Bijlen. In bezit van Finca Sandro Mexico. Zoon van Ulbran 502 en een stermerrie van Epke 474. Dan een stermerrie van Nikle 309, komt uit stam 120. Zij in eigendom van de Mexicaanse souterrain Finca Sandro, maar blijft toch wel fijn, nog tenminste in Nederland staan. Ik kan me herinneren dat Jimte als Veurle al een opvallende verschijning was. Hij werd in 2019 kampioen op de centrale keuring bij de Hengstveulens. In het centraal onderzoek viel de zoon van Ulbran op met hele constante verrichting. Vooral zijn de ruime krachtige stap met veel lichaamsgebruik is een welkome aanvulling in de fokkerij van de Friese paarden. Opwaarts gebouwd, jeugdig, bovendien een heel plezierig karakter, geniet van aandacht. En die krijgt hij vanzelfsprekend ook vandaag volop. Beschikbaar bij stal de Mersken Siegerswoude, Jimte 533. Ja mensen, Jimte 533. Ja, was even een mooi stukje Jimte met Jimte. Ze horen bij elkaar. Laatste in deze rubriek zal zijn de hengst Kanne 534. Triple A sportpredicaat. Komen eraan.
Kanne 534 Triple A Sport, 6 jaar. Fokker-eigenaar familie Aange-Okkema, Siggeswoude. Betreft hier een zoon van Ulbrand 502 en een ster sportprestatie Merrie van Torben 466. Dan een kroon sportpreferente prestatie Merrie komt uit stam 50. Rastypisch, net als stalgenoot Jimte. Zoon dus van Ulbrand 502. Daarmee zijn de eerste 2 goedgekeurde zonen van Ulbrand, die zelf naar Amerika is geëmigreerd, hebben zich gepresenteerd hier. Hengst komt uit een uitmuntende moederlijn. Heel sterk fokt en ook in de sport opvallende prestaties wist neer te zetten. Met zijn triple-A-score in het Centraal Onderzoek maakt hij zijn moeder prestatie de 5e op rij in deze tak van stam 50. Halfzus Ela Sterre is inmiddels model Sport Triple A. Werd afgelopen jaar nog fokdag kampioen bij de fokvereniging Groningen-Drenthe. Kanne komt dus uit een goed nest. Met zijn fraaie prestatie in het Centraal Onderzoek is het geen toeval dat zijn eerste veulens het afgelopen jaar positief zijn opgevallen. Kanne 534 via de fokkerij in te zetten bij stal de Mersken Siggeswoude. Laatste in deze rubriek, dames en heren, presentatie van Kanne 534. Ja, groep komt terug, mensen. Prachtige collectie hengsten van ons KFPS. De dag van het jaar. Waar de staldeuren eens per jaar opengaan. En het beste van het beste wordt gepresenteerd. Bloedmooi. Wat een kwaliteit.
Een prachtige groep hengsten, dames en heren. Kijk ook eens speciaal naar het hele mooie behang van die paarden. Waar het Friese paard wereldberoemd op is. Mooie statuur. Wat staan die hengsten er weer op en top voor. Zij het gemeente Leeuwarden trots op het feit dat ze al zoveel jaar de hengstenkeuring en showavonden mogen verwelkomen in Leeuwarden. Ze ondersteunen met trots dit prachtige evenement en hopen uiteraard dat we in lengte van jaren prachtige zwarte parels mogen aanschouwen hier in het WTC Expo in Leeuwarden. Stamboekhengsten vandaag beoordeeld door inspecteur Sabine Zwaga, inspecteur Jan Hellings en inspecteur Popke van der Meulen. Zware taak voor de jury. Nou, we zijn nog even aan het discussiëren, zijn nog even aan het overleggen, zijn er nog niet uit aangaande deze rubriek. Nou mensen, gaan eens even bij jullie kijken of het allemaal nog goed gaat. De jury die is nog wel aan het overleggen. Het is een zware discussie dit keer. Als we maar even gaan. Kritische blik van onze jury. Gaat nog moeilijk krijgen met die nummers die achter de banen verscholen zitten. Bij sommige hengsten.
Ja, mensen, nog een hele klus om dat allemaal een beetje in orde te krijgen. En de jury is er nog niet uit, hoor. We gaan uitlopen. De jury kijkt nog een keer of het zo blijft, totdat er nog geschoven moet worden. Spannend, spannend, man. Zullen zien. Mensen, we gaan opstellen op de eerste plaats. Kees 5-3-1. Dan Jimte 5-3-3. Hilke 5-3-0. Kanne 5-3-4. Jorke 5-3-2. Hiltwin 5-2-8. En Hilbert 5-2-9. Frank Fokkens, dames en heren, voorzitter van het KNVS. Samen met de burgemeester Simon Buma. Sophie Leemans namens Jong KFPS die de prijzen uitreiken. De toelichting van Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Bert. Ja, we krijgen het best al moeilijk. We hebben best veel moeten discussiëren over deze groep. Lastig te plaatsen. Op kop geplaatst Kees 5-3-1. Een hengst die lang gelijnd is, die veel rasuitstraling heeft. Die een fractie sterker zou mogen in het middenstuk, maar wel hoogbenig is. Stap zou hij wat meer mogen overtuigen. In draf toont hij een heel mooi voorbeengebruik. Kopplaats voor Kees 5-3-1. En dan een hele mooie tweede plaats voor catalogus nummer 533, Jimte. Jimte die is in beweging in deze groep het meest overtuigend. Hij stapt met veel lichaamsgebruik. Ook draaft hij makkelijk. Hij heeft de tweede plek gekregen ten opzichte van de nummer 1. Zou hij iets correcter in het beenwerk mogen zijn. Maar een hele terechte tweede plaats voor Jimte 5-3-3. En heeft u Hielke gezien in de show? Hij is al 2 avonden met Jacob van der Heijden en René Vroger. Treedt hij op in de show. En dat is weer een ultiem voorbeeld van het unieke karakter van het Friese paard. Hij combineert dit met een heel sterk achterbeengebruik. Hielke 5-3-0. Kanne werd heel goed gepresenteerd. Liet zich vandaag goed zien. Een jeugdige, rassige hengst. Mooie verhouding is, goede schouderpartij heeft. In voldoende stapte en in draf ook een heel mooi voorbeengebruik. Kanne 5-3-4. Dan Jorke. Jorke is een zeer correct gebouwde hengst. We denken qua bouw een van de beste hengsten van deze rubriek. Sterke bovenlijn, sterk in de verbindingen. Goede romprichting. Hij stapte met voldoende tact en ruimte. In draf mocht hij even iets meer overtuigen. Jorke 5-3-2. En tot slot Hiltwin 5-2-8. Complimenten dat we zien dat trainingsstallen elkaars paarden voorbrengen. Het is misschien een beetje een uitdaging, maar heel sterk gedaan door team Okkema. En mooi dat het zo kan. Hiltwin, een hengst met heel veel rasuitstraling. En die zichzelf misschien een beetje in de weg zat, maar eigenlijk wel een nette presentatie liet zien. Hiltwin 5-2-8. En tot slot Hilbert 5-2-9. Een hengst met veel behang, met een heel sprekend hoofd, een lange hals. Een hengst met hele royale hoeven, die misschien in beweging iets meer mocht overtuigen vandaag. Hilbert 5-2-9. En we nodigen de eerste 2 hengsten nodigen we uit voor het kampioenschap. Dankjewel Sabine Zwaga. We gaan hier onderlopen met op kop geplaatst. En waar zijn de fans? Hier is die. Kees 5, 3, 1. Kom op. Jimte 5, 3, 3. Hielke 5-3-0. Kanne 5-3-4. Jorke 5-3-2. Hiltwin 5-2-8.
en Hilbert 529. Mooi op de morning, gemeente Leeuwarden, sponsor van deze rubriek. Dames en heren, gaat het allemaal nog naar de zin? Gaan we nog even door. Mooi. Burgemeester, blijf nog even. Zeker. De commissaris ook. We hebben nog een rubriek te gaan. Kijk nou eens op dat mooie scherm, dames en heren. Onthoud die datum, save the date. Dan zitten we iets later in januari. 15, 16, 17 januari. Ik zou die tickets maar als te reserveren zo snel mogelijk als het kan. Voor je het weet is het weer uitverkocht. De eerste komt alweer binnen. Rubriek aangeboden door Tweespan Ruimtesport en Friso Zadels. Friso 518 Sport Triple A8 jaar. Gefokt bij mevrouw Annema Hoekstra Hoornse Zwaaghoek, eigenaresse. Zoon van Hessel 480, de stermerie van Jesse 433. En dan Anton 343 komt uit stam 121, Z1 dressuur limietklasse tuigen. Friso heeft een druk weekend met Gosse Pieter Hellinga haalde het reservekampioenschap bij de Kuur op muziek voor Stamboekgangster afgelopen donderdag. Stoer optreden, wat helemaal bij Friso 518 past. En ook in het showprogramma Royal Frisian Live was hij te bewonderen. Hij kent de ring dus en wie weet geeft dat een voordeel. Echte allrounder, haalde in de dressuur reeds vele prijzen. Werd indoor kampioen bij de KNS in het set 1 afgelopen jaar. Wist in het tuigseizoen te schitteren in het tuig met Sibre Minkema en won de provincie Friesland prijs. Met name in draf laat de hengst een mooi beeld zien, krachtig met veel bewegingstechniek. Stap is ruim, galopkrachtig bergop gesprongen. Beschikbaar bij de HVM-stal Hoornse Zwaag, Friso 518. En dan is die nog eenmaal Friso 518.
Friso zadels zal meer dan 30 jaar begrip. Onze zadels worden handgemaakt in Engeland, zijn van de hoogste kwaliteit, kenmerken zich door veel schoudervrijheid, ruimte bij het kustenkanaal, qua pasvorm geschikt voor alle soorten paarden. Friso zadels heeft een passervice aan huis en de zadels zijn verkrijgbaar bij 2-span, exclusief ruitersport. Alger 522 komt binnen Triple A Sport Elite 9 jaar. Fokkers H. Boersma W. van der Bij. De eigendom van de KCR Farms en stal Chardon in Jorwert. Alger is een zoon van Heike 482 en een stermerrie van Wielster 463. En dan een stermerrie van Jasper 366. Komt uit stam 8. Lichte toerdressuur. Was de eerste goedgekeurde zoon van Heike. En als moedersvader Wielster. Niet alledaagse afstamming, die resulteert in een benedengemiddeld verwantschappercentage van 17,53%. Afgelopen jaar is Alger Sport Elite geworden. Hij wordt uitgebracht in de sport door Jacob van der Heijden. Als 3-jarige legde deze hengst al een ABFP-test af van 88 punten. Het CO viel op met een takmatige ruime stap en draf, bovendien een rustig meewerkend karakter. Als rijpaard, als menpaard. Veel talent. De hengst komt dus uit stap 8. En in de moederlijn sterk fokkende merries. Veulens waren lang gelijnd, hun draf ruim voldoende krachtig met ruim voldoende souplesse en een goed gebruik van het voorbeen. Beschikbaar bij stal Chardon in Jarwert. Sport Elite hengst Alger 522 Triple A. Presentatie in deze rubriek aangeboden door 2-span de ruitersport. Hier is Alger 522. Welkom, dames en heren van Faust 523 Sport Triple A 8 jaar.
BQ BV, Bouw Havendijk in Doornspek, Fokker, R.J. Voswijk en Aalburg eigenaar. Dus een zoon van Maurits 437 en de model AAA merrie van Hartse 425 en dan een sterpreferente merrie van Leffert 306. We hebben het over stam 115. En de eigenaar, dames en heren, is inmiddels gewijzigd naar Marcel Heuker. Zet 1 dressuur, 17 winstpunten, groot drama, sterk gebouwd. Faust 523 was de berichtingstopper van het Centraal Onderzoek. Destijds 86 punten voor de rijproef, 92 voor de menproef, 95 voor de tuigproef. Haalde dus een AAA-predicaat zeer eenvoudig, zeer gemakkelijk. Over zijn kracht en souplesse in al zijn bewegingen waren ruiters en renners heel enthousiast. Over deze zoon van Maurits 437 schopt het al tot de finale van de Frisian Talent Cup. Het kampioen bij het KNPP kampioenschap in 23. Veel talent voor de sport. Weet hij te combineren met een heel fijn evenwichtig karakter, constante prestatie. Komt dus uit stam 115. Kan terugvallen op een fraaie, sterk fokkende moederlijn. Handels- en exportstal Heuker en de Nieuwe Heuvel Lunteren is die beschikbaar voor de fokkerij. Faust 523. In bezit nu van Marcel Heuker. Rubriek sponsor, Tweespan Ruitersport en Friso Zadels. Ja, dames en heren, komt hij dan een keer voorbij. Faust 523 Sport AAA. Daar komt hij binnen, dames en heren. Herre 524 Triple A. Kampioen jong hengsten op de hengstekeuring 2022. Algemeen kampioen hengstekeuring 2022. En in 2023 reserve kampioen jong hengsten. Fokkers-eigenaar familie De Vries in Hinderlopen. Herre is een zoon van Nane 492. Uit de merrie van Reinder 452. Dan een modelsportmerrie van Onne 376. Stam 15. Z1 in de sport. Uit de bekende van Hielpe Fokstal komt deze herre. Hele fraaie rastypisch hengst met jeugd, met front.
Het Centraal Onderzoek deed hij het fantastisch. Zoon dus van Nane uit de merrie van de Reinder 452. Hij heeft als grootmoeder een modelsportmerrie die de halfzus is van IJsse 489. Komt dus uit die sportieve stam 15, voelt zich ook thuis aangespannen. Als men een tuigpaard laat hij veel expressie zien in beweging, lichtvoetig. Eigenschappen waarmee hij de verrassing was op de hengstenkeuring in 2022, waar Herre dus het algeheel kampioenschap wist op te eisen. En dat bleek geen toeval. Het jaar erop werd Herre reserve kampioen bij de jonge hengsten. Verden scoorde goed. Centrale hengstveulekampioen van 2023 was een zoon van Herre. En deze Wietse was te bewonderen op de jubileumshow met een hele koppel enters. Stal van de Kadiek Sint-Johannesga is die beschikbaar. Herre 524. Fokkers-eigenaren waren ook al eens fokkers van het jaar. Familie de Vries uit Hilpen, Hinderlopen. Ja, met z'n de kampioen van 2022 nog één keer Herre 524 Triple A. Ja, kijk nog even naar de mooie beelden in herhaling op het scherm, mensen. Het was ook een beetje ingedut, moet ik zeggen. Mooi dat jullie weer wakker zijn. Kijk, er staan er behang, mensen. Hilbrand 525 maakt zijn opwachting. Triple A. 7 jaar inmiddels gefokt bij W. Bunt in Holte in bezit van de broeders van Mane Ede, zoon van Hette 481. De kroon dubbele A-merrie van Albin 469. Dan stermerrie van Hartse 425, komt uit stam 117. Z1 dressuur. Was in het Centraal Onderzoek in 21 een van de 6 hengsten die promotie maakte naar KFPS Stamboeghengst. Deed dat goed, allround gebruikspaard, goede takmatige stap, eigenschap waar we binnen de fokkerij van Friese paarden blij mee zijn. Aangespannen, veel talent. Hilbrand komt uit stam 117. En als moedersvader, publiek lieveling, altijd Alwin 469. Verdens hadden opvallend edele hoofden, verticaal gestelde halzen. Ook de romprichting positief. En een ruime krachtige stap, de draf opwaarts met veel souplesse. Hilbrand 525. Beschikbaar bij de gebroeders van Manen in Ede.
Kijk weer eens naar dat prachtige behang van Hilbrand 525. Hilbrand 525. Ja, de laatste nu. Gosse 526, triple A, 7 jaar. Gefokt bij A. Leijendekker Witmarsum, de heer Kleinstra Groningen eigenaar, zoon van Nade 492. De sterpreferent de prestatiemerrie van Beert 411, dan sterpreferent van Leffert 306. Vindt zijn oorsprong in stam 25, Z1 dressuur, Elmenne, Nieuwelingen competitietuigen. We zien hem weer in de baan. De winnaar van de Silver Bowl, vandaag al in de baan gehad. Hij werd dus kampioen dekhengsten voor de Chase, maar dat niet alleen. Vorig jaar in ditzelfde huis werd hij kampioen in de Horses to Fly, tuigcompetitie. Mocht de hoofdprijs, prachtig beeld in ontvangst nemen. Haalde het reservekampioenschap bij de Nieuwelingen voor de Chase. Afgelopen jaar bracht het ook nog eens tot Z-dressuur. Uiterst attente, vrolijke hengst, enorm werklustig. Die alle dagen 100% inzet toont. Veulens zorgde al voor fraaie resultaten rond het reservekampioenschap op de centrale keuring 2023. En in 2024 werd er nog betere gossen tekenen voor het vaderschap van de kampioen en de reservekampioen bij de Merrie Veulens. U ziet een moderne langgeleide hengst met veel front. Komt naar de bekende Vestaanlijn, die bekende stam 25. En zijn sterpreferente prestatiemoeder van 19 jaar heeft inmiddels 14 veulens op de wereld gezet. Waaronder een sportelite hengst. Beschikbaar bij paardensportcentrum Maren te Maren, de hengst Gosse 526.
Laatste hengst in deze rubriek, aangeboden door tweespan Ruitersport en Friso Zadels. Hier is hij nog een keer. Gosse 526 Triple A. Tweespan Ruitersport, Friso Zadels, rubrieksponsor. Friso Zadels al meer dan 30 jaar begrip. Handgemaakt in Engeland, van de hoogste kwaliteit. Veel schoudervrijheid, ruimte bij het tussenkanaal. Qua pasvorm zeer geschikt voor alle soorten paarden. Klanten van Friso Zadels kan men vinden in alle regionen van de recreatie tot en met Grand Prix. Friso Zadels heeft een passervice aan huis en de zadels zijn verkrijgbaar bij Tweespan Exclusive Ruitersport.
Mooie collectie hengsten, dames en heren. Laatste rubriek van vandaag. Straks richting de kampioenskeuring. We hebben nog een mooi item tussendoor. We gaan opstellen, op kop geplaatst. Herren, 5-2-4. En dan opstellen Hilbrand 5-2-5. Gossen 5-2-6. Friesel 5-1-8. Vast 5-2-3. En Alger 5-2-2. En namens tweespan de Ruitersport en de Frieso-zadel zal Sibre Minkema de prijs uitreiken. Jong KFPS, vertegenwoordigd door Lisa van Gils. Sabine. Dankjewel Bert. Allereerst even een groot compliment aan de dames die hier de piste zo mooi schoonhouden. We zien ze niet, maar voordat we het weten is de piste weer schoon. Een hele mooie rubriek met een heel sterk kopnummer in Herren 5-2-4. Herren is een hengst met veel jeugduitstraling. Een hengst die een hele sierlijke beleiding heeft, veel rasuitstraling heeft, beschikt over keihard beenwerk. Herren stapt goed en draaft met veel souplesse. En wat ook heel mooi is, dat hij heel mooi op eigen benen draaft. Herren 5-2-4. Op de tweede plek Hilbrand 5-2-5. Een hele imposante hengst die heel royaal is in de rasuitstraling. Een langgeleide hengst met een mooie voorhand die ruim en resoluut stapt. In draf veel ruimte laat zien in zijn draf. Hilbrand 5-2-5. En dan de kerstverse winnaar van de Silver Bowl. Gossen 5-2-6. Een rassige hengst met een sterke bovenlijn die voldoende stapte in draf een heel mooi gebruik van het voorbeen liet zien. Gossen 5-2-6. En dan een mooie plek voor Friso 518. Een hele correcte hengst, correct gebouwd, correct beenwerk die heel goed stapt. En draaft, waarbij hij iets meer oprichting mag laten zien. Friso 518. En dan Faust. Faust met heel veel statuur. Faust heeft zich deze keer heel goed gepresenteerd. Dat is wel eens anders geweest, dan wilde hij niet zo meewerken. Maar vandaag stapte hij goed in draf, ook heel veel balans en een goed voorbeengebruik. Faust 5-2-3. En Alger, die had een beetje spanning vandaag. Die wordt ook hoog in de dressuur gereden. We zagen wel reflexen in het achterbeen, dat wilde hij er mooi aantrekken. Maar dan was het wel eens moeilijk om in balans te komen. Een hengst met veel rasuitstraling en een goede stap die we net hebben gezien. Alger 5-2-2. En we nodigen Herren en Hilbrand uit voor de kampioenskeuring. Dankjewel, Sabine Slaga. Jan, we gaan de heren op de noppen. Op kop geplaatst. Herren 5-2-4. Hilbrand 5-2-5. Gossen 5-2-6. Friesel 5-1-8. Faust 5-2-3. Alger 5-2-2.
Ja mensen, de namen voor de kampioenskeuring zijn bekend. We eerst nog even de battle. U al hebt kunnen zien bij de Oriel Friesland Live Show. Rinus en Carla, de fokkers van het jaar, ontzettend gefeliciteerd. Dankjewel. Hoe groot is deze verrassing? Dit is een complete verrassing. Dat had ik nooit kunnen bedenken dat ik dat nog een keer zou worden. Echt niet. Omdat wij zijn niet de grootste fokkers, maar wel dit jaar leuke resultaten gehad. En dan ga je wel eens denken, maar denk ik, dat gebeurt ons niet. En toch. Ja. En toch. Ja. Ik zie dat het jullie raakt. Ja, dat is ook echt zo. Ja. Ja. Hoe belangrijk is het dan dat het op deze manier zo uitgesproken wordt? Wat doet dat dan met jullie? Nou, je bent bijna 30 jaar met fokkerij bezig en je hebt dan een doel. En ja, als fokker zijn, je wil je iedere keer een stapje hoger. En ja, met de merries is dat iedere keer gelukt, maar met de hengsten eigenlijk nog nooit. En dan nu deze hengst goedgekeurd gekregen. En dan loopt hij in de ring en dan loopt hij op kop. Dat is gewoon geweldig. Ja, super. Ja, dat is echt mooi. Geweldig. Ja. Echt. Dan hebben we het over pellen natuurlijk. Ja, dan hebben we het over pellen. Ja. Maar dit komt als een grote verrassing. Jullie waren helemaal nergens te vinden. Jullie zaten hier niet in de buurt of... Nee, wij moesten ons cadeau even kwijt. Dus wij zaten in de stand bij Van Manen. Ja, even de schalen opbergen die we hadden gekregen net. Ja. En een bosje bloemen neerzetten en even bijkletsen. Maar jullie hadden geen enkel vermoeden van wat er eventueel zou plaatsvinden vandaag? Nee, niks. We zagen in één keer beelden van onze stal. Wie heeft die gemaakt dan? Want het is Geen recent. idee. Want de paarden die daar op de film stonden, die staan nu ook op stal. Ja, maar de familie wist er wel van. De familie wist het al 2 weken, ja. En die zijn er ook, maar dat is ook iets wat jullie eigenlijk nooit gebeurt, of wel? Nee. Ja, mijn dochter gaat wel altijd mee, maar Paul en Fleur niet en jouw zoons ook niet. Mijn zoons ook nooit. Nee. En die stonden ook zo in één keer voor me. Ja. Dat is een complete verrassing. Ja, geweldig. Echt geweldig. En we kunnen eigenlijk wel stellen dat pellen tot nu toe een beetje de kroon op jullie werk is als fokkers? Ja, we hebben ook wel een paar modelmerries gefokt. Ja. En dat is al een kroon op je fokkerij. Ja. En ik heb altijd gezegd, het mooiste zou zijn een goedgekeurde hengst. En als ik een goedgekeurde hengst heb gefokt, dan kap ik ermee met fokkerij. Maar ik trek mijn woorden terug. U gaat nog wel even door. Ja, denk ik wel. Denk ik wel. Gesteld worden, denk ik. Ja. Het is gewoon liefhebberij van ons allebei. Ja, echt. Heel mooi. Dus eigenlijk kan de dag niet meer stuk. Jullie gaan met een heel goed gevoel naar huis? Ja, we gaan nog lang niet naar huis. Dat is waar, er begint nog precies, maar het kan eigenlijk al niet meer stuk. Nee, helemaal niet. Dat Pelle hier vandaag voor het eerst zich mocht laten zien, dat is natuurlijk al een hoogtepunt, hè? Ja, dus dat was al geweldig. Dus, maar ja, nu, ik besef het tenminste nog helemaal niet, hoor. Nou, het begint een beetje in te dalen. Sta hier wel, een beetje trillerig. Nee, heel mooi. En dan al die aandacht, dat ben je niet gewend. Nee. Ja, dat is geweldig. Ja, mooi. Ja. Nou, we gaan kijken wat Pelle nog meer laat zien vandaag. Ja, kom nog een keer terug. Ja, we gaan het zien. Ik ben benieuwd. Ja. Ontzettend bedankt. En geniet ervan. Dankjewel. Dankjewel. Mensen, leuk. We gaan naar de battle. Waar is de fans van Amerika alweer? Waar is de fans van Friesland? Dat is duidelijk. We beginnen met de enkelspannen voor Amerika. Iris Sietsma met een conduct van de Butenwagen voor de Amerikaanse concourswagen. Gisteren wonnen ze de Horses to Fly KVS-competitie USA. Iris Sietsma, conduct. Ontzettend gefeliciteerd met deze prijs. Ja, heel erg blij mee. Echt, het was een verrassing. We hadden het gehoopt en ik had er eigenlijk ook een beetje op gerekend, eerlijk gezegd. Want hij heeft fantastisch gepresteerd, al 2 jaar achterij. Dus ja, maar goed, het moet bevestigd worden. En ik begrijp dat er heel ver op hem gestemd is. Dus hij had veel fans, denk ik. Heel blij. Ja. Wat is het voor paard, Remy Martin? Oh, het is een bijzonder dier, maar zoals zoveel aparte paarden zijn ze bijzonder in het karakter. Het is een paard die gigantisch voor je wil werken. Als je hem echt als je vriendje behandelt, wil hij alles voor je doen. En dat gebeurt ook bij ons. Dus hij krijgt een topverzorging en hij heeft een top Amazone. Daar heeft hij ook een hele goede klik mee met Henny Roffel. Ja, fantastisch.
Ja, hoe kan dat die klik zo goed is? Ja, een band opbouwen met je paard. En het gevoel hebben van, ik heb wat onder me, weet je wel. Ik heb iets bijzonders. En als dat er is, en zeker bij ruiters, als ze dat voelen, nou, dan gaan ze er alle twee voor. Weet je. Ze groeien naar elkaar toe nog meer. En ja, dat gaat klikken. En dan krijg je een eenheid en dat ga je dan verder ontwikkelen. En, nou, dat hebben we de afgelopen 2 jaar met heel veel plezier gedaan. En ook met veel succes. Internationaal een paar keer gestart met hem en dat ging heel erg goed. Tussen de beste paarden van de wereld feitelijk. En hij staat nu op de FEI rankinglijst op de 13e plaats. Dus het is geen mooi getal, maar het is wel een hoog cijfer. Ja, en hoe is dat om dat met een Fries te bereiken? Dat is bijzonder. Op zich is dat bijzonder. Voor mij ook, want wij hebben een handelstal en bij ons is het paarden selecteren, hele goeie. Maar we hebben altijd klanten, dus we bestaan ervan, het is mijn werk en ze gaan dan ook weg. 2 jaar terug hebben we gezegd, we houden deze en nog een paar paarden. We hebben 4 paarden staan, die houden we aan. En we willen zelf een keer naar de Grand Prix. Dus we willen ook internationaal een keer meedoen. En dan laten zien dat wij dat zelf ook kunnen. En in huis hebben we het laatste stuk. En dat hebben we nu, hoop ik, goed gedaan. En we gaan hem nog verder uitbouwen. Dus we willen echt Grand Prix starten met hem. Met goede punten. Dus, want je kan starten, maar het moet goed zijn. En dat is onze doelstelling nou met hem. Ja. Heel veel mooie dromen en mooie doelen. Ja, ontzettend bedankt en succes daarmee. Dankjewel. We gaan het best doen verder. Are you ready for this? En met de doelspannen Friesland nu aanzet, daar zijn Augustinus en Janneke Rooslaan. Geen meer aan, geen einde voor de Friesjes. En wat zijn jullie stil? José, kan heel. Maar, in deze duel gaan we nu luisteren. Gaan we luisteren naar de rest. Super! Augustinus, Janneke, bedankt voor de USA, de damesklasse, Amerikaanse dameswagen, Liekelux met de kerstvergen, Model Mary, Cecilia von Gruiven-Stolz. Are you ready for this, USA? Ah, wat een prachtige aanspanning. Liekelux, Cecilia von Gruiven-Stolz. Concurrentie uit Friesland in deze rubriek. De damesklasse. Wout Gerding zo dadelijk met Falco VDK. Kampioenen damesklasse voor de Friese Chase. Wout Gerding, Falco VDK. In het Chester. Een Nijderdij. Ah, wat een sfeer, wat een publiek, wat een battle. Who's gonna win? Who's gonna win? USA or Friesland? En nu zo dadelijk onder het zadel. Saddle presentation. USA first. Voor Amerika, Sale Visser, Verre van Hovenier Wester. Friesland is een beetje stil. Are you ready? Come on, come on, the left guard. Mr. Sale Visser, this time.
United States of America. Presenting verre van Bovenier Wester. Friesland nu. Ja, samen die krijgt de fans op zijn hand. Friesland, Lisa Winkema. Wat een entree, wat een ontvangst in deze battle. Come on, come on. En dan één keer, come on. Who's gonna win? Friesland, let's go in the world! Top. Gaan ze allemaal binnenhalen. Een mooie kampioenslinten, denk ik, die zullen wel omgehangen worden. Wie denkt dat Amerika heeft gewonnen, moet het nu laten horen. Wie denkt dat Friesland heeft gewonnen? Nou, dan hoor je een applaus. Dames en heren, het Friese paard, het schept verbinding, het is genieten, het is zo mooi. En als ze dan voor Amerika aankomen, of voor Friesland aankomen, voor mij zijn het allemaal kampioenen. Geef nog één keer, een applaus. Ai. Hier is Seksla, Koender van de Winkemaren, Leslie Avicola, Vijtse GL, Albert Wim Andela, Hiltje Holtrop, Jasper Emmerich, Augustine en Janne Hoekstra, GBD Amon, GBD Heine, Lieke Lux met Cecilia van Gravenstad, Sprout Gerding, Valko WDK, Zadewisser met Verre van Ovenier Wester en Lisa Winkema met Melle van der Niets. Mensen, dit was mooi, dit was de battle, voorafgaand aan de kampioenskeuring. Ik zou zeggen, muziek en applaus. No losers today, only winners, only champions. USA and Islam. Top, wat een grootste team van het Friese paard. Wat is het mooi, wat leiden ze de show en wat leiden ze de beweging. Dank u wel. Ja. Kampioenskeuring. We hebben nog 5 minuutjes. Gaan we even wat warming-up doen. Even naar Gerrit en naar Henk, dat hoort er zo bij. Hè. Heren, gaat het goed? Hebben jullie er een beetje zin in, Gerrit? Ja, toppie, zegt Gerrit. Mooi, live in de uitzending de hele dag. Sinds dat Omroep Friesland erbij is, dames en heren. De promotie voor het Friese paard is geweldig. Duizenden mensen hier op de tribune. 100.000 mensen in het buitenland die meekijken. En Henk en Gerrit die doen daar commentaar bij in het Fries. Geef ze een applausje. Omroep Friesland! En dus in de
met haar op knieën. Geen haar de ogen open, liet ze mij daar staan zien. Van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts. Ik moest zo nodig lijnen, dus kan naar een club gegaan. De pontjes die zag je van mij, toen ik de zorgen Even naar achter, naar links, naar rechts. En snel. Super. van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts. Ja, hoor. Mensen, wat een dag weer. Super dat u met zoveel hier bent om dit allemaal live mee te maken. Kaarten waren al ver van tevoren uitverkocht. Ik moet nog even een compliment maken aan het bestuur van het KNPS. Mijn vrouw, echtgenoot, is nog nooit mee geweest naar deze Friese hengstenkeuring. En donderdag heb ik met mevrouw en mijn dochter en mijn kleinzoon Jace kunnen genieten van een heerlijk diner. Prachtige showavond. Het was top. We hadden een geweldige plaats midden op de loge. Daarvoor bedankt. Super gedaan. Ja. En je weet, ik ga met pensioen hè, binnenkort, hè? Wat? Moet ik nog een paar jaar doorgaan? Nou ja. Ik zal er zo denken. Kom op. De jury is er al. Young man, YMCA. Young man, there's no need to feel down. I say, young man, pick yourself off the ground. I say, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy. Young man, there's a place you can go. I say, young man, when you're short on your dough, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to sing the YMCA. And I'm just gonna YMCA. Sugar. They'll never repay. Put them into a joy. You can hang out all the boys. It's fun to sing the YMCA. And the good singer, come on. De kampioenskeuring championship. We beginnen met de oude hengsten. Are you ready, ladies and gentlemen? The championship now. Mooie muziek, spannende klanken en het beste van het beste. Zo dadelijk in de baan. Harm van der Meulen, onze rots in de branding. Een van onze 4 ringmeesters staat hier al paraat. En ik zie de eerste hengst al staan, de oortjes naar voren.
Nog even de kam door de manen. Graag in volgorde binnen. Alle hengsten komen binnen. In dit kampioenschap 7 hengsten geplaatst. Spannende gezichten. Kampioenskeuring, daar komen ze. Nou, even een beetje aansluiten, dames en heren. Kijk nou eens wat een kapitale groep aan hengsten hier in de baan. Wat zien ze er geweldig uit. Wat een uitstraling. Staan er super voor. Zo dadelijk, dames en heren, noem ik de naam. En u hebt ze allemaal kunnen volgen vandaag. U hebt de kwaliteit zelf ook kunnen zien. Dan wil ik altijd graag weten hoeveel fans er zijn voor een bepaalde hengst. Niet dat de jury daar nou iets mee doet hoor. Maar het is wel even leuk. Zij het, de schatkamer van het KFPS eens per jaar gaat die open. En nu eens kijken waar de fans zitten van deze hengsten. Kijken wat de reactie is. Stel aan u voor. Vonger 478. Johannes 484. Marcus 491. Jurre 495. Tieme 503. Mathies 504. Auwert 514. Dank u wel. Ga stappen.
Gaat u gang. Hengsten gaan de baan verlaten. Gaan ze 1 voor 1 presteren. Hoeven niet meer opgesteld worden. Komen een klein stukje stappen binnen en dan in draf. Volle ronde. Ja, hier hebben we naartoe gewerkt. Hier hebben we naartoe geleefd. Maanden van tevoren. WDC Expo uitverkocht. Nieuwe datum kent u voor 2026, dan keer zeggen 15, 16 en 17 januari. Stappen een paar pasjes. En dan een volle ronde in draf. We beginnen met Fokker 478. Team op kop aansluit, doet er een mooie muziek achter. En u mag het enthousiasme laten blijken, dames en heren. Voor Fokker 478. Een paar pasjes in de stap, hoeven we niet meer op te stellen. En ga je gang. Het dak mag eraf. Optreden voor 478. Ja. Komen er nu binnen. Championship, ladies and gentlemen, dames en heren, madame et monsieur, meine Damen und Herren, jetzt Johannes 483. Stukje stappen, dan een volle ronde in draf. Ben benieuwd. Ben benieuwd. En die is in Siegerswoude. Komt er nog uit? Ja! Dat was een tussenstap in Siegerswoude, mensen, u zag het.
Marcus 491 nu. Championship. Marcus 491. Even in de stap. Dan moet het gebeuren. Alhoewel die draf maar een bepaald gedeelte is van de beoordeling. Hoe zijn ze gebouwd? Hoe is de stap? Al die dingen spelen een rol. Marcus 491. Hengsten doen nog een schep op bij dit kampioenschap. Ja, ja, hier is Jure 495. De heroes, de helden van het KFPS in deze kampioenskeuring. Hier is Tiemen 503. Prachtige muziek. Volgens staat alweer te dansen daar. Presentatie in de kampioenschap. Hier is Mathies 504.
Ja, wat een kampioenskeuring, dames en heren, met nog 1 hengst te gaan. Yes, als laatste Auwert 514. Zeven hengsten in de strijd. De crème de la crème van het KFPS. Deze prachtige zaterdag, de 11e januari, hier in het VTC Expo. En u kunt zeggen, ik was erbij. Auwert, 5, 1, 4. Ik hoor het snel. Ja, lastige beslissing voor de jury, dames en heren. Hengsten komen weer terug, alle 7. Eens kijken hoe de procedure nu zal zijn. Ja, prachtig om te zien, dames en heren. Wat een kwaliteit. En de hengsten die hier op de kampioenskeuring te zien waren, hebben de eregalerij van het KFPS al weten te bereiken. Maar we hebben maar 1 kampioen en 1 reservekampioen nodig. Stop maar eens even. Dat is aan mij altijd weer die ondankbare taak om aan u mee te delen welke hengsten binnen blijven, welke hengsten eruit gaan. En dat is spannend. Dat is razendspannend, maar wel leuk om te doen. Wie hebben we daar staan? Kon een standbeeld van gemaakt worden. Zo mooi staat hij erbij. Vonger 478. Dat ene oortje nog even. Ja, precies. Hij luistert. Hij luistert.
Gaat u ook luisteren als ik de uitslag zeg, dames en heren. Een prachtig optreden. Een optreden met heel veel fans. Stoer als hij is. Statuur. Glans. Maar we gaan afscheid nemen van Fokker 478. Met applaus. Die Agen die heeft het niet meer, hè, als Johannes daar staat. Hè. Hij vindt het mooi en geniet ervan, zegt hij, maar dat hart dat gaat zo tekeer. Dat weet ik zeker. Johannes 484 kennen we allemaal. Kampioen, referent, paard van het jaar. Wat was hij nog meer? Ik weet het allemaal niet. Maar gaat het doek vallen nu voor Johannes 484 in deze kampioenskeuring? Wat denkt u? Hey, kennis op de tribune, hij blijft dan ook binnen! Marcus 491, nog altijd een prachtige, jeugdige uitstraling. Ook supermooi voorgebracht hier. Indrukwekkend optreden van Marcus 491. Maar dit is het moment dat het doek gaat vallen voor Marcus 491 met enthousiasme van u allemaal. Eén van de absolute grootheden binnen het KFPS. Hij won niet eenmaal, hij won niet tweemaal, niet driemaal, niet viermaal, hij won 5maal het kampioenschap. Maar er zijn grenzen. Jurre 495. Geweldig voorgebracht nog weer. Wat een uitstraling. En hij kijkt met een schuin oog. Kijk hem aan. Wat gaat hij nou zeggen? Dames en heren. We nemen afscheid van Jurre 495. Team 503. Lux. Mooi behang. Het is echt super zien. Kijk even op mijn spiekbriefje. Spannend is dat, hè? Johanna, spannend, hè? Zullen we maar zeggen wat we gaan doen met Tieme? Zullen we maar zeggen? Het duurt anders zo lang, hè? Dan lopen we weer uit. Er zijn maar 3 mensen die weten wat er met Tieme gaat gebeuren. En ik. Jullie lekker niet. Supermooi hengst, dames en heren, maar hier is het einde van de presentatie van Tieme 503. Lang gelet. Maanden tot bijna aan de grond. Nog een jaartje doorgroeien en dan bereiken ze de bodem. Prachtig behang. En wat een beweging. Wat had deze hengst een fans. Maar ja. Wat denkt u, dames en heren? Mathies 504, blijft hij nog binnen? Oh, ik denk dat hij binnen blijft. Hij blijft binnen! Oud 514. Ook veel uitstraling. Glad velletje. Kijk eens. Super ervoor staan. Oortjes naar voren. Zeer attent. Mooi optreden. Oud 514. De laatste in deze groep. Daar gaan we ook afscheid van nemen. Dan hebben we hier, dames en heren, de kampioen en de reservekampioen oude hengsten. We gaan opstellen op de AC-lijn, zoals we dat alle jaren doen. En dan gaat Sabine zo dadelijk vertellen hoe de uitslag is. Daarna Fokkers eigenaren in de baan
voor de huldiging. Waar waren de fans van Johannes 484? Waar waren de fans van Mathies 504? Nou, Sabine, ga er maar aan staan, zou ik zeggen. Ja, wat gaat zo'n dag snel voorbij? En tot nu toe hebben wij intens genoten, maar ik wil op dit moment even stilstaan bij al die mensen die dag en nacht hebben gewerkt om dit evenement mogelijk te maken. Een groot applaus voor deze mensen. En ik ga geen namen noemen, want anders vergeet ik mensen. Maar er is werkelijk dag en nacht met heel veel mankracht gewerkt om dit fantastische evenement hier weer neer te zetten. En wat is het dan genieten in zo'n kampioenskeuring oudere hengsten. Allemaal iconen, iedereen heeft zijn eigen favoriet. En ja, wij mogen dan bepalen welke twee hengsten wij overhouden. En dat zijn Johannes en Mathies. Ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. Of zal ik eerst de kampioen bekendmaken? Maakt niet uit. Het is een rubriek met paarden die veel duurzaamheid tonen. Paarden die heel veel rasuitstraling hebben. Die goed stappen en in draf net even wat extra's laten zien. Ik houd u niet langer in spanning. Hij is vandaag al preferent geworden. Hij wordt vandaag kampioen. En een hele mooie reservekampioen in Mathies 504. Die zich weer even gerevancheerd. En die een hele mooie comeback maakt. Gefeliciteerd. Kampioen Johannes 484. Reservekampioen Mathies 504. Voorzitter komt er al aan. Fokkers-eigenaren, kom erbij. Johannes 484, preferent, triple A. Gefokt bij de heer Bakker in Detschum. De heer Boot en de vriendin Akkema, de eigenaren. Johannes 484, de zoon van Janne 454. Kampioen hengstenkeuring, oude hengsten, 2025. Frank Fokkens, dames en heren, onze voorzitter. En Bernard Slagers, voorzitter van Jong KFPS, ere hier. Naar al die mensen achter deze hengsten. Wat mooi. Dit zijn niet zomaar momenten, dames en heren. Hier werk je naartoe. Je komt bij de presentatie van de hengst ook vakmanschap aan te pas. Felicitaties van de voorzitter en de voorzitter Jong KFPS en natuurlijk de hengsten, de keuringcommissie, de juryleden. Kampioen opnieuw, oude hengsten, Johannes 484. Op de dag dat hij gehuldigd is als preferente hengst. 14 jaar. Een prachtige reservekampioen Mathies 504. Gefokt door Stan Derksen. Was bij het KFPS jonge fokker van het jaar. Bezit van de gebroeders van Manen in Ede. Hier komt alles weer op zijn plaats.
Ja, even tijd aan de fotografen, dames en heren. Prachtig. Even de plaatjes. Bij de hengsten keren nog een keer terug straks in het algemeen kampioenschap. Hadden door Frank Fokkens en Merle Slagers. Feliciteren elkaar nog even. Dan stel ik voor dat we, wanneer de laatste plaatjes gemaakt zijn, nog 1 ereronde eraan vastknopen met de kampioen en de reservekampioen. Are we ready? Fokkers eigenaren, kom even een beetje naar het midden hier, zou ik zeggen. En dan gaat firma Koopmans een prachtige muziek achter zetten. Wat een strijd. Wat een kampioen, wat een reservekampioen. Daar komen ze nog 1 keer. Johannes 484, Mathies 504. En de mensen gaan staan. Mooi! Ja, ze komen nog een keer terug. Kampioenschap jonge hengsten. Kampioenschap jonge hengsten. We gaan verder. Nou mensen, spanning is weer te snijden. Nee, de jonghengsten hun opwachting gaan opmaken. Daar komen ze binnen.
En we zijn compleet. We zien het 11 hengsten in de baan. 11 hengsten in deze kampioenskeuring. We gaan ze dadelijk weer even vaststellen hoe populair een bepaalde hengst is. Fans mag zich zo dadelijk weer laten horen. Laatste hengst misschien nog even daarbij. Kijken of dat lukt. Grote rij. We beginnen met Wieboud 511. Drie fans. Boet 516. Martsen 521. Herre 524. Zet hem maar neer, Jasper. Hilbrand 525. Maar uitkijken ook hier. Kees 531. Jipte 533. Jeppe 537. Murk 540. Pelle 545. En Rutger 546. We gaan een stap, we gaan de baan verlaten. 1 voor 1 komen ze nog een keer binnen.
Wie de jeugd heeft de toekomst. Jonge hengsten. Uiteraard wel variërend in leeftijd. Sommige hengsten stromen op een andere manier via de sport ook binnen. Hebben dan nog niet de nakomelingen getoond. Komen pas later in aanmerking als KFPS-hengst. Komen dan in deze rubriek terug. Goed, we are ready. Are you ready? Och, hoor je niks. Zeg het nou mensen! Komt-ie! Hier is Rebound 5-1-1. Prachtige prestatie van Rebound 5-1-1. Volgende hengst. Spannend muziekje erachter. Dan nu binnenkomst van Boetse 5-1-6. Gedragen door u, dames en heren, het toppubliek hier in het WDC. Wat een support, wat een ondersteuning, wat een fraaie hengsten. Rijn, komen ze aan? Ja, daar komt er weer een. Dames en heren, hier is Hegge 5-2-4.
Kampioenskeuring Jong Hengsten Hilbrand 5-2-5. Daar, dames en heren, is Kees 5-3-1. Zo. Nou, dat is een lange dag, dames en heren. U blijft enthousiast, zo mooi om te horen. Wat een evenement, de KFPS Hengstenkeuring. De hele wereld kijkt mee, dankzij Omroep Friesland. Ga naar Marsen, 5, 2, 1.
Kampioenscheuring binnen is Jipte 5-3-3. Wat een kampioenschap, dames en heren. Wat mooi en we zijn er nog niet. Kampioenschap jongengsten met Jeppe 5-3-7. Dit kampioenschap. Merk 5-4-0. De jonkies maken een opwachting. Hier is Pelle 5-4-5.
laatste nu. Presentatie van de hengst Rutger 546. Ja, en dan komen alle hengsten nog een keer terug in de groep en dan gaan we de spanning verder opvoeren. Elf hengsten in dit kampioenschap gaan zo dadelijk weer een selectiemoment meemaken. Wat een schouwspel, deze kampioenskeuring jonghengsten. Ook dit jaar weer bezoekers vanuit de hele wereld afgereisd naar Leeuwarden om dit allemaal live mee te maken. Meer dan 100.000 kijkers bij Omroep Friesland gaan dit allemaal mee beleven. En we gaan weer een selectiemoment invoegen in deze keuring. Oei. Oei, oei. We doen dat altijd hier in dat vervelende hoekje. Gaat het weer gebeuren? Ja, Jimte die zet hem even netjes neer. Over jong talent gesproken, onze Jimte heeft dat weer super gedaan, dat voorbrengen, samen met zijn vader. Wat een team. Prachtig behang, dames en heren. Robuust hengst. En hij kijkt even om zich heen. Ik heb het natuurlijk over Wieboud 511. We gaan afscheid nemen van Wieboud 511 met applaus. Boet 516. Altijd veel fans op de tribune bij Boet. Temperamentvol. Kan haast niet wachten. Gaat Boet nog een ronde verder? Of gaan we ook afscheid nemen van Boet? We gaan afscheid nemen van Boet 516 met uw waardering. Martsen 521. Wat ouder dan de rest die in de sport binnengekomen.
Imposant onder het zadel. Imposant was hij ook vandaag in de kampioenskeuring. Maar we kunnen niet alles binnenhouden. We nemen afscheid van Martsen 5-2-1. Herren 5-2-4. Die kijkt ook al behoorlijk naar de uitgang. Moderne Friese hengst. Prachtig beenwerk. Veel uitstraling. Mooi zoals hij erbij staat. Maar ja, we kunnen niet alles binnenhouden. Maar Herren 5-2-4 blijft binnen. Jasper had het niet zo eenvoudig met Hilbrand. Dat zie je nu ook. Oei, oei, oei. Energie volop aanwezig. Staat te popelen. Spannend, hè? En ik wil Jasper daar niet zo lang meer blijven laten staan, dames en heren. Dus ik ga bekendmaken wat we met Hilbrand gaan doen. Die houden gewoon binnen. Komen we weer bij de jongen richting Hengsten. Supermooi, Kees. Kijk eens wat een oogok. Kijk eens even die kant op, die kant op. Ook een Hengst inmiddels met een mooie schare aan fans. Maar Kees 5-3-1. Hiervoor gaat de doeken nu vallen. Met applaus. De jeugd heeft de toekomst. Jipte 5-3-3. Prachtig gepresenteerd door het team. Wat hebben ze daar een werk ingestoken? De voorbrengers, de aanjagers, training, maanden van tevoren. Patent staat hij ervoor, maar we gaan afscheid nemen van Jipte 5-3-3. Wie is dit? Grappie. Is die niet kampioen vorig jaar? Ja. Kampioen in 2024 wil niet zeggen dat je kampioen wordt in 2025. Kijk, dames en heren, naar Jeppe 537. Toonbeeld van het Friese paard. Supermooi. Gebouwd. Wat kan hij dansen, wat kan hij bewegen. Wat gaan we doen met Jeppe 537? Die houden we nog even binnen. Murk 540. Ze worden steeds jonger in deze rij, mensen. Murk heeft nog een hele tijd te gaan hoppen. Kan nog zorgen voor heel veel successen in de sport, in de fokkerij. Op dit moment gaan we afscheid nemen van Murk 540. Een van de jonkies. Hadden die fokkers al niet gehuldigd, geloof het wel, hè? Ja, fokkers van het jaar. Zult dat maar halen, die titel, mensen. Dan zie je Hengst ook nog terug in de kampioenskeuring. Pelle 545. Dan denk je, nou, op zo'n dag fokker van het jaar worden, dan is het ook wel een keer mooi. Ze zaten ergens achter in het Stroodorp, hadden het helemaal niet in de gaten. Moesten ze van ver halen. Dan komt de Hengst nog in de kampioenskeuring. En dan gaat de jury daarover beslissen. Pelle 545. Blijf binnen. Rutger 546. In zijn laatste optreden zo even prachtige drafpassen zien. Maar die draf, en u hebt dat bij de podcast van Omroep Friesland kunnen zien, is slechts een klein onderdeel van het totaalbeeld wat we willen hebben. De stap telt mee, de bouw telt mee, de draf telt natuurlijk ook mee. En dan komen er nog veel meer dingen om de hoek kijken. Op dit moment, dames en heren, nemen we afscheid van de Rutger 546. En dan hebben we er nog 4. En die gaan we opstellen.
Hang op de AC-lijn, dacht ik. De denkbeeldige AC-lijn. 4 hengsten overlegd binnen de jury. 1 van die 4 wordt reservekampioen. 1 van de 4 wordt kampioen. Oei, oei, oei. Wat een dag. Mooi muziekje. Spannend muziekje. Hengsten worden opgesteld door ringmeester Harm van der Meulen. Zo dadelijk huldiging van de kampioen, reservekampioen met mensen daarachter. Eigenaren fokkers. En dan op weg naar het algemeen kampioenschap. Sabine heeft het woord. Ja, ik weet niet hoe het met u zit, maar bij ons stijgt de spanning. We hadden een hele mooie groep hengsten bij het kampioenschap. Jonge dekhengsten die nog niet op afstammelingen zijn goedgekeurd. We hebben als opdracht om te kijken welke hengst op dit moment het meest voldoet aan het fokdoel. Zowel qua rasuitstraling, bouw, beenwerk, stap en draf. En daarnaast natuurlijk ook het karakter. En we gaan voor de reserve. We hebben 4 hengsten overgehouden. Dit is de kopgroep van deze categorie hengsten. Ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. Dat is een hengst die veel jeugd uitstraalt. Die heel fijn op eigen benen draaft en stapt. Herre 524, reservekampioen. Ja, en dan zijn er nog 3 over. Misschien kunt u helpen. Heeft u een favoriet? Niks ten nadele van de andere 2 hengsten die hier ook nog overblijven. Een hele eervolle vermelding in dit kampioenschap. Maar kampioen jongere hengsten wordt een hengst die qua beleiding heel goed in het fokdoel staat. Een hengst die goed op het achterbeen kan komen. Jeppe 537. Ja, we gaan afscheid nemen van de 2 andere hengsten. Ook vergebracht, dames en heren. Geef ze wel een applaus mee. 2 hengsten blijven in de baan. Kerstvers kampioen bij de jonghengsten. Ook dit jaar weer Jeppe 537. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Reservekampioen jonghengsten, Herre 524. Jeppe gefokt bij Vinnie Lopers in Alteweer. Stadrij Bommelstein, eigenaren, kom erbij. En Herre gefokt bij de Vinnie de Vries in de loop, ook de eigenaren. Waar zijn de mensen achter de hengsten? Komen eraan, zie ik. Mooi. Merle Slagers namens het Jong KFPS, Frank Fokkers, voorzitter van het KFPS, gaan de hulde brengen. Kampioenskeuring, jonge hengsten, wat was het een strijd? Wat hadden we 11 geweldige hengsten. En de kampioen Jeppe 537, de prachtige sjerp hier omgangen door Frank Fokkers. Bloemenhulde. Uiteraard gelukwensen van de juryleden. Jeppe van Alwin 469, Maupier 448, gefokt bij Lopers Alteweer in bezit van Stadrij Bommelstein. De kampioen jonghengsten. Herre, fokproduct van Vinnie de Vries in de lopen, zoon van Nade 492, Reinder 452.
Neem even de tijd ervoor, dames en heren. Dit zijn de plaatjes waar we naartoe hebben gewerkt, ook bij deze kampioenskeuring Jong Hengsten. Prachtige plaatjes, blije gezichten hier in de piste. Onvergetelijke momenten. Dit vergeet je nooit weer als Fokker-eigenaar. Fokkers-eigenaren gaan weer plaatsen maken. Dan ben ik benieuwd wat u gaat doen als publiek, dames en heren. Deze beide hengsten hadden geweldig veel fans op de lounge, op de tribune. Er komen ze nog een keer. De kampioen Jeppe 537. De reservekampioen Hengelen 524. It's up to you. Ah, super. Allerhengsten. Alle applaus. Jeppe! Hengelen! Ja mensen, Fokkers-eigenaren Proficiat gaan nu naar het algemeen kampioenschap. De beide kampioenen, de beide reservekampioenen gaan de strijd nog één keer aan. Ze hebben zich moeten laten zien in hun rubriek eerder vandaag. Ze hebben de ererondes gelopen. Ze hebben zich laten zien in de kampioenskeuring. We gaan de paarden niet meer aandoen om nog een keer rond te draven. Ze komen gewoon in stap binnen. Dan gaan we opstellen. Dan gaan we de algemeen reserve en de algemeen kampioen eruit halen. Laatste onderdeel van de KNVB 6e keuring 2025 hier in het WTC Expo Leeuwarden. Wie wordt er kampioen? Wat denken jullie? Even meeklappen dan maar. Kom! Ja, speciaal voor jou. Kom, met z'n allen. Johannes, 484. Baptiste 504. Hengelen 524. En Jeppe 537. Ja, en dan wordt het denk ik maar stil. Juryleden hebben de paarden gezien. Zeggen, we gaan ze niet meer aandoen om ze nog een keer te laten draven, dames en heren. We hebben een mooie dag gehad en we gaan het afsluiten met dit algemeen kampioenschap. Het jaar is net begonnen. Bestuur, super zijn best gedaan. Dit alles weer met een geweldig team op poten te zetten. En ik wil alle liefhebbers van het Friese paard oproepen om ook de komende tijd net zo enthousiast te zijn als vandaag. Het Friese paard verbindt, ik heb het al eerder gezegd. En laten we wat vriendelijker zijn tegen elkaar. Dat zou mooi zijn. Dat wens ik u allen toe. Sammy, ze heeft de stem bijna niet meer over, mensen. En nog één keer, mede namens haar collega's, Popke van der Meulen, Jan Henninga, de uitslag. Who's gonna be the champion? Who's gonna be the runner-up?
wat was dit weer een geweldige dag. Wat was hier ook een geweldig publiek. Wat hebben de voorbrengers ontzettend veel goed werk verricht. En iedereen, ook de ringmeesters, zorgen ervoor dat alles weer op rolletjes verloopt. We zijn aanbeland bij het algemeen kampioenschap van de Hengstekeuring 2025. En wij weten al wie de kampioen wordt. Maar ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. We hebben hier 4 prachtige hengsten staan die zich heel goed hebben gepresenteerd. Johannes 484, Mathies 504, Herre 524 en Jeppe 537. De reservekampioen wordt een hengst die heel goed in het model staat. Een hengst die veel duurzaamheid toont. Een hengst die voldoende stapt en goed draaft met veel techniek. Wij maken reservekampioen van de Hengstekeuring 2025, Johannes 484. En dan gaan we over naar de kampioen. Een hengst met veel statuur. Een hengst die als hij vertrekt mooie schoft omhoog brengt. Die heel weinig tempo nodig heeft. Kampioen van de Hengstekeuring 2025. Jeppe 537. Ladies and gentlemen, champion Jeppe 537. Runner Johannes 484. Volgens eigenaren, kom maar bij. Ja, dames en heren, onze voorzitter Frank Fokkens hangt de sjerp op, de oranje sjerp voor Jeppe 537. 6 jaar gezond van Alwin 469. Maar die sterke dubbele aanleiding van 4448. Gefokt bij de mini-lopers Alteweer, Stoeterij Bomstein, Haskarne, eigenaren. Opgeleid bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Kijk eens wat een mooie groep mensen hier bij de kampioen Jeppe 537. En dan die geweldige reservekampioen Johannes 484, de kampioen van de oude hengsten. Hij doet het toch maar weer. 14 jaar, preferent, Johannes 484, reservekampioen. Onze commissaris van de Koning, de heer Brok, uiteraard ook betrokken bij deze prijsstrijking, samen met de voorzitter van het KFPS, Frank Fokkens, en Mechelen Slagers, voorzitter Jong KFPS. Deken op. Ja, het team wordt groter en groter. Jan komt er natuurlijk ook nog even bij. Wat een kampioen, dames en heren, na het kampioenschap van 2024. Wederom het kampioenschap in 2025. Jeppe 537. Terwijl hier de momenten zijn die ertoe doen. Handen geschud worden. Wil ik alvast dankwoord uitspreken namens het KFPS aan alle trainingsstallen, de voorbrengers, de juryleden, inspecteurs, de vertalers, de lintendames, de stalmeesters, verslaggevers, het team van V2 Facility, de gastvrijheid van de medewerkers van het WTC en alle vrijwilligers vooral niet te vergeten. Ook alle kijkers bedankt, alle leden van het KFPS. En natuurlijk het team van Omroep Friesland voor deze alweer 14e editie dat we samenwerken met Omroep Friesland.
Volgend jaar, dames en heren, 15, 16 en 17 januari hebben we opnieuw de KFPS Hengstenkeuring in de hoofdstad van Friesland, Leeuwarden. Ik verzoek u allen te gaan staan. We gaan afsluiten met het ten gehore brengen van het volkslied. Ladies and gentlemen, would you please be so kind? Ja, nog even een laatste lint aanhangen bij Johannes 484. Would you please all rise for the national anthem of the Netherlands? We gaan staan voor het volkslied, het Wilhelmus. De zevende kampioen Johannes 484. Ja, met de Hengstenshows mag ik ook weer bij zijn. Dan zien we weer terug wellicht. Al die mooie hengsten nog een keer te zien. De komende maanden weer volop Hengstenshows her en der. Mensen gaan de baan verlaten. Ik heb al een dankwoord gericht namens het KFPS, al de betrokkenen. Kijkers, blijven nog even kijken, dames en heren. Dan zo dadelijk de laatste eerronde. Ja, kampioen, hengstenkeuring, KFPS. In het nieuwe jaar 2025. Jeppe 5, 3, 7. De zevende kampioen Johannes 484. Dames en heren, dit is de champion.
Hij vertelt dat hij zich het gewerkt, niet zweet. Geld verdiend is waard. Maar nooit geld geleefd. Zijn vrouw was bij weg. Voor een ander ingeruild. Af en toe gelachen. Maar veel te veel gehuild. En hij zei...